beginnen gewoon. En we lullen nog vol. Hij zal er wel aankomen. Daar ook al, hij was er nog wel. Volkom in het altijd prachtige Burgum. Het haast altijd vol de zinnen skient. Nou, zinnen skien waar is het net echt. Maar het is vol een heerlijke tropische temperatuur. 22 graden, mooi jeppenzwaar. Konings Jeppen staat op de planning. Een wedstrijd die er haast vol uitspringt op de kalender. Met een soort jeppers nooit uitzuggen. We zuggen 4 kransen, geen draaien, 4 kransen. Er is er eentje bij kan, een prinsessenkrans. Daar kan Anniette Leyenaar, mede-analyst, wilst Bart Helmholt, ik onderscoot. Goeie Bart. Anniette Leyenaar, die prinsessentroon is er nog bij kan. Want jonge famkes kennen nou dus ik een prijs pakken. En dat is altijd een ding, hè, bij hem. Ja, wij moesten er altijd veel hebben en vrouwen die echt volle orde winnen. En ja, dan hing je wel eens, nou ja, sowieso de leeftijdsverschil, maar ik de verschil in kracht, in lengte en ja, daar wie de discussie altijd willen worden. En ja, is het dan eerlijk, als die lietse famkes, iets maar alles weg, maar als die dan in de oudere vrouwen strijden moeten. Ja, dan gaat het om je, nou, 13, 14, nou ja, 20 plus. Ja, zeker, ja. En ja, het damesleven is steeds nou ja, groter worden, volle meer famkes die ik springen, dus ja. En het idee is om het liepen onder de jongeren populair te maken. Bart, is dat nedig dan ik? Hoe gaat het altijd met liepen onder de jongeren? Nou, ik denk dat we de laatste jaren wel weer een slag maken gaan. We gaan natuurlijk, vergeleken met de Hollanders, hadden we even een slag mist. En hier 4, 6 lien, steeds maar. Toen hadden zij een heel goed jeugdbeleid en ran wij echt wel een beetje achter. Maar ik moet zeggen, de FLB had het supergoed oppakt met hun huidige jeugdcommissie en de trainers die nu al hier opgeleid worden. En langzaam just dat we dat God weer aan het binnen. En helemaal just het, nou, straks van een moment op een jeugdwedstrijd hier in Burgum, ja, dat er weer volle meer aanwas is en dat er echt wel wat talent tussen zit. Dus ik had het wel moeten voelen. Nou, want in Holland is er dus een goed jeugdbeleid. Waar bezien dat uit? Nou ja, wat ze daar heel slim doen, wie gewoon op nieuwe plakken 2 jeugdkansen deel zetten. Zorgen dat ze daar een groep enthousiaste jeugdleden krijgt en dan langzaam zijn uitbouwen daarvan. Kokkengen is daar een voorbeeld van, Vlist is daar een voorbeeld van. Dat mijn accommodaties binnen op die manier bezig groot worden. En op die manier gaan ze toch voor zwaren dat hun sport in de breedte behoorlijk groeit is. Ja, doe just het op een twakkamp, just het voetbal. Waarom? Want in de breedte ben zij ondertussen zo sterk dat ze beter resultaten hebben. Ja, nee, want ook komt natuurlijk is er al een skofbuurt, weer hier intussen. Hoe wie dat bedrijf bij de jongeren? Wie er animo, wie er een soort concurrentie onderling? Ja, nou ja, dat was steeds groter. En toen ik begon, toen hadden we nog net de wedstrijden zoals een jeugd-FK. En dat is al hier ontwikkeld in de tijd dat ik begon te hebben. En zei de sport steeds meer groeit eigenlijk. En waar het leuker en aantrekkelijker. En begon iedereen van alles te organiseren. Dus ja, dat weer een hartstikke positieve trend toen. Ja, het is een sport dat je in beide on het head gaat, want dat ik in België, ik heb analisten nodig, dan kom je hem opdraven. Zelfs als zit al jaren net meer in de sport. Wat is er nou zo mooi aan het vieren hebben vandaag? Nou, het is vooral echt gezellig. Het voelt als een warme familie eigenlijk. En wat ik zo mooi vind is dat het juist een soort, het gaat terug naar het voetbalseizoen, naar het turnen. Het brengt de mensen bij elkaar. Hey, het is een sport. Ja, het is echt gezelligheid en het bindt de mensen. En dat vind ik heel wichtig, ja. En hoe is dat voor jou, Bart? Nou, precies wat Anniette zei, het viel soms als familie. Nou, dan ben je natuurlijk een heel grote familie. Dat zien we hier op de wedstrijdlijst ook. Dat het best wel grote familie van elkaar hier aan de start zit. Maar ja, we zijn eigenlijk in een grote familie. En nou, nogmaals verwijs ik naar de wedstrijd van der Moon, de jeugdwedstrijd.
had ik nou sure dat een echt bij de jeugd de bult helemaal vol zit qua orders en pakers en beppers en zo. Ja, de sfeer is gewoon fantastisch. En ja, voor mij bloot het gevoel in de stok, bloot uniek. Dat is een gevoel dat wordt nooit weer En voort. dat is er net uit te slaan, hè? Nee, maar eromheen, ja, dat bloot ik fantastisch. Nou hebben we het Koningsleppen, hier van de hechtepunt, met name ik voor Jim als burger natuurlijk. Dat is hier ik trainer, dat traint nog maar jongens. Is die wat ik mooi in? Ja. Hoe ging het? Nee, ik weet het net wat ik in de holle hier. Met een blessure ga ik eigenlijk helemaal naar trainwerk oriëren en eigenlijk altijd wel een beetje nog maar de jeugd mij traint. Manjes jou ook vaak de training, tonsjes sprong ik dan vaak zelf nog wat. Maar ik had wat in de rij gaan, dus ik ga eigenlijk nog maar 2-3 trainingjes en dan mist eigenlijk die basis en dat zie ik goed weer waarom dan. Dus die een Santje meter, hè? Ja, Santje 48 is dan mijn tweede sprong en eigenlijk normaal zo sterk erop bouwen, maar die routine zit er net in. En, dan merk ik dat ik wat spitser word en wat harder word. De explosiviteit gaat er wat uit. Dus, maar het is fantastisch om er in de stak te zetten en om gewoon met de jeugd mee te springen. Ben je er echt serieus mee bezig of denk je van ik doe gewoon voor de lol nog mooi? Ik geniet alleen nog maar. En dat is wel een heel groot verschil als mij toen ik echt op mijn top wie ik echt alleen nog maar bezig met presteren. En ik sta er nu alleen nog maar om te genieten van de sprongen die ik maak zie. En tuurlijk haast altijd bloot het vinkje van hey, ik wil graag de eerste wijzen. Nou weet ik de eerste, maar dat is net helemaal eerlijk in het redde klas. Dat winnen we wel, hè? Dat doet erin zetten. Ik zit hier maar een heel soort koningstitels om me heen aan het Rick woon. Wat voor wedstrijd is dat Koningsleppen nou? Hoe bijzonder is die op de kalender? Ja, het is een beetje de start van echt de grote wedstrijden. Hè. Ik bedoel, het seizoen begint in mei wat en dan komt het wat in vorm. En dan is dit eigenlijk een van de eerste, dat stinkt van blikje. Die wil ik eigenlijk wel achter mijn namen hebben. En dan barst het wat los. En dat is de opmars. Ik nooit NFM, nooit NK, nooit het FK. Dus echt wel spannend, zeker. Het is een farmjetting eigenlijk. Ja, en gewoon echt een unieke wedstrijd qua opzet. Hè? Dus ja. Ja, want elke keer die je hebt, de finale begint gewoon weer op 0 dus. Kwalificeren voor de finale? Ja, het is kwalificeren voor de finale en dan gaan we 3 sprongen. We gaan met regelmaat gaan dat de finale sprong minder weer dan eigenlijk de sprong in de voorronde. Ja, want gewoon wij tellen die altijd mooi. Bij elke wedstrijd tellen elke sprong die je door mooi. Je kwalificeren voor de finale, maar dat de voorronde wel Big Leagues een 20 meter, 20 meter is, dan gaat er gewoon mooi naar de finale. Bloot die steen. En Hier is dat net zo. Nee, hier is dat net. Ja, we hebben rondkomen wat Anniette krijgt, zei de opmaat van de grote wedstrijden. We hebben eigenlijk sinds het oprichten van het Koningsleppen is wel heel vaak de koning is ook de Fries kampioen. Dus vaak is dit wel een hele goede graadmeter. Dus ik ben heel nieuwsgierig mee. Dat wordt zijn, hè, die zilveren pols. Maar ik weet toen hier op de training en toen waren al zo'n of skaat junior. Nou ja, die tradities die kan je verbreken. Dus het zal vast net zo wezen dat die zilveren pols. Ja, de grootste kans hebben we Joert net. Ja, Germ Terpstra is Joert net bij. Daar moet ik inderdaad hoe beginnen. Ja, die miste hem Joert. Ja, ergens begreep ik zijn keuze wel. Vanuit mijn het natuurlijk net, maar vanuit het verstaan wel is het best wel goed om eventjes ertussen te kniepen vlak voor de grote wedstrijden. Alleen ja, ik persoonlijk ga deze wel meepakken. Hoe wil je dat gedaan, Anne? Moest alles mooi pakken? Of ja, hier stik dus verplichtingen. Hoe ging dat? Nee, het was voor mij echt een feest en mooi het van. Dus wij gingen net op vakanties, we hadden een pleetstus, een camping en dan week gewoon volop wie het vier hebben voor mij. Dus de hele simmer gas erop is, maar ja. En dan komt die wedstrijd heel dichterbij. We zullen nou ik voor u zien het tarieling. Wat ben je laatste denk je die is nou nog even dwangmas dan? Nou is het puur de kop erbij, even warm draven en even de focus op jezelf eigenlijk. Ja. En ik viel een beetje wienvlagen, Bart, hoe hast je het let? Speelt het mooi die wien? Ja, we hebben vaak natuurlijk Zuidwest-West dan komt er redelijk van achter. We zitten nu nog eigenlijk vanuit de melkfabriek, zeggen we altijd. Dus voor de leppers een beetje vanuit Rogs voor. Ja, en dan is er nog wel wat les en hij is wat vlager. Dat maakt het meest vervelend, hè? Want de kist er eigenlijk net stok op zetten. Alleen de wind zo'n jongen naar Zuidwest draaien, of Zuideest zelfs. Dus dan komt eraan vanuit de regen, dan haast ze er alleen maar voordeel van. Ja, dan wil ik nog sprutsen hoe Rijn, maar hoe dat al je krijgt komt, dat zuren we dan wel, want dat weet je natuurlijk nou nog net. Ik heb het idee dat Joen net echt mee komt, nee, dat het Joen nog wel tafvallen heel mooi de Rijn. Maar het Koningsleppen dus, en nou dus een titel, dat zit er onder te komen dan voor de meesten. Hoe verhoort dat in Lippen als lepper, dat je een koningstitel had? Nou, het is denk ik een beetje een soort trofee hè, op je hudde werkje. En een soort bevestiging van, ik doe mooi. Hè. Ik doe dus echt serieus mooi voor de titels. En ik kan samen eigenlijk het NK, het FK op mijn naam schreeuwen. Hè. Dus het is net per se een momentopname. Het kan ik betekenen dat ze gewoon goed in vorm is. En dat is de rest van het seizoen
ja, ik winst. Ja. Waar is juist was grote favoriet bij de vrouwen? En Ja. Marit van der Wal is de vraag natuurlijk, want die wie op vakantie, die hoopt het nog op die weer om te komen. En ik weet net Bart heeft er niet tussen kan spotten, want dat is echt een race in de klok nevens mij, hè? Ik ga haar nog net zien. Nee, dus ik denk dat ze de race in de klok net helpt en dat ze dus net bijwezen zal. Maar ik hier maar haar bellen, ik hier vragen best erbij. Ze zei, nou ik ben op vakantie, maar ik beziek je weer om te komen. volgens mij Ja, stiet ze daar wel. Dus Ja, het is een race in de klok, ja. En ze zit in de tweede groep, hè, dus ze had Ja. eerst nog een volledige groep rust. Ze Dus, stiet er wel. Nou, dan is dat een van de grote favorieten, denk ik het mij, hè? Ja, zeker. Dat is, ja, Marit die is gewoon volgens mij goed in vorm weer. En ja, aan de andere kant Sigrid die ken ik een goede uitzitter. Ik bedoel, onderschat haar net. Dus, de eerste wedstrijd die won Sigrid, hè, maar een hele mooie 16 meter volgens mij. Dus, Ja. ja, als ze dat deel zet, dan moet Marit het nog maar doen. Ja, daarom. Ja, dus het is heus nog net even zo. Het wordt nog spannend, heb ik wel in de gaten. Ja, ja. Maar Ja. we kennen kleermaatje, dat is mooi om te jaren, dat is alleen maar beter, want favorieten is natuurlijk een leuke rol. Bart, maar als er een hele grote favoriet net is, begoonste krijgt zelf hoe, Germ Terpstra. Hoe is dat dan voor de rest? Brengt dat dan extra druk mee? Want Bigelies, Michiel Sielstra, ik een van de grote favorieten altijd. De jaren ben je altijd goed bezig. Ja, laat het dan alle druk op Michiel? Hoe Ja, gaat Michiel is natuurlijk hier van Midjek als coach. En dan juist wel dat hij vanuit alle hoeken ontsprutsen wordt. Oh, dan bist u die de grote favoriet. En dat is toch wel oors. Als u dat nou regulier net best. Hij is wel altijd een van de grote jongens natuurlijk, sowieso, letterlijk en figuurlijk. Maar net de superfavoriet Germ Terpstra. Ja, en dan nou opeens eigenlijk wel. Alle eetjes ben nou wel op Michiel. Maar Michiel is wel een hele coole kikker. En nou ja, we gaan natuurlijk de NK zal je van hem zien. NK, Michiel springt het lauws op het Nederlands kampioenschap, want dan springt er het best. Dus het is wel een coole kikker. Dus, hij kan juist wel met druk omgaan. ja, en we gaan ondertussen even een minuut stilte houden voor het overlijden van een heid van een uit de familie, via familie. Zo moeten we nu stilstaan bij het overlijden van Martin Zijlstra, die eveneens ten gevolge van een noodlottig ongeval op slechts 53-jarige leeftijd eergisteren is overleden. We wensen Auke en verdere familie veel sterkte bij dit enorme verlies en het komende afscheid. Dank u wel. Ja, mooi dat we dit dwang kunnen. Ja, daar komt het familiegevoel weer om, hè? Wees toch ook op bewoonst. Ja, nou ja, en Auke is natuurlijk een jongen die als coach, maar als vrijwilliger een hele grote betekenis had in Driels. De coach van Team Friesland natuurlijk vorige week op de Twakamp. Echt wel een jongen, een graag geziene jongen hier in het Frieske veld. En ja, dat dan zulke dingen hoe komen. En Ja, leuke spontane Ja. jongen is het altijd. ja, en dan kerst het op deze manier, kerst hem toch nog een beetje aandacht. Ja, het is mooi dat dat kan. En dat is het familiegevoel. Ik werd bij het vierde en het is ik weer zo dat de wedstrijd ik altijd weer teruggeeft natuurlijk. We gingen niet tussen op voor de wedstrijd. Een minuut stilte had, dus niet krijgt West. Bart, nog even beduiden. Heb ik nog net op begonnen. Wat is beduiden grote favoriet? Ja, vind ik heel moeilijk te zeggen, want Bouke de Jong sprong hier natuurlijk nagenoeg een Fries record de eerste wedstrijd hier in Burm. Tenminste bij de snor, de Elkes Carrion Memorial. En Michiel is ook super in vorm, dus ik denk dat dat wel twee jongens binnen wat omgeeft. Maar Ismael Ganema springt vorige week ook samen 2089, dus dat die bovenin komt te hangen, dan wist het net. Je gaat de eerste sprong te wetter. Ja, dat is een schande. Ja, dat die hier wat te volle waren. Dat is dan misschien toch de win, dat zullen we niet naar zien. Pakken we Nina van der Vliet op van Burgum. Dat is een van de kansen hebben we dus voor de prinsessentitel. Ja, die gaat wat te hut door. Die gaat wat te hut hoe. Dat ligt nog net echt de titel binnen te halen, maar deze afstand zelf, ja, dat is nog een heel titelvraag. Want de finale begint dus weer op 0, maar je moet eerst maar kwalificeren voor de finale. Maar Nina is wel een van die prinsessen die prinses worden kent dus. Dat is wel bijzonder deze keer. Want, Ja, Rutger Peersma
van de week had hij nog even getraind en had het eigenlijk dit seizoen nog net helemaal. Maar man, je begon er toch wel wat bij hem te rennen. En nou ja, had ik nou zijn lopen insprongje en denk ik, Rutger, er zit je wel weer eens wat meer in. En eigenlijk is dat wel een beetje het verhaal Rutger Piersma natuurlijk. Want elke keer op de FK's zit hij daar en zou je er ondertussen nog 2 keer Fries kampioen worden. Waar zit hem dat dan in? Is het dan met druk omgaan kennen of is het dan laconiek in orde wedstrijden? Hoe moet ik het zien? Ja, weet ik niet. Misschien had de krekt een beetje extra op een FK, want dat ben ik altijd wordt de Fries kampioen, maar een persoonlijk record. Dus dan helpt het beste op het juiste moment uit jezelf. Dus ik denk dat dat wel echt een jongen is die een FK-lepper neemt kan worden. Want hoe wie dat voor jou aan je? Is het makkelijker om bij die grote wedstrijden met al die eigen op je staan of is het juist... Nou, je zit ook aardig in tussen het publiek. Is het makkelijker bij de voorwedstrijden in het voorseizoen? Nou, ik presteerde altijd goed bij de grote wedstrijden. Ik ben wel altijd ontzettend zenuwachtig. Dat zal de meesten niet wel herkennen. Maar op een of andere manier bracht het een soort vuur in mij naar boven. Waar ik toch krijg explosiever wie, meer kracht hier, sneller wie en dan toch de vierdere sprong zetten. Dus dat kan, ja. Dus dat wie stress en positief is, hebben ze het al gezien? Ja. In de voorbereiding net altijd liegen gezond, maar aan het eind van de dag win je dan weer hartstikke blij, ja. Dus gezet Hannes Carillon, als ik te wetten, dat is weer een comeback die heel iets weer verder gaat, hè, maar Hannes? Maar we gaan ondertussen hebben Aad in beeld, Aad de Kaastra van Mantrum. Bij die jonkies. Nou, springt de laatste tijd wel stabiel. Gisteren was het is een jongen met wel wat minder ervaring, dus het is wel eens wat wisselend. Ja, ervaring komt maar die jerens is er dan. Ja. Het is een flauwe hier natuurlijk, maar je moet zo volle mogelijk springen. Maar ja, dat verloopt juist natuurlijk bij de jongens meestal het meeste. Opeens staan ze er dan en dan. Ja, het zit er net al. Het is wel super mooi stil. Hij stiert wel rucht, maar het gaat net de goede kant uit. Nee. En dat gaat dus te wetter. Ja, en dan gaat ondertussen gaan we naar de famkes. Ja, wel een mooie uitsprong. Gaat nog wat te snel. Hieke Galema. Hannes stil even wachten tot de stok weer waarom is achter op de schools. Zodat er geen hinder van had onder hij komt er al om. Hannes in de middelste. Hij zit wel bij het stukje. Zit er stikkeke. Prima uit. Ja, ik denk dat Hannes hier heel goed uit. Ah, prima. Krijg ik het applaus van het publiek? Ja, dat is logisch. Dus springt je een roem 18 meter. Hannes Carillon die een heel groot verliezen had bij het Philippen ophouden met terug om blessure en dit hier toch. Ik begin weer op een ei. Ik begin weer om te komen. Is dat heel dreig, Bart? Want ook is het natuurlijk ik om weer om te komen. Is dat echt heel dreig? Ja, dat leidt er ook een beetje op welke leeftijd natuurlijk. En Hannes wordt ondertussen ook al wat ouder. Dus de rek is toch die explosiviteit een beetje kwijt. En dan is het God, wordt alleen nog maar groter als er dan ook nog eens een ier tussenuit gaat. Ik ben er wel van overtuigd, de jongens zijn wisse beroepsreizen nou ook een ier tussenuit. Maar dat is de eerste, die is junior of senior. Ja, die gaat net heel veel explosiviteit verliezen in zijn winter net. En die pakt het komende winter wel weer op, als we dat zo willen. Maar voor een jongen als Hannes, ja, dan moet er wel weer fysiek nogal wat gebeuren om dan weer om te komen. Je moet er net al lang uitbloeien. Nee, want dat laatste beetje explosiviteit, ja, dat is toch het meeste missen. En dat is toch dat verschil tussen een 20 meter en een 21 meter. Ja, het je wordt maar naar de 21 meter redelijk stabiel om mij te kennen. Ja. Hij staat dat ik nog aan je, dat het kriebelt. Ja, soms. Soms denk ik wel, gewoon dat gevoel weer eens even. Maar ik heb de oude een jaar en 2 baan kregen en dan is het toch wel echt even een stap te vier, zeg maar. Dus ik begin er net weer aan. Ja, dan moet ik traind worden, hè? Want je trainen echt heel hard in de winter. Ja, het is gewoon een soort krachttraining bijhouden en gewoon die explosiviteit bijhouden, hè, wat Bart zei. Dus, draven. Ja. En zo ben je 1878. Gaan we terug, mooi. Hannes springt je zelfs een mooie 934. Ja, we zitten te watchen op de uitslag van Hannes. En 934 is natuurlijk een hele mooie. Dat ben afstand. Maar ken je serieus de finale denken? 60 al een vinkje achter voor de finale. En dat dus voor iemand uit de mixklasse natuurlijk. Dus, en waarom van blessure dus. Ja. Het is flauw om het heel tijd wet te zitten, maar het is wel echt zo. Het is knap. Ja, ik weet niet of het op beeld als jongen hebben de lezen 2 lintjes in het samenbed. En dus voor u is dat om de afstand een beetje in te schatten is dat wel makkelijk. En dan zien we dus dat het baltje van Hannes vlak over de blauwe lintje leidt. Dus dat lintje leidt op 9 meter op de seniorenskans. En dan Reiner Haanstra bij die jongens. Zit heerlijk in de stok. Ik keurig uit. Goeie uitsprong, hè? Reiner Haanstra had een plaats voor de finale. Dat is duidelijk. Het wist al gauw hoe het. Ja. Ja, maar dat is wel bijzonder. Als je alle records erbij pakken in de listen, dan ziet Burger heel vaak efter. Waarom ben het nou van die goede kansen?
Ja, de verhouding maat is optimaal. En we gaan bewust houden. Hij veelt wel eens wat instabiel als het erop stiert. Maar we gaan bewust houden dat het best wel een beetje vering krijgt. Dus het is eigenlijk een soort tummelingbaan, zo veelt het bijna, als die erin rent. Dus omloopsnelheid gaat omheen. En die aanzet is eigenlijk altijd redelijk stabiel, maar wel makkelijker. We zeggen in Jaas wel bij de twakamp, zeggen dat best een stugge kans wie, wat wien van achter en dat iedereen er eigenlijk te leeg in de stok doet. En dan had je geen controle op die stok. En je komt makkelijker iets hoger in de stok, pakst hem mooier en dan best meer basis op de stok. Deel nog het baltje van Hannes dus op jochentje 34 en werd van Bart Fortendaal Society die schreeuw op voor de finale. Denk je ze net meer hoe heen? Nou, ik zit er nog wel in en dat hoop ik tenminste. Ik hoop dat we bijna 20 meter nodig gaan om mij te gaan in de finale. Maar een jongetje 34, dat is wel, nog steeds wel een mooie stip achter de namen. Maar ja, 1858, wat Haastra hier deel zet, is natuurlijk helemaal voor de jonkjes. Ja. Helemaal een dikke afstand. Hele afstand, ja, zeker. En ja, de heel is de jongen mooi op met 1877. Bij de famkes gaan we aan naar Nienke Klein-Veldeman. Stiet zich voor te bereiden. Ja. Ik ben haars op de voeten. Stier in een mooie leiderstenu, het Friese vlagtenu, dat is het tenue als leider best in het klassement. Ja, dan maakt deze trui gewoon gaan en eigenlijk wel elke lepper daarin springen. Het pompenblad shirt. Ja. Ja. 6 bijzondere records. Ja, voor sommigen houdt het ik wel een beetje druk. Hè? Van, ja, nou moet ik wel presteren. Maar ja, over het algemeen... Neemt in opperste concentratie. En ben benieuwd wat zij springen. Ja, want als ik gewoon in voor de kanshebbers van die prinsessentitel. Je bent de eerste ooit in geschiedenisboeken, dus dat Ja. is Doe extra. het Ja. snel, Dus hè? zit er heel Ja. veel De tussen. zin. Ja, Al die hoeren Ongelooflijk. die erbij komt, nee. Oh, ik hij denk dat ze kan- te beteerd los doen. Ik heb het idee dat het inderdaad misschien nog wel wat langer kent. Hier. Ja, maar ze had het plakje wel voor je, hè? Dat ze Maar direct... als dit famke deze zo uitklimt, dan gaan we richting Fries of Nederlandse record. Ja, want ze staan echt helemaal stil. En daar fel aangevuld door de coach. Je gaat helemaal scheef. Ja, Helemaal te vieren koers. Gaat Mie de maar. Op de middelste scores. Maar we riemen door kralen, drills. En Jasper, hij komt eraan. Goeie aanloop, hè? Ja, Kijken we naar Ook een power. Krachtige aanzet. Klimt het. wordt Helaas echt wel vieren koers. echt helemaal scheef. Ja, helemaal in koers. uit, maar hij zit wat in de verkeerde hoek. Maar er zit wel potentie in van die jongen dus, want het ziet er wel prima uit. Tot nu toe Bij hebben we die een mooie niet, sprongen, jongen, inderdaad. Dus, ja, en een weertsprong en een topsprong, die lezen heel tegen bij elkaar. Dat zei we, krijg ik ook met Nienke. Ja, dat hangt er echt om of dat een recordsprong zou worden of een weertsprong. Het waard helaas een weertsprong. Ja, dan in de coach die zou het loslitten. Ja. Waarom in dat die momenten dat de coach dan zou het loslitten? Nou ja, wat zij heel goed die wie gewoon naar boven blowen en een trok klimmen, steeds maar. En vaak juist dat men zelf gaat zien, maar dan verplaatst in lichaamsgewicht. Ja, en de bedoeling is natuurlijk zo rog mogelijk naar de kant. Waar krijgt dat links in zo'n bed zien. Er wordt heks op de skans, wordt er meten. Er wordt net in parabool mij meten, steeds maar. Dus elke centimeter dat scheef gaat, kost die ook weer centimeters. Het PS'je, wel bijzonder spijtig, buiten de sector. Ja, buiten de sector is ik altijd een heel soort om te doen om die sector. Want wat is het nou krijgt die sector? Ja, sector is zo'n hele meter uit het hart van de skans op zijde. En dat is eigenlijk op basis van veiligheid is dat destijds in het leven geroepen. Eén, laatste oors helemaal voor de oorskans. En twee, wordt de kans op dat op de randen komt, omdat ze toch nog graag op de andere kant komen wordt, wordt dan heel erg grut, zeg maar. Ja, mooi is dat Friesen er eigenlijk van houden van die sector en in Holland was hem graag horen. Dus Ja. dat is altijd een hele leuke strijd. Gaan we terug naar de wedstrijd vanzelfs. Janna Galema. Maak het clear. Ja, echt even die concentratie. Hè? Dus gewoon de sprong visualiseren. Zit er wel goed in. Ja, zit er heel mooi in. Klimt er goed netjes. Ja, ietsjes te hut. Aardig wat naar roos, denk ik. Ik direct een tikje verder en dan ja, nog een keer zo'n mooie insprong. Doet er Nienke Kampen nog steeds mooi tredje en 18 op een eerste plakje. Ja, en Maar er komen nog sprongen genoeg. Gelijkstelling waar op middelste skans zit clear. Kijk, een mooie stijlist, maar het zit er dit hier nog net helemaal in. En maar dat is wel een jongen die samen op eerst heel vier springen kan. En dan mag het er in één keer uitkomen. Ja, En misschien binnen wij nou bij dat moment. hij is soms wel een beetje voorzichtig in de loop. Richting de Polestar. Dat ziet er nou goed uit. Ja, zeker.
Wel rug erin, Prima hè? uit, weg gewoon rug erin. Oh, Ah, echt? iets Het scheef. is scheef, ja. Skien de roer. En skien de roer is net goed. Nee, dat kost zoveel afstand. En dan hebben we hiervoor, bij de jonkies, hebben we Jorrit Boustra. Ja, dat is toch wel een van de grote favorieten. Stiet natuurlijk in het leidershirt. En die hier de vorige wedstrijd in Burgum sprong er echt de sterren van de hemel. Dus daar verwacht ik wel wat van. Een Ja. mooie stijl. Het Dat net zien, ja, loslitten. Dit komt net goed. Dit is echt te Als je eens wat verhecht is, ook een jongens al zitten. We springen met stokken van 3,24 meter. Want Jorrit springt met de maximale stoklengte. Ja, dan zijn het jongens die op het hoogste punt gewoon 1,5 meter boven het water zitten kennen. Nou zit er op een meter of 8, maar dat is toch nog wel een naar beneden. Coach Wim Terpstra erop loslitten, want die zegt het niet meer zitten. En dus gaat hij te wetter. En mij om een nieuw pakje. Zo simpel is het ik. Ja, Een wierd pak. Hier we terug naar de scons bij de vrouwen, bij de dames. De famkes. Else Klein-Velderman. Het ik de oude tijd een paar wedstrijden boen. Dus ik echt zeker wel een van de favorieten op dit moment. Ja, ik ben benieuwd wat ze Shinlitten giet. Is het iets zo goed te concentreren? Ja. Op zich zitten Ze er zit goed er mooi in. hè? Ze zit er Ik zo. ben prima uit. Ah, jammer. Ze kriep mis, nevens mij. Ja, Schande. ja. Zeg ik prima uit. ik denk toch wat naar Ros. Want de coach wil wel heel snel maar losroppen. Dus ik denk dat ze al vrij snel aardig uit koers gaan. Ik heb wel moeilijk zien vanuit deze hoeken. Ja. De wien koert in ieder geval net wezen. Nee, maar het is een vlagerige wien. Ja. Dat vielen wij hier ik van hoe is het preciesje. Het begint dan zo nou en dan te waaien. Je zult het net heel dan onder vlaggen, maar het is toch wel dat je denkt van... Nee, we zeggen het nou correct een beetje bij Daniel op de jongenskans. Die zal nou zo springen. Maar dan zeggen ze bij het zetten van de stok dat zijn shirtje toch wel aardig wapperen. Ja, dat is meestal wel een indicatie dat de wien echt wat van Sieden komt. Dus dat is net heel positief. Dus in het water een beetje dat er komt een beetje rimpeling op het water deze kant op. Ja, dat is net een heel goed teken. Daniel houdt hem zelf op. Oh, die link buiten post. Ja, had je Magnon ook erin sprong hartstikke netjes Magnon. Dus ik ben wel benieuwd naar wat er nou uitkomt. Ja, daar even zit op er gang goed in. komen. Weet er nog een redelijke sprong uit te krijgen, maar als het genoeg is voor de finale, dat durf ik net te zeggen. Dat is wel net, want de Reinder zette er een 18,58 del. Nou kunnen we die haast wel echt opschroeven voor de finale al. Maar ik doe dat nooit te rap te zitten. Je weet het maar nooit. Nee. En dat is het mooie van de sport. En Hoe daar je dat hebben we altijd nog dan niet? Hoe je dat altijd dan niet? Dat is dan toch, nou dit is mijn sprong, dit is prima. Of blauw toch de stress er een beetje in van ze kunnen nog winnen. Oh ja, altijd. Je moet altijd voor jezelf denken dat je altijd nog hier nog in. En het beste uit jezelf verhellen. Ja, dat is altijd het doel. Uiteindelijk was ik gewoon altijd voor een persoonlijke car. Hè. Ik bedoel, dat is gewoon de maximale kick. Hè. Dat is verder best dan de beste. Ik eigenlijk. Dus ja. Want hoe is dat Bart? Dat is het zelf familiesfeer, maar het is ook wel echt competitie onderling hè? Tijdens de wedstrijd heb ik net zo volle familiesfeer. Nee hè? Nee, bij iedereen concurrent voor mij. En, ja, dan zit er wel een orenmentaliteit dan boven. Maar het is meer in oren en om het hele spultje heen. Maar competitief ben we al wel. En nou ja, ik had het bij de topklasse wel altijd zo ervaren dat we wel 8 concurrenten van elkaar. En dat gang af en toe ook wel eens even scherp. En het water ook wel eens even echt scherp. Maar dat jij er ook bij. Dat is topsport. Ja. En zo simpel is het ik. Je train ik, je hele lippen om je te komen. Zo is Ja. het eigenlijk ik wel weer. Mooi eens op voor de tweede sprong bij de Famkes. Nina van der Vliet zal aan zijn beginnen. Eerst nog de jongens. Ook mee gaat doen hier vanavond. Voor de titel van Benin, die ze al maar liefst 5 keer wist te halen. Maar zoals gezegd, de titel wordt nu verdedigd door Femke Rispers vorig jaar. Ja, Hielke Brouwer nog. Hier bij de jongens. Ja, we zien wat een uitkleide lijst eigenlijk overal. Messen worden wat. Normaliter zien we in elke klas 8 leppers. Maar er zijn toch hier en daar wat aanmeldingen, vakanties zijn begonnen. Nou ja, we gaan natuurlijk de Zwarte Cross waar Germ onder roen huppelt.
Ja, dus de list is een beetje uitklaar. Dat is wel jammer, want dan hebben we net constant actie op de scores. Maar het is natuurlijk wel dreigig, want ja, dat zei ze zelf al. Het is natuurlijk wel een amateursportlid willen geweest. Dus ja, een Germ kan wel eens een keer privé wat hebben zelf. Ja, maar dat zei ze, kijk, ik snap de keuze ook helemaal. En in mijn head zoek ze, dan zoek ik deze net doorslaan. En de Zwarte Cross is net overweekend. Dus Nee. daar wilde ik graag in. En dan mag soms keuzes bij zien. We leven een super intens seizoen natuurlijk. Van eind mei tot eind augustus springt minimaal 12 wedstrijden in de week. En bezieken ze nog 12 keer bij te trainen. Dus simmer is alleen maar 4 jeppen. En dan is het bol dus even goed om dat te opbrekken. Wien hier kamer wol weer om en toen zei je, zien Hoyt, Wim Terpstra, hij hebt als een kranten. Dus nou heb ik gewoon zo in bloed en maag, want het wordt hem dan net. Nee. Nou had je Hoyt dat zien je zei, doe maar op de Zwarte Cross. Ja, dan moet je maar op de Zwarte Cross bedoelen, toch? Nou ja, dan moet je het er maar even van nemen, hè? Hielke Brouwer van Arem. Voor het in nog bij de jeugd, op de jeugdskansjes. Dus nou terug naar deze kans. Echt een mooie stijl Hij is. zelf Krijg al, wat omdat ik vier, niet ja. net hoe de derde punt heen. Waarom komt dan krijg net hoe de derde punt heen aan het? Ja, het kan wezen dat is toch krek even een iets langzamere aanloop heeft. Hè. Dan was het wendbest van diezelf en dan stiet die stok gewoon te 4. Het kan ik wezen dat is gewoon krek de heging springst. Just wel op die stokken dat ze er een sticker op plakken. Dat is die een richtpunt. Dus op het moment als het een aanloop neemt, dan is dat ik het punt west een pakken worst. Soms dan wist wat explosiever of wat krachtiger en dan zit er gewoon boven. En dan loekt die stok in één keer stil. En dan valt ze dus krek achterhoer in het wetter. En dat is echt krek het speeltje. Hè. Je wil eigenlijk de constante sprong hebben. En krijg dat derde punt. Want dat is gewoon het momentum wat je pakken moest. En echt alles moet goed wezen, hè? Want de zei al, visualiseer die sprong, dus dan moest mentaal ik. Ja. Erin moet kloppen. Ja, en klimmen. die ene giet er wat luchtiger mee om als de oren. Ik zelf. Ik wil meer ritueeltjes om het samen te sissen. Bijgeloof? Nee, dat net. Maar gewoon even die concentratie, door die beweging te mooi zien en even je moment op het begin te nemen. Komt die nou ongeveer de tweede sprong. Ja. Zit er nou een stuk beter in. Ja, Keurig, weet ik. het de lengte Ja, in de klimslagen. dat is klasse. Ja. Ik had nog wel wat te horen hoor. Die mat trekt je in 18 hinnen. Ja. Maar ik denk echt wel dat we een beetje vergeten dat het joert wel heel neerwaar is. Het is echt wel broeierig en dat doet natuurlijk ook wat met de explosiviteit en met die spieren. Je Rutger Piersma. Hier maar door hinnen. Zo. Zit er aardig beter in. Wel lengte, hè? Ik skiën en mag dus ik loslitten. Ja, helaas. Hier dus ik skiën. Maar wel snel die stok in, hè? De krachtige eerste klimslag. Wat is nou beter bad? Rap de stok in of gewoon restig gewoon maar die oren in? Nee, het moet altijd plangas. Ja? Altijd zo hard mogelijk en eigenlijk altijd op een verse snelheid, want daar kan je een stok erop zetten, zeg maar. Dus ik ging eigenlijk altijd voor de max, want hoe verder de stok eigenlijk stiert, hoe dat skinnen winst. Als ik de stok een hele meter verder ga als de rest, kan ik eigenlijk met een klimslag minder lieke via springen. Dus ja, die moet eigenlijk altijd wel maximaal wezen. Dus just ik echt wel dat ze die lietse stokjes broeken, hè? Om de stok verder uit de hand te zetten. Hè? Dat is echt, dan kun je toch een stukje verder. Hoe verder die stok ziet, hoe verder die uiteindelijk afstaan. Ja. De sprong van Hidde Galema. In opperste concentratie richting de pols. Zit er goed in. Prima uit. Ah nee, hij komt direct door het derde punt heen. Loop Nee, ik de nou, dat is stil. echt het stickertje van waar Aniet het krijgt door hier, de Havertour. En hij pakt hem eigenlijk 20 centimeter boven zijn stickertje. Ja, dan loekt die stok, loekt hem deze, maar loekt hem niet daar. En dan, daar is eigenlijk net stok op te zetten. Dus het is wichtig om echt precies op die sticker te zitten. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde wat Craig zei hoe die aanloop. Die aanloop moet constant wezen, maar er wordt eigenlijk altijd op dezelfde hecht inspringen. Want als die variabel wordt, ja, dan kun je het eigenlijk niet in stok zetten. En als dat ze constant mogelijk hakken is, hecht inspringen en aanloopsnelheid, ja, dan kun je zelfs een stok soms met 4 centimeter verder zetten, een wol helemaal stilzetten. Ja. Dan wordt het iets meer een loterij. Ja. Iedereen is nou druk bezig om de stok te zetten. Dat is echt even, Publiek in Burgum. Ja, het is ook mooi waar. Het is ook een publieksport worden, hè, Anniet? Hoe die hier Ja, heel diep meer meisken. ja, het loekt ook een prot toeristen natuurlijk en families. Het is gezellig, even machinaal. Met liefde me natuurlijk ook wel voor, want ja, als toerist is het heel makkelijk te begrijpen. Je moet de veertoer, de sleetoer, het wetteroer, het zoning, zo veel mogelijk. Ja, en diegene die door het baltje springt, die gaat onder leiding. Eigenlijk is het net zo moeilijk. En dat betekent dus ook dat er een soort publiek komt. Dat is een hoffelijk Hannes, maakt het mee clear.
Nou ja, Hannes is natuurlijk, had de stippel achter de naam, maar had een mooie opening hoor. Als je die hondje 34 krijgt. Dus, Maar ja, wie jij hem krijgt 6 en dan moet je net van uitgaan. Je moet er altijd weer hoe heen willen. Ja, zeker. we hadden natuurlijk de hoop dat het mijn 20 meter pas de finale in was. Dus het zou mooi zijn dat Hannes zich daarvoor tussen de rot mijn 20 meter. Nienke is giet op de eerste scones inderdaad. Ja, Hannes is nog bezig om zijn handen even uit te droegen. En Nienke stiet al in opperste concentratie. Nienke Galema van Daar het gaat ze. Heidenskip. Doekt er een beetje Ja, in. doekt er De onder. laatste stap. Dan zie je echt dat ze wat omleeg ging en echt te leeg die stokbeet pakte. En dan just eigenlijk dat ze net stil loekst. Hier ondertussen Hannes. Nee. Wat doet Hannes? Nee, Dit gaat niet iedereen. zit er net goed in. Nee. Tweede poging. En dus wil zien jongetje niks in. Ja. En dan ja, hoe is het krijgen hoe die sticker? Dat wie de roze sticker, maar ik zeg ik een gele, dat is de 9 meter sticker. Wat had Ja. ik krijg in? Nou, dat binnen afstand. Nee, hij had het ik net. weet Nee. het. Nee, dat binnen afstand op de stok. Hè. Dat is een beetje zelf de richtlijn heeft van hey, waar heb ik die stok elke keer op de vingers. En dat is ik die constante wat Bart ertoe heeft. Hè. Dat is elke keer precies hetzelfde punt op die stok wist te vinden. Dus daar zijn die stickers belangrijk voor. Ja, we hebben 2 soorten stikken. Hè. We zullen tinnenstickertjes op de stok met de verschillende kleuren. En de dikke brede sticker die hebben ze er zelf op plakken steeds. Maar dat is hun inspringpunt, hoe heet dat ze erin willen. Nou, we zien nou mooi in beeld bovenin die streepjes op de stok. Ja. Ja, daarmee meten ze eigenlijk uit. En dan het gele stickertje is dan njoggen. En dat is eigenlijk het rekkenmodel waar we altijd naar rekken hier van hey, hoe vier hast de stok? Nou ja, zoals ik hier hem dan vermetje op bijna 1,5 meter. En dan kiest hij een beetje variabel. Als het dan het hoog is, 16 verder. Of is te langzaam, of is het weer, dan kiest hem wat weer omhellen. En zo precies is dat derde punt wat op te zien. Dat zou maar kunnen. Die vaak is gebeurd. En dus just ik dat de leppers die willen die stok ik goed rucht voor de sconsen. Ik al verschilt dat weer per leppen, want als het soms er wat scheef is, is het zelfs het hele blok wat scheef voor de sconsen. Al is dat natuurlijk net wenselijk, maar ik daar valt mooi te spelen. Maar over het algemeen is het belangrijk om die stok goed rucht voor de scons te hebben. Zit er bijvoorbeeld toch een paar keer scheef in op zijn wedstrijd, ja dan kiest ze maar die coach van nou ik zet hem een beetje op links of op rechts. Ja, zodat dat soort van compenseert om dan toch rug toe te gaan. Dus dat is ik weer even uitvinden. Het zomerrecord is al van vorig jaar. Gaan we nou de eerste scones. Ja, geen idee waar het nou als eerste gaat. Van vorig jaar. Dus in alle draaien in zijn rug te zetten. En alle draai te We concentreren. zullen even wezen worden Maar ze welke springen waar als eerste nooit gaat. denk ik. tegelijk. Ik denk dat Jasper als eerste gaat op de middelste scones. Jasper Henstra van Gripsjerk. Ja. Ik heb een bevlogen vrijwilliger van de afdeling Gripsjerk. Het begint de laatste weken en langzaam steeds beter met de lepen. Sterke loop, één sprong. Prima uit. Ja, hij helde het eigenlijk lang net. Jo, jij het goed. Bart zei Griepsjerk. Je moet net denken, dat klopt het net. Dat laat net die Friesland. Nee, er is ik een afdeling in Grijs. De sport wordt internationaal. Of is het eigenlijk al? Ja, maar we waren op het beste kwartier. Hè. Je had een beetje bit voor Ja, er een beetje Minke bij. Kampen die gaat ondertussen echt wel te snel. Ja, Te raboer, hè? En ja. nou, op de voorste scones, Reiner Haastra natuurlijk, die krijgt maar die 18 meter sprong. Ja. Natuurlijk al zich Moest aardig dus even melden. zien. Zit wel mooi in de stok, maar Ja. gaat nou redelijk de scheef. koers. Ja, Maar hij helaas. had Jood wel een goede voor te pakken. Springt makkelijk. Reinder meldt hem, dat is duidelijk. Ja. Reinder Haastra. Sprong maakt, maar ja, zelfs zou hij zeggen van, dan nou liever zonder afsprong. Maar Ja, we hadden een beetje een lastig ritme in het springen. Want dat is elke keer iedereen Is, tegelijk aan het stok zetten en iedereen tegelijk springen. Dus dat maakt het voor het commentaar net heel veel makkelijker. Nou, ben wij al hier in principe toch de wol verft. Dat is dus daar redden wij dus al prima mooi. Maar hoe is dat voor de leppers inderdaad? Want het is eigenlijk om en omspringen, maar ze springen nou als 7 tegelijk. Maar ze Ja. springen nooit tegelijk, dat is wat je al. de coach daarachter die organiseert dat vaak. En we zien tussen de scones, we tussen de senioren en junioren scones, dus zien we de TC'er staan in het blauwe shirt. Technische commissie, die juist vaak even een seintje van hey, ik wacht eens even op de orenscons en dan krijg je even iets meer tijd. En dan onkomt op de tijd. Elke lepper had 2 hele minuten tijd om zijn sprong te voltooien. Na 2 minuten krijgt oranje licht, de lampen staan in het zandbed. En dan had je nog een hele minuut om die sprong uit te maken. Ja, dat is wat de pols echt voor de scons stiert. En dus je ging nog wel eens van die flauwe dingen dat ze dan jonken de scons afvallen. Want ja, dat gaat van die 12 minuten. Ja, dat ben ik. Dat ben handig ietsjes. Zo Wie net of het flauwigheid ben, dat ben gewoon slimme ietsjes. Ietsje zeker, maar kijk hoe je eruit inderdaad. Want als je de pols dus zadel zet, dan gaat de klok in. Ja, en zeker als de wind wordt nou redelijk lezend zat te zien, maar de wind heel vlager is het wel eens handig om zo lang mogelijk de tier te hebben. Want dan kun je nog een beetje
gokken van hey, laat ik deze vlagen weer voorbij gaan of net. Prima Dirk Krol. Zit Precies op op de sticker, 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 heel ja. mooi in. Ja. Maar net toch goed genoeg. trekt de vier. Ik denk dat zijn loop net helemaal de snelheid hier wat er in de eerste sprong liet. Dus hij zal direct wat meer kracht in de loop hebben. We gaan terug naar Nienke Klein-Velderman. Die krijgt de wetter. Ja, maar ze doen super heeg. En zie het nou, Nou, wie is prima, maar net helemaal. Voorzichtiger wie ze nou voor mijn gevoel. Krijg wie ze vol explosiever. Maar wel 2 keer te water. Ja, dan had ze nog geen afstand achter haar naam moeten staan. En dan weer de tricky. Ja, Want dan moet het op die lijst omkomen. Ja. Want 3 keer de wetter is net genoeg om de finale te helpen. Nee. En best toch een van de favorieten bij dat shirt hoor. Maar het is dan wel echt even ziekje, hè? Want wat doe je dan in zo'n laatste sprong? Het is dan soms net de beste keuze om die ultieme topsprong te matchen willen, maar gewoon even op 7 te springen. Maar ja, nooit was van zulke sprong, dan is dat even weg ziekje. Dan mat je wel. Ja, bij de jongens zaten Miedema. Stiet zich hek te concentreren. Een goede loop. Ja, je wat te snel oer. Ja. Pakte hem wat onder zien stikken. Ja. En dan troost hem toch wat de hut naar de oren kan. Bewijst maar weer hoe belangrijk eigenlijk de concentratie op die sticker is. Maar inderdaad, was toen zijn ze een sterke leper. Ik heb hem nog net vaak zien, maar goede loop. Ja, en op zich alle basiselementen zijn goed aanwezig. Ja. Ik denk dat er Aas wat meer kracht heeft in de loop en misschien krijg wat sneller de klimslagen pakt. Nou, dan kan er heel eind komen, hè. Nieuwsgierig is dat bij de famkes haast overal het heidenskip achterstiert. Bij een soortal famkes. Is dat zo'n goede vereniging? Of zit ze daar toevallig al een jaar? Hoe zit dat? Nee, het is sowieso een goede vereniging. Hè? En ik vanuit de jeugd een soort famkes die troststroom binnen. En gewoon een levendige club, een levendige vereniging. Ik zou zeggen, shows naar de richtje bij de topklasse. Ja, ik zeker. Er zit net één accommodatie tussen. Bij de famkes binnen de 4 van de Zo, 6 voor het shit. heidenskip. Ik krijg net hoe het derde punt. Nee. Ja, het kerel had nog wat zwier bij het lopen. Ik We ben hadden nog heel bijna- positief Ja. en ik zou het ziet er best uit, maar had hier ik net zussen matten. 2 mooie sprongen, jongen. Eén van Hannes en één van Reiner Haastra. En daarmee is het eigenlijk wat pensioen. Janneke Halema zit er goed in. Die zit er wel ja, heel mooi moest in. Ja. Oeh, wel wat dit koers. Dat is lastig te Dat zien is van vanuit nu. dus punt dreigt te zijn. Ja. Maar het ziet er prima uit Maar van het goed. heidenskip. Ja, Bart ook zou de stik al in de wieners wat lezen hier. Dus misschien dat ze Azen toch er wat meer vestigheid in hebben. En dat Ja. we toch vooral bij de senioren misschien wel echt het geweld loskomen. Sjuggen. Dat zou mooi wezen. Ja. Dat is de eerste poging. Te water. Veel dreiging. Maar krijgt Etten. Kijken wat hij in zijn tweede sprong. Ja, het is de start ontzettend. Nou, we zien bij hem inderdaad ik dat mooie leidershirt op mijn schouders. Die van Reiner Haastra. Sprong je vorige keer in Burgermekke. Echt hartstikke mooi. Technisch vooral een leuke leper. Had bij de jeugd daar meerdere Nederlandse en Friese titels binnensleept. Ja, dan mag het niet eens bij de grote jongens springen. Ja, het is fysiek net een van de allergrootste. Hoe groot is die stap om dan in één keer dat niveau hoger op te gaan? Ja, voor mij is dit het tweede jaar al voor jaren dat er nou bij de jongens springt. Die had van winter er aardig gewoon de spinazie zitten. Dus hij is wel, ja, hij is wel fysiek wel wat groter geworden. En dat is juist eigenlijk dit seizoen voor de direct wel. Dat hij zich nou meet met de toppers in zijn klasse. Zeker. Maar vooral zijn stijl, hè, ja, daar ken ik echt van genieten. Stabiele loop, misschien nog net helemaal maximaal, maar vooral zijn insprong, helemaal mooi terugzwaaien, armuitje en dan zo rap mogelijk omheen. Op is de concentratie, coach Wim Terpstra roept hem naar voren daar. Hij Ja. komt precies de goed stekker uit de en dan pakt hij hem keurig. weer. Ziet er prima uit. Ziet er heel mooi uit. Moest dus even zien. Prima, krijg de handen op elkaar. Krijg net hoe het linsje, maar echt gewoon heel mooi, hè? Ja, je kunt er een stip achter zetten. Ja. Hij zit zelf nog net, wie wil tevreden, maar nog net helemaal tevreden wezen met de afstand natuurlijk, want hij gaat nog redelijk uit koers. Bij de famkes, ja, moest zien. Oh nee. Loopt hem toch wel naar Roos, krijgt ik al. helemaal die orenkant op. Else Klein-Velderman die gaat voor de tweede keer weer te water. De Klein Veldermans. We zijn benieuwd Ja, naar ik verher moet het in de laatste sprong gebeuren eigenlijk. Dus dat wordt nog een spannende laatste ronde bij de famkes.
Zou dat dan toch de druk wezen van die prinsessentitel? Ja, wellicht hè. Ja, ik vind het lastig. Het is aan de ene kant, soms bollet ik gewoon even net. Maar ja, ze zitten er op zich wel goed in, maar dan gaat het toch krek scheef. Ja, het is echt even het plakje, vind ik soms. Ja, dit soort hebben we Nienke Kampen, Nina van der Vliet en Janna Galema. En ondertussen Jorrit Boustra die springt centimeter roen. Dus daar maak je naar het tweede plakje volgens mij. En als ik de rest zou springen, John, dan waar ik haast wil te zeggen dat hij mij wel de finale in gaat. Of we moeten nog een hele mooie tredderronde krijgen. Ik hoop je op een hele mooie tredderronde, maar dat doe je hem ook. Dat is logisch. Ja, en we gaan nog 2 natuurlijk in die klasse. Daniel Veenstra en Hilke Brouwer. Ik vind het wel eens een beetje omdat op oorskans de boel al stil lijkt. Daar mag ik nog wel eens wat aan wennen. Ja, dit is het watje. Ja. Dat is een ronde kleres, want alle rondes gaan tegelijk. Of zo dat betekent dat er een heel gauw kleer is. Dus we wachten altijd op oren rondes. Ja, en als je dan bij die ene categorie meer gaat als bij de oren, dan betekent dat watje. Daniel Veenstra. Ziet er krijg wel redelijk in. Iets te volle voorwaarts denk ik. Dan loopt hem iets te weinig nog naar hem toe. Maar ik wil een jongen met potentie. Hè. Ik denk dat we best wel een leuke jongensgroep hebben. Op het moment die nog net echt de hele dikke afstand springen. Maar ben al je nog hele jonge jongens. Dus je mag je nog een schroef teruggroeien. Zet er nou bij erin. Prima, Ja, al die moesten ze stikken, even er zitten zien. altijd een derde punt in. Nee, je krijgt net ook derde punt in. Lons. Een mooi bom. Een hele mooie bom. Maar dat is net waar je hem vergeet, hè, voor die bommetjes. Nee, absoluut niet. Ja, dan ben we rond met de tweede ronde. En dan hopen we toch in de West-Ookerk, zei ze aan het, op een laatste ronde maar spektakel. Want het is wat loutjes, tot nota. Misschien hier wij net zitten matten naar die sprong van Hannes, dat er al wel mooi uitzicht. Nee. Daar kregen wij de rekening voor presenteren. Dat mag je nooit van als commentator. Hilke Brouwer, de volgende die daar nog wat aan kan veranderen. Oh, Hilke komt nog bij de Kom jongens. nog bij de jongens. Ja. Sprong Wiert in de eerste. En Matt dus nou ik wil wat del zetten, want ja, in een Wiertsprong, nou een tweede Wiertsprong kan er dan net echt bij, want dan komt het echt op die derde sprong om. En dat wil je net, zei Janne Krek. Die zou je Matten echt wel in de eerste twee een goede del zijn. Hij in elk geval een basis. Ja, en dan kun je het mooi terugbouwen. Hè. Dan kun je zeggen van nou, de finale natuurlijk, deze wedstrijd, dan begin je dan weer op 0 om het samen te zeggen. Maar bij een reguliere wedstrijd, dan kun je het even krek terugbouwen en dan kun je het een keer er bewegen. Dus zoals ik zet die stok even wat verder, even 4 verder. Nou, en dan hekken misschien echt op dat derde punt. Dus dat is vaak toch de opbouw wat je voor gaan. Ja. Dat volgende klasse nog bezig binnen maar de warming-up. Ja. Maar het van der Wal het helle. De verkongetje. Dus de favoriete sprongen zitten er misschien nog wel in. Ja, Misschien was ik de volle baat. Dan krijg je hele mooie klassen natuurlijk. En, ook best leefhouder van de sport, misschien was ik de volle. Ja, verwacht je misschien van bepaalde leppers te volle, maar Maar ja, het waar is zo mooi. Ja, dat is mooi. En het is Burgum. Dat stinkt, dit is recordwaarde. Het wie krijgt wat brodzig, maar nou ja, de wien is lezen gaan. Het is rustig. Iets koeler als straks. Maar we zijn er nog lang net. We gaan alle jaar 3 voorronden sprongen en daarna hebben we nog natuurlijk een spetter in de finale. We hebben echt een sprong meer gehad zoals een 3 sprongen. Dus de finale werd elke keer weer op 0 begint. Ja. Dat kunnen we net genoeg weer helden, want dat maakt deze wedstrijd uniek. Gewoon wij tellen al deze sprongen mooi voor het eind. Maar hier in Burgum bij het Koningslepen gaat het echt om de finale. Dus het is ik wel eens de goede sprong voor de finale bewaren. Misschien zullen we het er dan maar op smieten. We pakken de sprong op van Hilke Brouwer. In opste concentratie. Zelfs wil de pols iets meer naar rug. Dat ben je lietse details, hè? ja, dat kan wat Annie Hedek zei, toen het blok een beetje scoren of bovenaan wat omgooien, dat kan per lepper wel wat verschillend zijn. We zitten net alle jaar als een pen en rocht in die stok. Ja, en als dat heel stabiel is, altijd stabiel skever in, ja, dan kun je die stok er een beetje op zetten. Je zit boven de sticker, boven de sticker en dan toch weer dat er een gelijk stil loopt. Dan loopt hem helemaal stil, ja. Ja. Toch wel vaak
vaak probleem om het zo maar te zien wat er op de jongenskans optreedt op dit moment. Ja, en toch zien we de vlagen helemaal slap heen. En het werd er eigenlijk ook redelijk kalmerend. Dus de wind gaat er wel aardig uit. Ja, Dus nou wordt het echt 4 waar. Dit is het beste waar, toch? ja, dit is het beste waar. Hij is net les van de zinnen. Nee. Dus We ja, beginnen bovenaan de lijst. Met wel leuk om te zien. Hè? De orenliepers staan zich wat voor te bereiden. En dan ben ik qua klimpje al met ze dan even wat slagen in door echt even dat gevoel te krijgen. Even de spieren op spanning te brengen. heeft ze alle wedstrijden. Dus dat zijn al die lietse dingetjes wat dan ik mooi helpt om je lichaam ik in goede vorm te krijgen. Maar toen was ze in In de famkes hebben we Nina alweer kleersteen. Voor mij zit Nina op dit moment op het tweede plakje. Goed Ja. zien kan. Hier op het tweede plak. Ja, met 12 meter Ja, ze 53. natuurlijk als thuisfavoriet heel graag mij wel die finale in. Maar had wel jongen dat de grote favorieten al jaar per keer wie het springen. Dus zelden nog wat bispringen. Dan Want moeten ze ze zitten even ook in de zien. stad. Ja, goeie sprong, Ja, hè? ja, keurig. Ja, Oh. pak je dik de leiding hoor. Draait Ja. de handen op elkaar en dat Ja. is terug te. Ze zei zelf, het brengt geen druk meer hier in Burgum in mijn thuisplakje voor de titel springen. Stiekem brengt het wel een heel iets beetje druk maar. Maar Ja, zij maar dat dit is een zijn famke ja. die had dat nodig. High five, dat heeft ze juist nodig, daar gaat ze goed op. Zie je, High five is het even nou wat je natuurlijk wat hier uitkomt. Bij de jongens Rutger Piersma zit Ja, er weer de echt goed senior. in, hè? Had hem nou echt eindelijk. Ja, moest eens even Heel zien. goed uit. Hoe de derde punt in. Die had je zet hier een 20 meter nou. Ja, ik En zei dat die moest. jongens, maar dat is de senior natuurlijk. Nou, we zijn los in de derde ronde. Twakje wiert en dan moet je. Ja, Druk hij sprint aan je hier een neder, dikke Bart. 20 meter, ja. Ja, druk aan je neder, zo Bart. En dat is dit Rutger even zien. Ja, we zien het al in zijn eerste sprong. Nou, het ziet er wat zien aan. Ja. En nou ligt er het echt zien. Dus Nieuw persoonlijk record. 13 meter 66. 13 meter 66 Een persoonlijke call voor van Nina. En dus ik een eerste plakje. Ja, Finale plakje wel, kun je zeggen. ja dat maar het haast wel zeker Pakken we hier wezen. allemaal op. Ik twakje wiert. Maar het er dus oer in überhaupt. En dat Zet nou ook een Is mooie het afstand mooi, erop ja. voor Hidden. Nu dus keurig naar de overkant. Ik ben wel benieuwd naar de afstand van Rutger Piersma. dit ben ik heel benieuwd Maar naar. ja, als je die derde sprong 20-0 zomer. ja, Nou, dan hebben we de eerste 20 meter. de toon is een beetje zetten. Ja. Ben je nou los? We hopen dat dat het vuur kan aanwakkeren. Hannes mij voort achter hem aan, dus er wordt een baltje alleen op 20 meter. Nou, dat zal Hannes heel graag wel Rutger inrollen. Piersma, beste seizoenprestatie, 20 meter 7. Seizoensrecord. 20-0 Ja, Sam. dat zijn wel, hè. Rutger hier nog net echt in het begin van het seizoen, maar het begint langzaam weer wat te komen. Nou ja, het FK zit er Ja. weer rustig onder te komen, dus reken er maar op dat Rutger er dan weer stiert. Hij is er maar bezig. Dat is toch wel bijzonder, hè? Dat je dan, hoe groter de wedstrijden worden, hoe makkelijker je daarmee omgaan. Ja, nou ja, daar kan hij goed mee omgaan. Ja. Ben ik het aantal sprongen natuurlijk wat makers. Dan had je ondertussen alweer een heel seizoen geweest en nou ja, 100-150 sprongen achter in de kontboesten heeft steeds. Maar dus die ervaring neemt al je mij. Ja, elke sprong is echt weer een beetje training. Dus ja, er hast gewoon leppers die pas gaande bij het seizoen beter worden. Sommigen hadden het omdat ze in het voorterrein te weinig dienen hadden. Dat loopt bij Rutger net. Alleen die had kennelijk wel die sprongen nodig om in zijn ritme te komen. Denk ik allemaal in opperste concentratie van het Heidenskip. Had een 11 10 steen en zit er Ja, behoorlijk. niet wat te snel. En Ja. een misgreep. Nee, dat, Dat bedoelt een halve 10 steen. die zal net haarzelf zo. verbeteren hierin. Nienke Kampen, daar de volgende. En Hannes Gerion. Hannes begint onze concentratie, zijn loop. Krachtige loopje, hè? Ja, deze is beter. Ja. Met de sticker, dat wel. En dan had er Mek wel Ja, redelijk niet wat nog wel. corrigeren. Keurig corrigeren. Weer over Ah, Ik pak een nieuwtje meter. Net een nieuwtje 34 voor krijg. hij Net liet door wel een goeie Rutger heen. uitsprong nog zien. de Jong. De groene bal, nog 4 voor hem. Ja, Het groene baltje. moest misschien krijgen wat te volle werkje om die stak erop toe te lopen. Om echt lekker vrij te springen. Ja, Corrigeerde hem wel weer. maar goed, ja, wellicht dat het toch in de finale straks zit. En dan, ja, dan zoekt het maar weer eens een keer dat de haast wat meer lengte heeft, Ja. wat betere klimslagen en dat het een hele vierde sprong wordt. Harde kaart staan. Weer En we hebben het. Nee, Vaker wiet en een trekker wiet. ja.
Ja, dan ben je voor niks naar Burgkamp. En dan is het altijd even ziekje waar helpt de finale, maar bij 3 keer wie het kun je wel zeggen, die helpt de finale net. Nee, dat hoeft net in de wachtkamer. Uw analisten wel handig, maar voor het zelf net leuk. Want even kom je net, zoals Bart zei, van niks naar Burgen. En dat wil je net. Als dat ik was van die wedstrijden, dan staat van ik ben je verneerd. Ja, klopt ja. En dan, nou de tweede keer denk je, gadverdarrie. En Een soort gevoel naar huis. men bij worstje. Ja. Nee, maar soms heeft ik wel een goed gevoel, hè, aan een wiertsprong. Dat is als dan krek net dat derde punt helles, dan hoeft het net per se een verkeerde sprong te wijzen. Hè. Dus laten we dat net vieren. Maar ja, uit de Kastra, wie krek echt een paar keer, te... Pak de tas in. Baalt. Ik denk ik ben er klaar Ja, mooi. klaar mee. Ja. Weer de famkes Zijn we hebben. bij de Famkes terug. Nienke Kampen. Ja, wel een goede uitsprong. Dan trek Toch je wat 18 snel. steen, een tweede plakje. Want nou daar. Nee, wie het krijgt net. Nee, Nee. verbetert zich net. Nee. Blijft dus zeker op positie 2. En dan zult er weer op spannen waar het eerst gaat. Jasper Henstra of Reinder Haanstra. Ik denk dat Jasper eerst gaat. Nou, dan is Udeburg aan de leidster in het klassement. Het topoperaire shirt is daar getuige van. Nienke Klein-Velderman. Middelste score is Jasper, die gaat als eerste. Jasper Henstra. Met een zeesprong denk ik even veilig stellen. Die finale nog vanavond. 2 keer wiertsprong. Ja, Hij zal nou echt wel een ik een afstand jongen zetten, die lid op man. trein hartstikke leuk springt, maar in de wedstrijd komt het er maar net uit. En dat is echt wel schande. Misschien dat er nou dan wol uitkomt. Oh, echt. Prima op de stekker, Zit dat er ziet er goed best in. uit. Lengt hij niet slagen. Nee, Prima, maar helemaal heel rap en Helemaal scheef. Ja. scheef. Ja, toch wel helemaal de verste hoek opzocht. Het houdt in dat Reinder bij de jongens vooruit springen kan, de stokleider Brugs. Weet natuurlijk dat de Rianto naar leiding gaat, dat nou dan nog. Maar zelf wel graag verbeteren willen. Hier het stabiele eerste sprongen. 1858, no charity. Kan hij daar nou hinnen? Had hem wel Nou, weer moest mooi. je Prima zien. uit. Ja. Het idee dat de Niet te scheef snel. is. Ziet wat Nee. te vlak voor mijn Iets gevoel. skiën. Ja, Begint dat je stok begint te zwiepen. hij zit ik wel echt mooi te zien hollen ernaast. En dan gaat die stok toch richting Us. Dus dat ben van die lietse dingetjes dat er misschien probeer ik in om krijg wat rug erachter te blowen. Ja. Met maar liefst 1844 een persoonlijk record. En door in de finale. Baalt er behoorlijk van. Ja, maar goed, Ja. hij had de finale nog, denk ik. Hè, als de afstand zo just. Dus Dan ja. gaan we langzaam naar de dames, denk ik. Want daar hebben we nou Nienke Klein-Velderman. 17,68 maar toen. Ja, de famkes, ja. Ja, Ja, ja Nienke Nienke had 2 keer weer staan. Dus ja, hetzelfde verhaal. in het leidershirt, ja, daar hebben we wel wat van verwachten nou. Die zal de druk enigszins vullen, denk ik. Hoe druk hebben, Ja. ja. Maar ja, wellicht dat ze lekker goed giet en dat we nou gewoon een topsprong zeggen. Ziet die eerste sprong zo verschrikkelijk heeg, hè? Ja, die ziet er goed uit. Ja. Maar ja, Ja, loslitten. machine. Echt wel kracht. Hoe leger Oeh, in. te vlak erin. Ja, te roender. te Dat vlak. redt ze Ja. net. Nee, dit is net haar Geen dag. finale. Nee, Ik vind het nooit Burgenkaam. Nee, Het is heel sneu om te zeggen, maar het is de hutte realiteit van het vierleppen. Finale voor de allereerste prinses. Is het dan druk van zo'n shirt, van het klassement shirt? dat kan zeker. Maar het is soms ik even een krekje daai net hebben. Of nou ja, dat de eerste 2 sprong dat je wat ziekje van dat je net die constante factor hebt. Wat Bart toen hier. Dus ja. En soms kan het ik gewoon, nou ja, iemand zien, ben je fit of ben je net fit, dat speelt het al heel mooi. Ik maar kijk hoe je villen. Ja, en dat, bij de jeugd is dat natuurlijk dat super constant is nog het meest variabel natuurlijk. Maar de minste routines erin slieten. Als de jongens haast als een Han en Isbram Galema, ja, die al 30 jaar routines erin Meer dan slieten. 2000 sprongen. Ja, Komt hij bekend voor. Dat Ja. is op meer dan 2022, 30 nevens mij. Ik ben Holle, dat is hetzelfde meer. Nee. Ja, ik zie daar nooit mee. ik ben van de feitjes. Riemer Durk ondertussen. Goeie loop, hè? Oh, lietse stapjes Dribbel. erbij. Ja. Onder de sticker, ja. Echt een dribbel op de laatste Wel meters. sterk in de loop, maar Ja. Ja, ik dacht dit die tros zetten, maar helaas, nee, ik krijg net. bij de jongens. Jorrit Boustra. Nee, Aten dacht ik nog. Oh ja. Atemir. Ja. Nog één deelnemer daar. 20, 27 sprongen.
het Bart Helmholt achter zijn naam staan. Ja. Hoe krijgt de wijze? Ja, er zullen nog een paar bij Maar dat- komen, ja, maar ik dat net maar al komt- meer. Mooiste zin zit op zich heen niet, hè? Ja, hij had echt Lange een mooie slagen. stabiele loop insprong. Ja. Ah, Baalt ik nog, dus gaat wat te snel. goede motivatie om van de week weer lekker hard op werk te gaan op trainen. Ja, want wat Annie had ik zei, hè, het is net altijd negatief wat je te wedstrijd gaat. Je kan er ook positieve dingen in halen. Ja, zeker. Ja. En dat is, daar kun je op trainen. Dat neemt wij mee naar de volgende training, naar de volgende wedstrijd. Dus altijd weer koppen voor en trok niet in. Ja. Sprongen waar ik altijd filmen terug ouders, dat zie je nog weer bij ons op televisie. Dat sprong vet even nooit zien wordt, want voor de coach is dat dreig om te zien soms. Springen we terug bij de famkes. Jana Ja. Galema, ja. Galema, Heel ja. heeg in de stok. Prima. Mooi, Ja, uitsprong. die neemt al vet de leiding Ja, van ja. Nina. Neemt de leiding over van Nina. Ziet er wel fantastisch, heel voorzichtig loopje hier ze, maar ik denk, ja, Ze kwamen in één keer als een duveltje uit de dood. Ja, de Alle high five. klims, ja, alles klimslagen wie goed. En, Dat ziet er prima uit. Want ze gaat voorbij het balletje van Nina, 1366. je was soms ik herst, hè, als nog net zo vaak heeg in de stok zitten herst, die uitsprong, dat is moeilijk om te trainen, hè, om echt een keer uit zo'n moment ja, dat te filmen. Dus dat is ook een stukje ervaring. En ja, wat Bart ik zei, hoe meer sprongen als het maken herst, hoe meer ervaring. En dit ben ik alweer wel leermomenten. Tredje 28. Keurig, mijn persoonlijk record. Ja. En dus ik een finale plakje. Daar gaat niet meer hoe in, hè. Ja, dat moet je nooit zien als commentator. nee, maar dat is wel link. Dat betekent dat rechts rustig blijft. Maar ja, Else Kleinvelderman moet er dan nou er nog is in nog, komen. er is nog iets, dus Ja, Sprong twakke wie het. Maar ja, bij de Ik jongens krijg van hem Stellingwerf. junior of senior. Ja, Nou had Fijke mooi, ja, hè? ja, Nou had Fijke ja. mooi. Zo, moest eens even zien. keurig. Je hebt echt richting die 900 meter. Ja, hij meldt hem even. Ja, Ja, de junioren weten straks Ik dacht er zit meer in, maar dat hoopt hij niet groot. actief zijn. Minimaal 19 meter. ja, maar je gaat je mooi richting die 900 meter. Dus, Die had er nodig. Ja. Voldoende op de finale te halen. Nou, daar komen ze nu bij lange na niet mee. In de finale. met het bespannend waar het eerst gaat. Else Kleinvelderman of Jorrit Boustra. Ik ben naar allebei wel nieuwsgierig, want Els is natuurlijk wel bepalend voor de ranking. Jorrit weet al wel redelijk zeker dat de finale had. Els het keer wie het sprongen. Mat en nou dus sowieso erheen, hè. Zo simpel is het. Maar zo simpel is het net. Nee, Dat is het mooie van het vierleppen. Het is heel simpel, maar het is net simpel. Daar giet ze. wel een mooie insprong. Iets onder de stick. Maar moest stil. ze even Helemaal zien. stil. De punt niet. Ja. Oh! Voor de tweede keer naar rechts. Ze komt scheef. Is lastig te zien vanuit uw Dan positie. schakelen we ook naar Jorrit. Het ziet er keurig uit. Ja, dit is weer een technisch mooie sprong. Ze Ja. komt. Och. Skiën. En op Jorrit een onval kennen we op de 18 meter die zit. Goed bij het stikken, Zit er nou beter in? Zeker. Ja. Nee, Gottek de vier uit koers weg. Ja. Maar ondanks dat, ja, echt wel een vierde houdspunt nog. Ja, mooi centje meter. Ja. Nog heel die op een tweede plakje. Want Ryder Haastra zet in de eerste sprong die 18,58 del. En daar zou Bart al van, daar weet ik net of ze daar ook heen komen. En op Nauta is dat nog een slagen, dus die stiet nog op in. Maar Jorrit Boustra heeft gewoon zo'n meter nog staan. Ik weet wat je krijgt uitkomt, wat uitmeten. Daarom stiet die stok ik in het zandbed. Ja. Ik denk, waarom prikken ze daar de hele tijd zo'n pijltje. Dat is om de meter weten te letten wat ongeveer landen is. Of ongeveer, wat gewoon precies krijgt landen is. Ja. En die meter die stiet achter in de hoeken. Dan nemen we jouw azen weer maar mooi. Ja, ondertussen hebben we de Famkes gewoon. Dus daar weten we welke drie Famkes naar de finale gaan. Dat betekent dat Jana Galema van Warkum op een eerste plakje stiert. Tredje 28. Nina van der Vliet. Die is dus vol de thuisvoordeel. Het ze uitmoken, ze zou het brengt druk mooi. Maar ik veel geen druk. Ja, het tweede plakje, tredje 66. En Nienke Kampen van het Hoitenskip. Giet ik mooi, tredje 18. Dus dat is een keurige finale. Hoe de tredje meter zal je. Ja, nou ja, de Hastellandpeken zijn alle afstanden in op 0. En dat is natuurlijk voor Famkes als Nina en Dat is nou en Jana schande. Ja. Galema. Die springen allebei een persoonlijk record. Hun vierste afstand ooit.
ja, die beginnen aan weer op 0. Dus dat wordt nog wel een hele spannende strijd. Hè, Is bij de dat Famkes. frustrerend dan, ja? Ze lieten wel een mooie reeks in. Dus Ja. het kan samen wezen dat ze haast zo'n sprong herhalen. Dus wij intussen koffie krijgen van de prachtige vrijwilligers in Burgen. Want we zijn al familiegevoel, dat hebben ze hier wel. Dus willen de commentatoren en ik net in de kelt staan zitten. Nou is dat ik dreig maar 27 graden, maar we krijgen wetter vanzelfs. Dat is al je super regel hier. Gaat hij zich plaatsen voor de finale. Dan gaan we Daniel terug naar de Veenstra. wedstrijd. Daniel Veenstra van Buitenpost. Zet er wel mooi in. Nee. Keurig, En hij hij zit zit ermee achteroer. om. Giet achteroer. Weer net hoe dat eerder punt. Nee. Ja, besluit toch even naar beneden te zien en dan wist hem kwijt. Schande. Nou, dan Hilde Brouwema. 2 keer nachtsprongen. Ja, dan moet het. Zo teken je de finale, dat is heel iets meer uit. Ja. Nee, de Famkes stieten dus. Dat valt niet mee. Ja, en bij de middelste kans, daar kunnen we nog niks van zeggen, want dat is een mixklasse, junioren en senioren bij elkaar. Ja, toevallig strijden zie je ook een Ghazali het in elkaar natuurlijk, want we hebben maar 1 koningstitel. Ja, want wat is de mixklasse correct? Ja, de mixklasse is eigenlijk een groep waar die als junior en senior voor plaatsen kiest. Ooit destijds hadden we een senioren topklasse, senioren A, senioren B en alleen nog 1 groep junioren. Maar de junioren waren zo goed en we woonden tot de jeugd meer de mogelijkheid aan. Dus toen ben we begonnen met een mixklasse. Ja, en dan kiest dus, als je beter bent dan een senior, dan kiest hij gewoon in mij springen als junior zijn. Dus die verkwalificeren. En dat jouwt eigenlijk best wel een mooi effect, want dan krijg je een beetje kruisbestuiving. Jongens maar toch, het zijn oren, grutte knapen, het zijn senioren springen. Daar kiest alleen maar voor van leren als junior zijn. Zo doe ik maar een echte finale natuurlijk. Ja. Hier ik. Daarom zou Bart ik, we kennen nog niet hoe zitten, want ja, dan moet nog sprong weer in de orenklassen. Senioren topklasse. Ja, eigenlijk de enige klasse waar nog een ontknoping komt, dat is nou bij de jongens. Daar Ja. hebben we nou Ja, Hilke dit Brouwers tegen. Reinder Haanstra stiet er op een eerste plakje. Daar hebben we een tweede plakje bij Jorrit Boustra. En een derde plakje voor Hidde Galema. Ja, dat zal het plakje wezen, denk ik, waar Hilke zich nou op richt. Hilke is net een jongen die is voor een jongetje meter al op tekening kist. Hielke mat dan oer een 14 meter 99 hinnen. Hij schrikt 2 keer wie het gaan, dus op in dat opzicht moet er hem zelf nog wel echt even bewijzen. 99 volt het wand, Ja, denk ik. 15 meter, maar Hilke zeker springen kan. Mat wel kennen, hè? Maar ja, 2 keer wie het. Als je stoklengte, maximale stoklengte broekt hij deze jongen al wordt. Dus hij had het gevoel dat er zo 4 klimmen kan. Nou ja, als er zo heeg komt, dan gaat er een jongetje meter. Spray erop, waar is dat voor dan net? Dat is echt even om je extra grip te krijgen. Hè. Dat is hars en dat plakt goed. Dan blijft het goed aan de stok vers plakken. Maar net zo volle dat er letterlijk om vers plakken blijft. Maar dat is toch die klimslagen goed maatje kist. Echt heel belangrijk voor een vierlepper. Ja, want ze had ik nog een rubberbaan om het enkel. Ja, dat is een binnenbaan van een fiets. En dat is gewoon nog steeds de beste combinatie nou. Dus ja, al Dat jarenlang. is voor Maar grip. voor grip. Zodat je echt die voet goed je neerzetten kist. En best eigenlijk op stiest, om het zo maar te zeggen. En dan te jaren, maar die haars, het is de beste combinatie. En dan ben je er nog bij door een spoenskien. Dat is waar blessureleed. Dat is Pakken een we. plakje. De sprint van Hier komt Hilke Hilke Brouwer. Brouwer. Zit er wel prima. Ja, met nog die 4 Nee, meter net dus. wachten, jongen. Nou, Nee, ja, te laat nee. stellen. Dit ziet er wel spectaculair uit, maar niet te wetter. Dat betekent dat Ik denk dat er net Zonde. wachten hier dat er een pakje hier. Ja, veilig is. dat ziet het je nog. Krijg Nou, dan je weten we bij de jongens ook water naar de finale gaan. Hè. Dat is Reinder Haanstra, die 1858 werd Bart Vottendal ik zo van zei. Daar komt geen 1 uur heen. Jorrit Boustra stiet op een tweede plakje van Reduzem met Santje 06. En Hidde Galema van het Heidenskip. Die neemt het derde plakje met 14,99. Werd dus niet schrikt. Hielke Brouwer nog toch, misschien kan ik daar ook heen. Maar die gaat voor de tweede keer te wetter. Ja. En dan maakt ze dus op voor de nieuwe categorieën. Dat zijn de dames topklasse, de senioren topklasse en de junioren topklasse. Ja, daar verwacht je toch wel wat geweld van uit deze hoeken. Ja, want ik vreeg dat je niet schrikt dan je het was juist op het meeste uit. Dus zo is dat die dames topklasse, hè. Daar zit het geweld.
Ja, zeker. Nou ja, goed, dat heeft zich ik wel bewezen in de laatste weken. Maar hier, ik ben al een zandje 88 in Driels. Ja, die is krijg waarom. Ja, ze is op vakantie geweest, heb ik begrepen. Dus het is even afwachten. Ja, maar ze wie ik ophouden, toch een studie in Eindhoven. Nou komt ze dus waarom en voelt nou ook dit soort sprongen. Ja, ik heb hem zien echt, alsof ze nooit fut geweest is, vond ik. En haar talent heeft ze, maar ik zeker nog haar routine en haar krachten. Dus, Ze is net stappen met trainen. Hè. Ze had in de winter gewoon pro-atletiek. En dus juist ja. bij de vrouwen is toch wel een heel groot verschil. Maar het is maar een grote power in de loop. En, maar het zit natuurlijk bekend om een sterke oren. Dus daar pakt ze nog heel veel winst. Maar het klimmen is iets trager geworden. Die hoeft ze van de week zelf daar. Af en toe gewoon. Dat komt er echt wel weer bij. En het blijft gewoon natuurlijk een topper. Het fenomeen is het Ja, al, hè? zeker. Dat is een fenomeen. Maar ik trots die krachtige loopkist die stak gewoon zo 4 uit de hand. Hè. En dan just dat ze echt al een grote voorsprong heeft op de concurrenten. De jongens wordt de finale ingenomen door Jette Dalema. Studeer het elders in het land, werk het elders in het land en dan met het dreig combineren. Ja, studeerde, maar ze werkt het nu ondertussen. Ze is Ze weer is om, nog ja. een hier in Verwoorden, vlakbij. Is weer waarom. Dus, ze komt nou af en toe hier te trainen, af en toe traint ze in Boetenpost. Maar ja, de training dat scheelt toch als die even wat meters meidje kist. Ik ben benieuwd wat eruit komt. Ze heeft een beetje les van de rug, manje. Dus ik hoop dat de week vakantie haar goed dien had. Dat we altijd een beetje strijd tussen je, hè? Ja, nou goed, op een gegeven moment wie is er met 4 voorbij. En dat maakt niks. Dat weer een leuke concurrentie. En je gaat altijd voor die topsprong. Maar als er dan nog iemand is die gewoon 4 springt, dat is hartstikke leuk. Dat zet jezelf ook op scherp. En de jen daarna is maar het alleen maar verder groeit. En dat heeft ik resulteert in haar hele prachtige 4 sprong. Dus alleen maar mooi voor de sport natuurlijk en voor haarzelf. Waar zit hem dat in dat zij zo goed is? Nou, ze heeft wat Bart zei, een hele krachtige loop. Ze heeft die stak heel 4 uit de hand. En ook dan naar mezelf zeg, ik ben altijd aardig voorzichtig. Hè. Ik zie het op zich goed in die stak, maar dan het doel is natuurlijk om die stok verder te krijgen. Want dan met die afstand uiteindelijk ik verder. En dat het maar het gewoon hele winst te pakken. En ze heeft echt die lengte in de klimslagen. Als er een keer in zit, nou dan maakt het zich echt meters is maar. En die combinatie, dat is gewoon uitzonderlijk bij de dames. Ze is gewoon zien dat nou aan bij de vrouw is gewoon dat er een heel groot verschil in klimtempo vooral zit. En Marit is een dame die wel heel veel energie en effort stutsen had altijd in het klimmen. Ja, dat neemt mij. Die klimsnelheid dat bepaalt alles, want dat bepaalt echt die eerste slag die ze maakt, als die een insprong steeds. Maar als die snel oplopen kiest, ja, dan wist baas hoe die stok. Maar als correct altijd die eerste slag mist, dan best altijd 6 achter de stok aan te klauwen. En dan dat kost gewoon kost die elke sprong een meter. Ja. Zullen we intussen naar Anne Galema. Hoe routine sprutsen die wichtig is, wat Bart zei. Ja. Daar heeft ook een heel soort duels mee vochten. Ja, we praten met vochten. Ja, Anne van de week je traint. Ze er echt goed uit. Echt stabiele Anne, zoals ik hem lang net zien had. Dus ik ben wel heel nieuwsgierig wat hij je brengen kan. Fit en zeker. fris. Ja. Dat betekent voor de sport, hè? Zeker weten. Dus ik altijd die echt wel even zijn concentratie nodig heb. Hè? Dat is juist nou ik. Even focus. Kennen we dat ook in Jan Jilderdak? Kijk jij er eens? Ja, dat leidt er gewoon. Mooi op het puntje inderdaad. Even een ouwaatje. De winnen er helemaal uit. Ja. Dus dat is wel lekker. Ja, ik heb echt hege verwachtingen van deze tweede ronde. We starten met de senioren bij Anne Galema. Anne. Ik denk inderdaad dat Auke Jan eerst komt. Als je Anne als Sjen, Ja. Auke Jan. Auke Jan natuurlijk een springer hier uit Burgum. Alles wat voorzichtig. Ja. Net voor het derde punt winnen. Nee. Heel wat hier op deze scores. Wetter. Ja. Het derde punt werd dan het voen. Daar komt Anne hoor. Anne de Gliek. Ja, Net goeie een bij loop. het stikkeke. Mist de insprong een beetje glieden wat met de voet. Ja. Wordt richting de 900 meter. Komt je maar op een vierde plakje denk ik. Enigszins wat grote passen in de aanloop, maar toch, toch nog een prima sprong voor de eerste sprong. Bij de vrouwen
Sanne Boustra stiet aan zijn kleer. Afdeling Weensum. Komt uit Reduzum. Correct afstuderen, diploma hellen. Dus lok mensen gedaan mooi. En ja, dan ben een heel soort die op zijn bed ook in. Maar veel jeppers bloeien altijd, of altijd, meestens gewoon lekker thuis. Veel jeppen. Ik heb niks leukers verzinnen. Sanne zei inderdaad, mij, ik ken niks beters verzinnen als het veel jeppen, dus ik bloei hier. Ik zei, dat is gelijk. En dat vinden wij heel mooi. Ja. Daar gaat ze. Wim Terpstra moedigt Ja. haar aan. Coach. Goeie loop trouwens. Ja. Keurig. Ziet krek iets onder het stikkeke, dus op zich. Ik denk dat zijn krek wat heger is gepakt. Dan komt ze een heel eind. Docht de sportopleiding haasten. Dus die had wel wat met sporten. Bij de junioren aansten Douwe Abma. Just ik echt even goed dat ze die hars, nou ja, dat het even goed plakt. Een keer in de hand klappen, maar de voeten even op de baan. Op de baan. Ja, Douwe had maar de laatste weekend echt goede sprongen. Ik al een paar keer een jongetje meter. Had Zeker. natuurlijk een Germ en een McGiel als bliksemaalleider. Maar in de schaduw springt deze jongen echt hartstikke leuke afstand. Ja. Ja, krachtig Zet hem. sprong. Oei, Mooi hoort in. Ja, ik denk we laten hem nou rennen. Sheridan hem goed. Nou. Ja, keurig. Nou, we zijn al los. Ja, een Ja. goede centimeter. Maar ja, ook deze jongens weten, ze moeten zich plaatsen. Ik zijn de grote jongens, zijn de senioren. Dus zelf volledig van de bak maken om bij de laatste 4 of 6 te komen. Ja, de mixklasse, de seniorenklasse en de juniorenklasse. Gaan voor de eerste 6 pakjes. En als je weer de 20 zal van het gepiers maar staan. Dus dan hebben we ongeveer op eind dat ze sowieso wel richting 20 meter matten. Dan gaan we maar Rutger Haanstra. Het gaat nog heel lijn hoor. Zet toch wel aardig in de stok. Ja, hij klimt altijd heel snel. Ja. Maar is de laatste keer helemaal met de oren in de waren. Het laatste stuk dribbelt er heel wat. Dat er ook kinderen net meer lekker in de stok komen. Anietto zei dus hij klimt heel snel. Wat is nou beter? Staan gewoon naar boppen of zo gauw als mogelijk Bob inwezen? Nou, dat hing het ik een beetje van, oh, wat voor jepper had je binnen. En dan, nou ja, we hebben bijvoorbeeld Marit, die had hele lange, krachtige klimslagen. Maar Rutger, die moet het echt voor zijn snelheid hebben. Die is, nou ja, iets lietser dan zijn concurrenten. En ja, en dan is snelheid gewoon ik echt heel belangrijk daarin. Ja, maar ik denk wel dat Gerrit Terpstra natuurlijk het grootste voorbeeld is. Er is niemand die zo snel klimt als Gerrit Terpstra. Klopt, En zeker die trouwens weten. zo snel te klimmen de stok bij hem houden kan. Ja, Ja, die klimt gewoon 2 keer per wedstrijd die stok uit. Ja, dan ja. rijdt het op een gegeven moment 21 meter natuurlijk. Ja, klopt. Maar Dijkstra van het Hoitenskip. Ja, maar van de winter heel wat aanvallen, heel wat traint. En wordt beloond bij die een valt- hele mooie eerste klasse lepperij. Iets nog hoor. En passeert het nog. Ja, ze Ja, zie je er wel erop. in, maar het is nog net Miste haar eerste slag helemaal terug. om op de komen. Ja, ze ziet er wat leeg in. Maar goed, het valt mij, ze is net wie het. Dus dat is ik waar, nou ja, voor de volgende sprong. Ik corrigeer hem knap. Ja, Verlien hier boomscoach bij het Twakamp. Oud hier ik weer. Oude rond hier ik weer. Die had er wel doel hoor. Enthousiaste Techniek. dame, erg bevlogen in het speeltje. Dus ja, leuk dat ze nou fysiek ook in staat is om zich te meten met de grote dames. ziet ze ketelaar hier. Ja, zit is een jongen, dat is ongeveer, hè. Dat is of ze roegen stouw of hij klimt opeens die stak heel mooi uit. En dit weer de eerste Ja. categorie. Hij gaat te snel. En dan zegt ze een liedjes klimslagje. Het is, nee, dit wie hem net. De toenmalige PR. En nog steeds denk ik. 21, ja. Bloed bij de junioren de Santje 50 van Douwe maar staan. Maar ja, de junioren en de mixklasse en de seniorenklasse gaan voor die finale plakken. Ja, Freek Kramer had de stok zetten. Santje 50 is een goed Frederik Kramer. Vlien hier Kening. Sprong doen haast. Alles. Hoe die in 20 in of zo wat. Ja, Wil staat echt. Nou, de heilige graal van het filet, maar het is wel een mikpunt. 21. En Frederik scoorde ze Vlien hier uit de mouwen. Alsof het neer wie. En waar weer? De gieter.
Goeie loop voor Freeks in de waan. Ja. Pakt hem goed. Goeie eerste Keurig. sprint. Geeft je record een jongetje meter. Zo. Hup. Nou, dit is echt een hele goede eerste sprong. Ja, Ja. je kist wat mee. Ja. Geeft je mij een tweede plakje, denk ik. Liek het erop dat hij terug gaat. Dat nog een naaimeten. Wat nog even goed naaimeten worden. Want ik zou niet schrikken hadden we dan een stok in het zandbed zetten. Want dat je denkt, hoe komen ze toch bij die afstand? Nou, dan wordt een stok in het zandbed zetten. En dan wordt er verderop meten maar een kastje. Dus het gaat echt digitaal. Het is net op de gok. Dat ken vanzelfs ik net. Die zeggen we nou Sigrid Bokma. Ja, die kan ik samen echt een vierde sprongdeel zetten. Het begin dit seizoen ik echt zeker als Shinlitten. Dus benijd wat ze nou Shinlitten giet. Hayden Skip. Ja, zit er goed in, Zit er hè? heel mooi in. Zeker Keurig. weten. Ja. Moesten ze even Je hebt Shin. er toe hoor. Zo, die u. Ja, Ja, makkelijk hè. zeker. Zo zei ze, je zit nog volle meer in van een jong als dit zo just. Ze binnen los. Ik weet Ja. ze net bij het Lintje opleidt, maar dan leidt ze Steve Sinoor. Dat komt wel eens op 16 meter lezen. Ik even te twijfelen, dus Ja, maar dat lintje verschoot ik bij wedstrijden. Wat net standaard bij Jelte. elke. nee, werd net Ja, er zit wat te vol om hem in te zien. De 2 lintjes in de midden, die je daar joggen. De blauwe, dat binnen mikpunten ongeveer, maar die liggen net bij elke scores liek. En je joggen daar in beeld ik dat stakje, dat witte marere stakje, 15,49 voor Sigrid. 1549. Ja, dan leidt het Lintje dus op 16 meter. En dat is een eerste plakje voor de Dit is Alex. een mooie afstand om uit te iepen hier. Zeker. Dat stakje Churio, daar meten ze het mooi uit. En dan Churio daar verderop een kastje staan, maar die ja, het statief eronder, die draaien poortjes daar. Dat gele ding, rugs in beeld. Bij die stoel daar, dat is de meter. Ja, je maakt het eigenlijk een driehoeksmeting. Hè. Voor de wedstrijd worden alle kansen, dan worden van voorkant al inmeten. Dat worden vaste eikpunten. En hij berekent heel snel, volgens mij met de stelling van Pythagoras, de afstand. Het is van eine scores om te mooi waar ze deel komen, het achterste punt. Dus Ja. als je deel komt, maar je zorgt dat je voor hoe vallen, wat het kan natuurlijk. En dan heks op de skans. Dus alles wat scheef wordt, wordt er weer al. Het is hetzelfde als bij het vierspringen, net achter hoe vallen. Maar ja, bij het vierspringen kom je van oude meter als het nou het zou wezen. Hier een 2, hier kom je van nou 10. Al wat meisjes. Dus succes mooi, net achter hoe vallen. Dat gaat wel eens mis. Sietse Bokma stiet zich voor te bereiden. De broer van Sigrid. Goeie concentratie, loop. Had hem wel knap. Ja, hij stelt hem goed. Nee, net. Toch scheef, toch uit de koers. Ja, Hij moest hier toch wat- het werkje. Ja, zijn eerste klimslag doet net helemaal lekker. Bij de vrouwen hebben we Femke Kleersteen, Femke Rispens van Nienhoven, Grijpskerk. Had de titel van koningin, het Vlakker verliezen hier woon. Een sterke Zo, hoor in, prima daar zit er uit. best mooi in. Zo, ja. Keurig. Ja, Ja, die zit bij het baltje in de buurt. die gooit zich ook in de strijd. Terwijl ze nog redelijk vlak erin ziet, maar toch een beste sprongruut. Bij die 1549 in elk geval in de buurt, maar volgens mij... En dan gaan we langzaam. er is... er is krek naartoe in mij. Dan gaan we langzaam richting de juniorenskans. Want daar had Michiel Zijlstra, dat haar favorieten voor de koningstitel, had Nou. Michiel Zijlstra de stok zetten. Van de grote favorieten. En wetende dat Germen het net is. Hè? Michiel Zielstra. Verlien hier. Fries kampioen bij de junioren. Is echt een heel groot talent. Kan je nog van talent spreken, want hij liet zien dat hij gewoon mooi dacht om de prijzen. Ja, Dus dat talent is hier al een beetje omgroeid. Ja, ja. Favoriet. Ja. En dan Jondal, wat je concurrent Germ Terpstra er net is. En Bart zei al, hij weer vanmiddag. Toen sprutste hij ook niet helemaal om. Dus we gaan zien wat het mooi de druk die hij had van Michiel. Hij heeft hem zelf Jondal op. De eerste. Dat is een jongen die zien Michiel gitaar en nou komt hij erom. Ja, keurig. Krachtige loop. had een heel lang om, maar pakt hem mooi hè, pakt hem mooi. Toch? Ja, ja. Michiel. Zo makkelijk op de Nou, punt even favoriet. springen. De eerste 20 meter van bij de junioren. Hoe favoriet sprutsen?
Nou, Zo'n Hij liedje laagt 20 wijzen, maar hij kan de totaalleiding wel zo nemen. 20 zo'n natuurlijk van Rutger is nog steeds de vierste afstand tot nota van Joert. Was het altijd voetendaags de rubberbaan aan in de Ja. wetter wat er luidt. Had je denken, waarom wacht het hij daar? En op de middelste score zit ondertussen Isbrand Galema de stok te zetten. Nou, de man in vorm natuurlijk, maar zijn 2089 van de week in drills. Ja, is dat een jongen die zeker meedoet voor de titel. Maar toen 20 zo'n heen af, maar heen in elk geval in de buurt komen. Dat is een beetje een punt. Miguel zet een jongetje 73 del, dus neemt net een leiding hoor. Keurig in de zo, stok. Ja, iets te vlak, denk toch ik, niet maar- koers, helaas. Nee, dat wie hem net. Maar ondanks dat denk ik net een hele verkeerde sprong. Qua nou ja, de eerste klimslag, de loop. Nou, van spektakel naar spektakel, maar het had de stok alweer zetten, is dit leer. Maar het op de eerste seconde, de Gietse. Hier straai on. Goeie loop, Nee, maar nee, valt er een hele grote laatste pas en dan komt ze net meer omheen. nee, die helpt het derde punt net. En dus is het zwemmen. Dat is voor het publiek al onhoffelijk, maar dat is voor de leppers net leuk. Daar komen ze net voor. Dat is een beetje de contradictie, nemen ze dat mooi wat van het vierleppen. De plont zucht er heel mooi uit. Dat is net wat je wil. Je wil dat ze naar de andere kant gaan. Juist, Nog één dame te gaan. Noah de Boer van Mora. Ja, de junioren moet even wachten. Ja. Want de senioren Een de ronde lidsgroepje, ja. maken. Hè? En bij de dames is het aan de beurt om Noah de Boer. bij de junioren 4 vermeestingen op de list. En bij de senioren zijn, en we zijn al nog elke ronde tegelijk. Dus dat de junioren dan klaar binnen. Ja, 4 ben je er klaar zijn, maar er even wachten worden tot de oren 2 bij de senioren klaar binnen. Dus dat je denkt, wat wordt dat lang? Dat klopt. Ik zou zeggen, neem een ijsko. Maar dit mooi waar. Gewoon zie ik altijd pak een bakje koffie, maar ik denk maar 27 graden dat een ijsko ook wel lekker is. En wij terug nooit naar het Bransma. Voor insprutsen die het soms liepen kan, met alle respect als een kranten, maar op de hege momenten er altijd stiert een Fries kampioen worden kan. Ja, en dat het zit Pinaert altijd in de details. En vooral in zijn laatste stukje omrennen. Dat klinkt heel specifiek, maar hij liet er wel eens de spanning van zijn heupen afvallen. En als juist hem zijn bekkenkant leren, en dan komt er net meer omheen. En dan komt er als een zaatzak in die krant, dan had er echt nog eens een keer spikes on. Dat klimt al moeilijker. Ja, en als dan die stok echt nog eens chin hast in de sweep, ja, dan wordt het zo'n vervelend speeltje. Dan is er echt niks om in die stok te zetten. Ja, Terwijl hij hem wol had en hij pakt hem, ja, dan is de baas op die stok. En dan is dat dan, maar wij staan maar boven. Ja. Want hij had de spikes on, waarom is dat? Voor de grip? Ja, dat is toch een stukje onloopsnelheid waarvan hier overtuigd is dat het op spikes fijner is. En dan zullen we hier dat er maar die spikes in die een Is hut een onderin loop- het. Is iets beter. Ja, Keurig. Wat er ja. over het derde punt komt, dat lijkt het mij net. Het scheelt Oh, net dat doet alles. zingen. Het zegt er Oei. mooi uit. Ah, de verkeerde Nee. kant uit. Nou, laten we Helaas. dan van heen komen. Daar kom je wel van 1,5 meter naar beneden. Dan Ja. is het een eind naar beneden en dan is het maar 2 meter wetter wat eronder zit. De noemen Saan, Giet de Wetter. Door hier zit door de spikes. Bart, is er een kledingvoorschrift bij het Philips, maar mooi gewoon met jezelf willen. Ja, qua bovenkleding natuurlijk hebben we het sponsortenu en schoeisel of een boom aan mijzelf weten. De spikes is wel heel lang een discussie geweest, want die zo'n de nieuwe carbonstok een beschadigen. En carbon is natuurlijk heel gevoelig voor piekbelasting. Alleen dat we hebben wel bewezen dat een krask in de lak dat niks doet, zeg maar. We zijn toen aan het experimenteren geweest met spikes met plastic napjes eronder, maar ja, die slieten zo hard dat straks alle wedstrijden Noorden dapjes gaan moesten. Dus het is wel eens wat ziekje, maar nou ja, Naart is ervan overtuigd dat er gewoon fijner rent op spikes. En, ja, dat zijn keuzes. Die mooi dan zelf mooitje. Wat voor stoon nog kan je het? Gewoon op dit voeten. Ja, ik hier gewoon mijn binnenband van de fiets om en dat wie het. Ik broekte wel altijd even zo'n foam dingetje ertussen, hè? Een soort skomlaagje. Echt voor de bescherming, want anders heb je samen de bovenkant van je voet op een klom en dan wordt het pijnlijk. Dus, en het is net in je wedstrijd in de week, hè? Het binnen 2 en de trainingen, dus ja, je wil je voeten wel het hele seizoen goed broeken kennen. Ondertussen Noah de Boer bij de vrouwen. Oh, en dan rennen als een kogel. Dat gaat veel te snel bij Noah.
Goh, wat loop. Ja, ongelooflijk. Ze Daar knalt in de er wat stok. beduust van. Ik denk, wat gebeurt er? Ja, De rap dan? Nee, nooit te rap. Maar gewoon een stok een heel eind verder zetten. Alleen ja, kennelijk had ze enorm volle vertrouwen. Want Saha ik had dit seizoen nog net onrennen, jongen. En dat bewees ik wel, want ze gaat als een raket naar de andere kant. Dus Ja. kennelijk had ze hier het vertrouwen in de loop. ja. En nu is het echt even zien van, nou ja, zet ze maar eens verder. Het ze dezelfde loop. Ja. En hopelijk pakt ze hem dan en komt ze snel bovenin de stok. Ja, dan gaan we naar een van de grote favorieten, Joert. Fijke Stellingwerk bij de senioren. En Fijke hier natuurlijk zijn laatste wedstrijd. 21, 68, 66 uit de Holland. Excuus, pakt Bouw. nog mooi. Bouke de Jong, excuus. Een van de grote favorieten natuurlijk, want die had het shirt on. Ja, en hier de vorige wedstrijd oppermacht. Leidt toen 12 centimeter van het Fries record of van Nat Brandsma. Bij de top 3. Hang helemaal bovenin, prachtig mooi gezicht. Ja, zeker. 2 rondes te gaan. Op is de concentratie. En Tante Niels. Ja, Ja, als die die pakt snel hem niet van rechts bij, hè? Ongelooflijk. Zo, de u. Aardig uit koers, springt een jongetje meter. Aan de kant. Ja. Bouke is ik zijn jongen die gewoon heel makkelijk klimt. Dat hebben we bij Germs jongen, we hadden correct horen. Ja, dan kiest de stok wat meer bij die horen. Ja, en als die stok maar vaker nog uitklimt, ja, hij gaat nou scheef. Aan nog een keer naar links geven en dan een keer rood en dan leidt hij gewoon weer hoe die 21 meter. Deze sprong is binnen de sector, denk ik, Bart. Dat zal eromheen je. Ja, Sector hier met niet correct hoor. Dat is een meetwind. Eigenlijk had je de buiten vallen, dan telt de sprong net meer mooi. Dat is een heel soort om te doen. Ik zie je er net weer mooi vermoeien. Komt er op deel dat de Friesen en de Hollanders zo wat zuiver zien hoeren kosten. De Friesen hebben lauwer voet. Het is eigenlijk de breedte van de schons. Bij de buitenval in het zandbed, dan val je er net meer mooi in de sprong. En dus BS juist krijg je gewoon dan. nou aan een Bouke als juiste te die springt je een jongetje meter. Eigenlijk als soort boetende sector wijzen. Wat is hier qua veiligheid in het geding? Helemaal niks. Dus, en hij kende mij wel de finale helje. Een jongetje meter draaien springt hier nou. Ja, daar maak je samen de finale in roegen, terwijl de sprong net telt. Deze telt dan wel, want hij staat op het boord. ja. En dan gaan we de tweede ronde in, denk ik. Ja, we hebben iedereen hoorn. Je staat er 100 tweede ronde in. Auke Jan had de stok al klaar bij de junioren. Nou, Auke Jan, lepper van uzelf, van Burgum natuurlijk. Auke Jan Yilderda. Een Wie krijgt wie echte het? trainingslepper. Springt op trein in de sterren van de hemel en op een wedstrijd komt het er net helemaal uit. En hij houdt ik eerlijk daar. Ik ga verschrikkelijk les van spanning. Ik kom dan in mijn kop zitten en ik begin na te denken. En, ja, dat is zo schande, want die jongen springt hier alle trainingen een jongetje meter. En op een wedstrijd komt het er net uit. En dat is voor coach Bart Helmholt frustrerend. Want je hoopt je dat hij op de grote wedstrijd natuurlijk gewoon springt. Ja, ik giet Lauwe Roos om. Dat zie ik dan toch iets in hollen te kraaien. Misschien Joet. Als je dat het slag is. Ah, nee, niet eronder wel. Ik een jongen die er zo verschrikkelijk vol voor doet. Hij mist je net een dag op leppers heen. Hier is hier altijd man Jonas zelf trainen, These Jonas jeugdtraining Jan, Toonse Jonas zelf trainen, Waanzin of Vreten Midjes jeugdtraining Jan. Nou, mijn beetje geluk had ze Waanzin een wedstrijd, zaterdag is een wedstrijd, nou, de weken waarom. Hoe beziek is dat toch uit de hollen te kraaien? Dat hij dan die stress. Ja, het is wel de stressfactor, hè? Dat is net. Ik had er zelf ervaring mee. Het had mijn proto-Friese titels kosten in mijn juniorentijd. Ja, dat moet er zelf leren. Je moet overtuigd rijden van zijn eigen ken. En dat kennen een oor 100 keer in hem zeggen, maar dat moet eerst inwekje. Nou, de tweede ronde bij de Sana zit er al Zo, mooi in. ja, klim toch. Ja, ja. Ja, keurige sprong. Net een slagje rennen, maar die shot dat baltje daar echt verschrikkelijk via voet lezen natuurlijk. Nou, is verder dan had de vorige sprong. 3 meter zo'n 20, denk ik. En Harling Adema pakt hem echt bij netjes. Ja, nee. Nee. om zit hem te dat wordt sturen, het slag het net en Nee. gaat dan de andere kant uit. Helaas. Helpt dat nog sturen? Is dat nog Soms kan het helpen, hè? Ja, zeker. En soms ik net. Dat is het juist chinburgers. Maar dat is echt het onvielen in de stok. Het is heel lastig. Ja, we gaan in Holland iemand rondrennen, Jaco de Groot, de Nederlands recordhouder. Die had nog net een Nederlands recordsprong zonder te verrotten in de stok. Ja, Ja. dat is gewoon een kunstenaar in de stok. Ja, Ja, die maat al zijn records had er al een Google in weg met de stok. En die zei dat ik had dat gewoon nodig. Ik moet zo'n sprong moet ik een beetje sturen, want dan zit er het mooiste in. Ja, ja die speelt maar de stok als dat juist. ja, dat is prachtig om te zien. Maar wij Ja. Friesen vinden dat toch wel moeilijk. We zijn vaak een beetje lomper en wat stugger in onze bewegingen. En dan helpt corrigeren vaak net. 22, 21 stiet het Nederlands record op van Jacco.
2000 centjes zetten. Dus dit is al, nou, net haast 10 hier, nog 2 erbij, dan zie je het 10 hier. Ja, maar hij plakte voor het hier nog wel 22 meter erachteraan. Dus en Rian Baas ondertussen, ik hoorde 22 meter. Dus we komen wel weer steeds langzaam weer wat in de buurt. En je ziet dat de sport evolueert, het heel dit beter. Want Perry Vlien wie 21 nog de heilige graal. Ja, zeker. Ze zien stiekem al 14 naar 22. Ja, maar we zien naar Gerrit Terpstra. Ja, die springt het 20 nooit gemaakt. 89, 20 87, Ja. 21 87, 21 89. Dan is de man heel iets eindje. Hè? Het is net 4 meer, hè? Nee. Maar ik de routine bij mij het springen, dan ja, dat is ongelooflijk. Zien wat er eerst komt. Ik denk, je hebt bij de junioren eerst Douwe Abma. Ja. Had hem wel mooi. Zeker. Zit boven de sticker. Draait gelijk. Ja. Je ziet het in de corrigeren, Ja. maar het is net helemaal slagen. Nou, dit die corrigeren om terug te blowen. Dit Ja. ging net om nog 4 te springen. Om 4 te komen. En dan zien we dat Rutger Haanstra de beurt jouwt aan de dames. Omdat zijn afstand, de jongens gaan toch eerst meten met worden, dus je moet toch wachten op de meter. Dus dan zullen we eerst de dames krijgen. Geven nou Mare Dijkstra. Tredje 15 del zetten. Dat is nou een 5e plakje, dus dat is net genoeg. 15:49 moet wijnen, maar dat is wel een Beste loop van Mare. Ja, niet te te vlak mooi. erin. Nee. Ze doekt wat in de stok Ja, en dan de- komt hij in gewicht, komt er nog achterom. Ja, dan wordt het heel moeilijk om de eerste slag te pakken. De laatste passen zich, zodat ze een beetje voorover boog. En ja, en toch net lekker die eerste in die stok aan. Ja, voor haar komt het sowieso op de treddensprong naast. Ja, dan had Rutger nou ondertussen langer nog wachten en langer nog geconcentreerd. Dus je de stok best wel recht opstaan. Dat is wat ik bedoel. Dat zijn deze loop is iets beter. Ja, deze sprong zal Maar- het net worden. Nee, hij is het even helemaal kwijt. Schande, want het is wel een mooie stilist. Dit is nou een Fries die worsthoek in de corrigeren. Ja, ziet ze Ketelaar dan erop of eronder? Ja, in de zin dat zoals hij dus van de ene sprong is een bol en de oren totaal net. Nee. Je houdt zelf gewoon dat er wat rustiger wordt is in de holle en dat er daarom beter kan focussen. Nou, dat hebben we de eerste sprong net helemaal zien. Die wie echt heel roeg. Ja. Alleen dat hij die rust kan oppakken, ja, dan springt hij echt best makkelijk die 9 meters. Zit nou nog op 15:88. Dat is bij de junioren een tweede plakje. En dat is dus lang net genoeg voor de finale. Want het is junioren, mixklasse en senioren. Dus ik zou zeggen, maar de eerste of tweede worden misschien. Is dat Ja, ik denk dat de afstand bepaald wordt. Het is wel over de 9 meter, maar worst mij. Zo, Had hem nou beste wel mooi. insprong, ja. Ja, Pak die hij gaat nou wel lengte, redelijk uit koers, denk ik. iets scheef, ja. Maar de 16e loop al volle overtuiging. Denk je een centimeter. Ja. Nou ja, Stevens zijn plakje bij de junioren wel, maar weet natuurlijk dat er maar die senioren mee moeten en dan zullen we toch goed die 9 meter moeten. Want ondertussen hebben we al redelijk wat 9 meter springers bij de senioren en Michiel natuurlijk bij de junioren. Sowieso al 3 meters en die 8:74 van Arne Galo. Maar Ja, En- en een 20 van Rutger. 20-0 van Rutgers die ik nog Zeker. zelfs. ja, en Daar Hammers is nog natuurlijk. niet in, hè? Dus men weet, we moeten 9 meter springen waar we mij de finale in. En als dit Sigrid zit ondertussen met Clea bij de Fraulie. Nou ja, zat zij hier en dat we Ja, ik ben benieuwd naar weet deze eigenlijk dat ze sprong. nog 4 sprongen heeft. Dus dan, Ja. dan kerst een mooie jongen tegemoet. Ja, en Sigrid kennen, dan is dat voor haar ook wel een ontlading dat het zo gaat. En Ja. ja, hopelijk is de lijn trots zetten. Focus bij Sigrid. Springt zonder de rubberbaan om het ankel. Stokking. Houdt Nee. een beetje in, volgens mij Die inderdaad. een oren insprong als Ja. ze krijgt. Nee, Ze houdt in. Ja, ze voelen nou wat in de kont. Ja, ja. Dat ze wat achterover slaat. Een zeg holle maar. reg. Ja. Ja. Futten dadelijk terug bij de senioren. Freek Kramer. De Echt een Winnaar jongen die van Vlien hier. super snel klimmen kan. doe 21-39. En wat zet er nou op het scorebord? Heeg in de stok. Ja, Heeg maar erin. zo. Snel klimmen, dat is wat ik bedoel. Snel niet erin. Ja, Ja. Zo. zet er Breng bijna je uit. voor de 20. Ja, Draai de hand op elkaar. Flint doet die stok boy. Hebben we er een 20 meter bij. Gaan we over de 2007 gaan we het kwartier slaan. Dat weet ik niet. Maar Ja, Rutger heeft 20-0 staan.
in de... Hetzelfde erom spannen of dit verder is. Ik ook zelf inderdaad op een 2010 ongeveer. Het uitmeten. Wacht je vanzelf even op. Het is geen record, want als er een record sprong wordt, dan wordt er extra lang wachten met het naaimeten. Want dan wordt het nog even 3-4 keer extra naaimeten. Ja, dan moet het meetapparaat weer op mij eikt worden, zeg maar. 20 meter 23. 20, Nou, 23. vierde dus, hè? Ja, Dan pakte de leerling hoor van Rutger. zeker. Verliezen hier de Koning met 21-39. Dat is dit nog net, maar dit is een keurige sprong. Jelte Veldman hier. Ja, Jelte komt op IS ook wat boven het rowen hier in Burg. Maar Oei, Dat oei, wie oei. een mooie beeldspraak. dit hadden we heel veel van hem zien. Ouder aan Jerren eigenlijk. Jelte heel vaak wie het. Maar de laatste weekend had er opeens een slag te pakken. En springt er zich toch leuk. Had er zich de eerste klas insprong. En dat er toch wel leuk mee. Had al veel podiumplakjes pakt. Ja, zijn weer Femke Rispens. Ja. Ziet zich nou keer te maaien in Sprong echt makkelijk Ja. richting die 16 krijgt. 15 tol of ze krijgen. En ik ben benieuwd dat ze weer die kracht zien liet. Echt die explosiviteit. Ja, Femke had dit seizoen een beetje problemen met 2 klimslaan en dan houdt ze op. Ze maakt eigenlijk even terug. Zie je dat slagert. Koningin Zo, van Verliezen knal hier. erin. Moest Hele eens beste in. loop. Ja, moest eens even zien. Toch Hier weer ik weer koers. scan. Ja, nou, als dit toch rood doorgaat, Nou, dan maakt Ek aan, dan maakt het nog aan de bak. zeker weten, ja. Ja, en ik voor Sigrid, ja, het is een goede concurrentiestrijd daar bij de dames. Heb je redelijke zekerheid van de finale. Michiel Zuid is onder tussen de stak aan het zetten, maar op de achtergrond ziet ze Bokma, die had de stak al klaar staan. Ja, ziet ze het hem ik een heel eind staan. Ja, daar wil ik aanroepen Michiel nog wel wat door zeggen, want ik zie het krijg water even stil. Ik zie het even mij te zien en mij te rekenen hoe via Michiel die stak zet. Maar Ja, ondertussen eerst even de aandacht voor Sietse. Vier het wedren bedoelt Bart dan. Dat pakken we haast even op, want we pakken eerst nog even. Ziet ze Bokma mooi. De broeders van Sigrid Bokma van het Hoytenskip. De computer geeft aan 6 meter 23 uit de sector. ja. Niet ietsjes fut, Ja, maar doet maar pakt hem wel mooi. Moet er achter Nee, blijven. dat de het koers. 4. Nou, dit komt mooi uit. Michiel maakt even wachten op de meter, denk ik. Dan kunnen wij het verhaal even aan horen. De stok 4 zetten. Ik zie even mij te rekenen in mijn zitsen. We gaan door die streepjes op de stok en ik tel even mij van boven. En dan had Michiel de stok gewoon op 12 een hele meter hier staan. Ja, had ik dan rekening naar mijn eigen destijds Nederlands record, 21,60, had ik de stok op 11,60 staan. En Michiel zet die stok dus al een meter 40 voet. Ja, dat is een meter die krijgt cadeau. Daar hoeft niks voor te doen. Dus dit is... Dat is bizar hoe vier die jongens de stok al hadden staan. Ja, dat is echt wel de kracht van Michiel, hè, dat Ja. er hem Safir heeft. En, Die moet er nou wel bij komen kennen. Dat je ook denken, waarom zet dan net ook in die stok zo 4 voet? Ja, Nee, je mag wel hoe derde punt. je moet er wel in komen en je moet ook nog eens op derde punt komen. zeker, ja. Dat je ook thuis denken, ja, dan moet er ook niet in die stok zo 4 mogelijk zetten. Dat is het idee, maar net te 4. Nee. Want dan kom je er niet meer bij of je gaat net door het derde punt heen. Ja, je moet Michiel ook nog- natuurlijk een grote sterke kerel. Hè. Qua kilo's wordt heel wat kilo's die stok in. En dat scheelt natuurlijk enorm. En zit aan het zien, hij had een hele rustige, stabiele loop, maar er zit verschrikkelijk volle power in. Dus hij is wel snel. Ja, vooral die laatste pas, hè, dan moest ik die snelheid mooi omheen Ja. krijgen. Hè. Dat is Hij just heeft hem soms, zelf. soms blauwe lippen wat te vlak of, Ja. of hij krijgt ze die knal in de regen, om het zo maar Ja. te zeggen. En bij Michiel leidt de uitdaging in beide voeten even via terug zwaaien. Die wordt eigenlijk langs de stok zo 4 mogelijk naar voren zwaaien om die stok in juiste spoor te zetten. Zo, Ja, en dus dit ja, keuren we ja. in. Oei. Maar net helemaal dus. Nee, je krijgt hem dus net op derde punt. Jammer, heen. jammer. En dus die de stok misschien te 4. Nou, en dat denk ik eigenlijk net. Ik denk dat zijn rechtervoet behoorlijk achterbleun. Daar had de baan komen. En vaak best dan geneigd om die zo snel mogelijk achter de stok te rollen. Wat let Marit in ondertussen? Ja, Giet Maar iets het geven. springt zich in ieder geval richting finale nou. Ja. Neemt je het derde plakje, neemt zo het denk ik. Nou ja, dan kiest die derde sprong iets vrijer springen. Maar er voor 14-42 springen, dus die Sanne Bouwstra nou op een derde plak. En op een eerste plakje nog altijd Sigrid Bokma met 15-49. En op een tweede plakje Femke Rispers, de koningin van Verliezen hier, ziet nou 15-12. Verliezen hier sprong ze 16-4.
Isbron Galema stiet neer. Sprong Wiert in de eerste. Keurig op de sticker, Ja. dat is klasse. En Giet dan mooi, rugtoer. Dat een Ja. gestrekt uitsprong. Moest wat te snel alweer. Ja, dat is hun handelsmerk natuurlijk. Hè. Rugtoetspringen. Ja, dat is wel vaker. Hè. Als het dan wat snel gaat, dan probeert het er toch nog een goede uitsprong uit te persen als het ware. En ja, daar kun je soms nog wat beters mee pakken. Maar in deze sprong nou ja, voelde het net een heel soort dag. Isbrand is al op. Helaas. Nou, het elke niet in de stok nog de wetter zetten maat, vind ik één ding wel even nieuwsgierig voor de cameraman. Want Bob op de heuvel, de rug achterin voor hem, is in algemeen meestal te zien. Dat is ook de charme van deze sport. Er binnen nou meestal die ter fietsen die denken, hey, wat gebeurt hier al? Ja. En dat is wat je wil in Burgum. Ja, daar is Burgum natuurlijk uniek in qua plakje. Ja, mooi te plak. Mooi gezicht als van Ouderk is haast net krijgen. Prachtig om te zien, dat ben je mooi. Ik zou ze wel uitnodigen voor de koffie hier op het terrein. Dan gaan wij als Kleppersclub er ook nog wat Daar op. ga je hem wel, dat is dan wel weer. Het Sintje komt er nog even bij. Je charme is ik weet je hem nooit deal. Ja. Typen. Maar het jouwt niks. Als de liefde daar maar ontsteert, dan komen ze de volgende keer wel. Prachtig shot. Heel mooi. Ze ben je een jongetje voort in Burgum. Nou, waar de boer had de stok zetten bij de vrouw. Ja, verbaasde Aniette en mij krijgt mij haar oren in. Ja, echt een powerful. Als ze dat nou wel lezen kennen, stok zit ook griezelig vier. Dan kunnen we eigenlijk zien hoe plat eigenlijk dat ding lijkt. Ja. Ja, en het is eigenlijk nog maar, ja, ik maak net zeggen misschien maar een famkes om te zien fysiek zien ze. Maar als dan die stok al zo plat has te lezen, ja, dan is dit wel niet voor de toekomst. Ja. Ja, nou ik het eerst. Dat is nat. Ik ben benieuwd dat ze die snelheid echt omzetten kunnen in een felle eerste klimslag. Ja, nou, de sticker zit ook nog wel redelijk heden. Dat ze die kunnen pakken, Ja. dan wordt ze mooi lanceerd eigenlijk door de stok. Ja, zeker weten. Concentratie. Zucht mooi. De stok. Voor Nart is dit heerlijk, want die wil graag zo lang mogelijk het wachtje. Ja, maar Had ze hem even al. zien. En toen maakt ze er een prachtige Ja, sprong van. liet slagje tussen terug. Ja. Ik denk net dat het genoeg is voor het tweede plakje. Hand op elkaar. We zetten door. En ik heb inmiddels dus gewoon Nart Brandsma. Voor het tweede plakje moet ze nou 1484 die Mark die spreekt al zetten. Maar het van der Wal. Dat is wel juist. Door maar Na het bronsma, we zijn al dat haalt ze niet. hier niet. Die heb ik in als een kranten. En dan bedoel ik met alle respect voor zelfs. Maar op de goede momenten samen Fries kampioen worden. Dus we hopen op een goede sprong hier, Rick. Dat je Dus de niks loop hebt. is beter. Ja. Dan pakt er hem echt beter. Ja, als, giet wat Maar dan mat het te hut. Ja. Brengt je wel een jongetje meter. Ja, even mooi gemaakt met Ja, lientjes. Zeg Een maar. jongetje 20, een jongetje 30 denk ik. Het zal die kant nu gaan. Ik weet niet of dat genoeg is op dit Dat is moment. nog de vraag. We hebben een jochentje in China staan. Jongetje 34. We hebben Rutger Piersma staan met 20-0 Saan. We hebben Frederik Kamer staan. 20-32 op een eerste plakje. Maar we hebben... Dat betekent dat we gewoon een drempelafstand hebben voor de finale van boven de 19 meter. Is het weer. Alle aandacht weer voor Bouke de Jong. Rustig zijn stok ontzetten. Scorebord van Brandsma. Klassementsdraai on. 19 meter. Jongetje meter 20 voor Nart. Ik weet niet of Dat is dat- meteen Screw ik op, maar dat zal nog. Dat is het vijfde of het zesde plakje Ja, op dat dit zal moment. nog een beetje on. Even zien. Ah, Hannes Ja, hier ik heb de jongetje drempel afstand, ja, ik de 34. commentator zeggen. Dus dan zou het zesde plakje wijzen nou voor Nart met deze jongetje meter Ja. 20. het zit wel op de wippen de wip. Dat is een plakje weet je net zitten. Daar wil. wil ze Ja, net zitten. Aan de andere kant met een hakken hoe de sleet. Ja, Is ik hoe de sleet. Bouke moet er ik nou hoe hinnen. Maar een jongetje 20 is vol aan afstaan. Weet je hoe hinnen, kennen, matten denk ik wel. Dat zou wel logisch wijzen. Want dat je denkt, wat is eigenlijk normaal? Wat springen ze nou gewoon? Nou, 20 meter is misschien een gemiddelde. Zo moet dat zeggen. Het zijn weer maar 20 meter met een basis. Ja, dat zou je wel zes kennen. 21 is een heilige graal, zou ik niet spreken, maar eigenlijk zeggen we met Philip maar weer verder nooit 22. Ja.
Ja, 21 heel, dan best echt al... Geweldig afstand met dat dat. ben fantastische ding. Maar dat je denkt, ik ga nog nooit naar veel hebt misschien dan bij deze denk om 20 meter ongeveer. Dat is de basis. Ja, dat hebben we gesprongen. Sjoen natuurlijk in de sprong van Rutger Piers, maar krijgt die 20 meters. Bouke de Jong van Parken. Ja. Bouke had hem wel mee, hè? Ongelooflijk. Keurig omheen. Bloedrucht. Springt direct een 20 meter. Hetzelfde leerling denk ik, krijgt net door, maar dat ik net bootjes, maar springt wel een 20 meter. Dus nou, Ja, jammer van die lietse misslag. Ja. Hè? Ja. ja, daar mijn mister krijgt de haan op de top, denk ik. Ja, zeker. Maar het wel een stabiele opbouw weer in de Ja, wedstrijd. voor zijn insprong net heel mooi, maar Nee, zeker net. Maar qua afstand het er de smaak te pakken, om het Ja. zo maar te zeggen. Dus ja. Je hebt ongeveer een mannenlijn als de Vries de 21 meter. Dus dat je denkt, hoe vaak leppen ze nou die 21 meter? Nou, dat zijn alle Vriezen. Ja. Hier 20 zit meter 31 voor Bouke de Jong. Dan neemt er van mij de leiding helemaal over. Ja, zeker weten, ja. Het wie daarvoor weer de 20-23. Sorry, 20-23. Dus hij is vredig voorbij. Ja. Dus dan gaan we ondertussen nog draaien man hoe de 20 meter. Ja, daar willen we graag een Michiel aan nog bij gaan. die daar wel de kans verschucht. Dat is net de volle vregen van Nee, zeker niet. Michiel Sielstra. Nou ja, dan zien we wel dat de afstanden die klimmen wat. Hè? En ja, dat is heel iets spannender. Nou begon ik er niet eens hoe dat rugzien hoeken de bult aardig vol begint te rijden. En ja, dat heb ik zo en dan gaat de bult er wel leeg. Dat is dan wel jammer. Als dat Bart zou hebben, hoop je dat ze hierheen komen voor een bakje koffie. En ik denk dat dat intussen ik wel in het geval wijzen kan. Lekker in de rest, mooi dichtbij. Zorgen we daar naar de sprong weer van Sanne Boustra. Ja. Zit er wel heel De- mooi in, hè? Ja, zeker weten. Derde sprong. Direct net. Kwalificeert er Bakje, net denk ik. voor de finale, denk ik. Maar wel een goede spetsuitsprong voor Hardwan. En hiervoor Auke Jan. Auke Jan Hilde daar. Draaien finale sprong krijgen we bij de vrouwen. Dus je moet er bij de eerste draai zitten. Ja, hier krijg ik een afstand van 15 meter 66. Had hem nou beter, hè? Zeker, ja, moest eens even zien. Sowieso verder. Krijg de hand niet op gewoon. Die kon je het derde plakje willen zo nemen. Ja, Is er ook heel Zul blij je mij mee. net de finale bij de Rutte jongens voor de totale finale rijden? nee, ik ben benieuwd dat hij verder is als Santje 24 van Sietse Ketelaar. Ja, daar ritten we wel heen, want het lijntje lijkt Ja, van dat mij op Santje meter. Ja, zeker. Dat is ik zo. Maar voor het klassement doet Auke Jan goede afstand natuurlijk. Deze eerste ronde telt al je mij voor hem voor het klassement. 18 meter 51. Zo, ja. Die gaan allemaal weer. Nee. Pakt hem nou net zo lekker. Nee. Nee, zijn eerste sprong wie echt Anne, een Anne stuk- Galma is ik verneerd naar Burgenkaam. Zat Kopt zijn Bart gat niet op tegen. direct heel hard saai. Verneerd naar Burgenkaam. Zo weet ik een frustratie, hij skopt zijn eigen gat op tegen. Nou, dan krijgt hij niet te meten en krijgt hij achter de namen. Daar ben ik ook bekend heen allemaal. De emotionele reacties. Daar is ook nooit last van hier natuurlijk. Ja, zeker wel. Maar het werkt twee kanten op. Het kan die helpen, het kan die het insteken. Het is voor het publiek natuurlijk mooi. Een beetje emotie in de sport. Met 16, 18 weet hij ook dat er nog een flinke stap bovenop moet. Nou jammer, ik hier Arne wel graag mij hebben, maar het is wel een jongen die... Anne is spektakel. Ja, Voor de finale. Dan maar wat spektakel maar van Mare Dijkstra verwatje. Van het Heidenskip. Misschien Ja. weer mijn verwachting is te heeg. Maar je Doop weet het krijgt nooit. wat in de stok. Hopen dat ze nou wat rocht erop kan blowen het laatste stukje. Dan zit ze er heeft, vaak mooier in. Tredje 15 steen. Dat is net genoeg. Maar nog 14,84 van Marit van der Wouw krijgt. Als ze daar net doorheen gaat schroeven, haar ik voor de finale uit. Nee. Oeh, Doop die er drukt. wel helemaal Ja, in. die Ja, schroef ik te uit. leeg. Schande. Ja. Die zal bij zichzelf afvregen werd dit precies. Maar ja, we hingen natuurlijk zelf ook wel een liedje in de holle waar we het lauwst mij hebben wel in de finale. En ja, die draaien die staan nou wel op 1 2 draaien. Sigrid Bokma, Femke Rispes en Marit van der Wal.
ben toch wel de drie dames die over het algemeen het vierste springen. Dus die wordt dan blauw maar voor zijn grote finale. Hier Douwe Abma. Zit er goed in. Zit er Zeker wel mooi in. weten. Oh, klimt Let er toch. hem weer in, hè. Die maar- krijgt ook. Oei. Zonde. Springt je lekker mooi 18 meter, hè. Het zal net genoeg wezen voor de finale. Dat kan maar dat er die Ja. slag in ligt. Krijg net. Nee, ja. Ondanks dat ze weten dat die senioren aardig op dreef zijn, toch de wedstrijd aardig. Het zit er wel in. Maar het komt er krijg net helemaal uit bij. Eerst al Goed. uit van Jura met 851 en nu wel. Dat best hikken en Toon Jonken de kansen van Driels aan het. Best dan ik echt zijn die het echt nooit die klasse shirt of vies alles prima. Nee, ik zeg alles. Ik ben net boen on een speciale klasse. Nee, hè? Nee. Nee. Maar sowieso, in de wedstrijden volg je altijd alles en je krijgt alles wel mooi. Het is een beetje, ja, bij jezelf ook op focussen natuurlijk. Maar hier ondertussen Rutger. Nee, we hebben een heel eind oer. Ja. Nee, jammer. Rutger Haanstra compenseerde het ook net goed genoeg en giet ik net naar de finale. Want die had een 16-18 staan en dat is lang net genoeg. Ja, echt een lepper die het oors wel kan, maar dat komt er gewoon net uit, joh. Nee, sommige stakken ben net meer te redden. En in die fase zit hij nou helemaal. Dat is wel skande, maar Had dit seizoen al een dagtitel binnenhellen. Maar ja, die en is door net. Dat wie doet de jaren mooi zien. Suske Inger. Het begin van het seizoen. Maar ja, dan moet de farm al bij je bloeien. ja. En dat doet de farm net. Voor Rutger. Zit ze ketelaar bij de junioren. Ja, die gaat eerst. Ja, hier krijgt toch echt wel een mooie afstand. Ja. Ja, zie je dat er het wat uitbouwen kan. Je hebt hem zelf helemaal op. In de oren in, Rutte passen. Ja. Wel keurig op de sticker daar. Te snel. Ondertussen gaat Sigrid op de achtergrond. Die klimt naar de stak helemaal uit. Zo. Die springt je dikke 16 meter. Zo, die u. Nou, moest eens even zien. Ja, Ja, dat doet ze dan maar even, hè? Ja. Vorig jaar was het 16:04 voor Femke Rispers. dat is een dikke winnoos. Ja, juist. Ik jaar op de achtergrond in de commentator zei ze vorig jaar weer het 16:04, de vierste afstand. Ja, dat gaat ze nou om heen. Ja, maar dan, Sigrid is echt wel een kampioenschapsspringer. En dat is nou ik. Ja. Ze kan goed, maar die druk om je in. Bouwt haar wedstrijd mooi op. En nou, nou deze sprong. Zie je wat voor afstand dat ze heeft. Is nog even een watje, dat wil niet. Freek Kramer bij de middelste, jongens, senioren. 16 meter 23. 16-23. Zo, moest eens even zien, ja. Keurig. En dat is 4 uur de winst van Vlienier in, 16 of jouw. Hoe de winst van Vlienier sprutsen Frederik Kramer, de Freek is er koning. helemaal. Met de Vlienier haast alle sprongen hoe die 21 meter. Maar dan niet het hier is het oren net. Nee. Nee, Frederik het hem net. Goed. Zit Freek er tussen? Frederik het met de 23. Ja. Dus, Is ik zo. Zeker, zeker. die is wel redelijk safe tot nu Misschien toe. heeft er dan nou ook iets te volle risico aan. Ja. Maar weer heel voorzichtig loop ik op het einde. En dan haast een heel eind oer. Dus is het wierd. En dat Jan over het eerst viel, je hebt hem zorgen. Bart, heeft ze nou eigenlijk heel soort klein mooi of zo? Hoe gaat dat eigenlijk? Ja, ieder krijgt 3 sessies kleren van de bond. Ja, maximaal kun je natuurlijk 4 keer weer gaan. In een normale wedstrijd dan haast 4 sprongen maximaal als die plaats voor de finale. Joert haast dan 6 sprongen, dus zo is het 4 keer weer kunnen gaan. Maar nou ja, je krijgt 3 sessies van de bond en we zijn één grote familie, dus hij rent uit de kleren dan krijg je van wel een sessie kleren. Maar als je bij de technische commissie onjan, als mijn oornoemer springt en dan is het weer roem. Ja, want is dit noemens even op het shirt, hoe wordt dat verdeeld? Ja, dat zal je binnen eigen noemen steeds, maar die haast die hele carrière, mits als die dat shirt passen bloost, dan haast die eigen noemer. Femke Rispens bij de dames. Koninginnen van Vlienier. Ja, zit er wel heel mooi in. Keurig. Ja. Als ze omheen komt. Nee. Ah, nee. Oeh, nee, zonde. Ja. Nou, De dreiging zit Ja. erin, hè? Zo. Jelte Veldman hier op de voorgrond had het Joert net. Twakke wierd en traaike wierd. En het publiek weer. En dat is altijd heel mooi, ja. Ja.
Misschien die het net gauw bij het vier hebben, komen die denk ik in helemaal voor ons die zitten. En die dan tegen krijgen het ze beste plakje te zetten. heel gauw de rekening presenteren. Die komen hier dan in Burgen niet denken, wat zit er ook in hier 4 voort. Waar ik mooi voor. Ja, dat doe je bij sportwedstrijden. Hoe meer voor hoe beter. Het kost het niet om hier even het vier te volgen. Dus dat is mooi dat de bulten weer vol zit hier. En dan denk je als toerist, we gaan lekker voor ons zitten. Ja, en dan krijg je dan de rekening van presenteren. Of ja, het is zo'n 20 graden, maar niet uit. Een beetje wetter erbij. Dat ook zeggen. Heerlijk toch? Ja. Het is een moment van ontspanning hier, hè? Dus, Degene die net het wetter op ziekje wil is Sietse Bokma. Ik zie het, ik kijk even naar de achterkant van de voorste regel te zien, maar ik ben wel Corrie en ik ben aan 12 oud-voorzitters van Friet Leverboen. Dus op zich zoen ze maar te weten wat voor positie dat ze die hier zitten nemen. er veron, ja. Ik zie erbij en ik dacht dat zijn toeristen. Ja, die zo'n witte matten waar ze zitten. Maar. Ja. Ondertussen zit ze weer klaar, Sietse Bokma bij de senioren. ja, die moet even onder de bak. Ja. Krijgt zijn insprong net helemaal lekker, begon voort wat te sturen. Ja. We zagen al dat bij die tweede sprong van Noah de stok stukken beter stond. En dat begint aan. Ja. Deze is volle beter, maar dit helpt er net. Hij helpt het derde punt net. Nee. En dus vinken we die hier gauw voor de finale. Nee. Ja. Nou, ja, de vinkjes we zetten. Nou ja. En hoe we onder de bak sprutsen, Michiel Zijlstra is de stok ontzetten. Ja, ze is zich toch mengen willen daar in die, bij die senioren, maar die shot dat hij toch ondertussen al 3 man over de 20 meter binnen. Dat is wel een jongetje trein zonder gaat er staan. Simon Nies krijgt altijd een stok heel vier. Ja, Het wordt heel spannend voor Het wetter hier bij hem. Vier bij de schanswaai. En dan mag je erin springen. Ik ben benieuwd wat er nou doet, want krijg je er natuurlijk die wiertsprong. niemand minder dan Daarvoor die Jontje 73. ja, ik ga even met zijn coach aan het appen was, dat is zijn trostwaai net al maakt. Ik hoop dat hij daar wat van mij neemt. maar beide wel in staat om Een jongetje in trein zonder gaat er staan. Ja, er zit er nog redelijk 7 in de finale. 7 in de finale, want er staan nog 20 meter boppen. Draaien, dat Rutger stelt dan Piersma, op de vierde plak. Veer Kramer en Bouke de Jong. En dan staat hij in die op het vierde plak. Bouke de Jong nog altijd onder leiding, 20-31. Maar dit precieze dat Michiel na de 20 meter, nou mat, is een groot woord. dat Maar zou- Ja. om zeker te wezen wel, want hij zit Zo nog onbekend, ineens hè. van Galema staan. Hij zit nog naar Brandsma zit er nog staan. Altijd ervan uitgaan dat er nog iemand toe heen gaat nou op dit punt. Ja. Marit van der Wal. Marit komt eerst. Goeie loop-insprong voor Marit. Ja, lengte in de slagen. Kom op. Ja. ja hoor, Ja. keurig. ja, Nog richting net een door de baltje. 16 meter. Net Nee. door de 16 meter, maar Maar hoor wordt richting een stabiel de baltje. finale in. En hier Michiel al. Noah de Boer. En dan is hij niet gauw achtergrond. Ja, Nee, Michiel loopt hem scheef. Uit koers. inderdaad, bij die inzwaai. Ja, hij zwaait er helemaal omheen. Ja, hij had hem net rug te pakken, zeg maar. En dan gaat hij Ook scheef. Michiel weet straks. Ja, dat is soms dieren even een skipje voor de cameraman, want het is wachtje en dan is al je tegelijk. Dus het kan wezen dat in die... nou, we nemen zelfs alle sprongen gewoon mooi, dat wel. Maar het kan wezen dat je af en toe denkt, hé, daar gaat hij op de achtergrond. Dat klopt. 15 meter 71. Ja, bij de junioren hebben we nou iedereen gehad. Bij de senioren topklasse moeten nog een peer. En bij de dames is Noah de Boer Dan aan nog één deelnemer eraan gaat. Noah de Boer. Kiesbrand. Is Brand Galema. Eens in concentratie, je komt er om. Noah is 15 meter 12. De afstand van specialisten. Had hem hier wel mooi. Ja, ja. Had hem heel mooi. Zo. Giet in de punt, Nee. hè? Oh, Jammer. Hij loopt hem scheef. Kande. Ja, Maar je bent wel heel mooi rustig in de stak. ja, maar ik dacht dat er nou een oorkant gaat, dan loopt het misschien goed. Maar hij gaat helaas ja, de kant op. Net hoe je in de punt heen, hè? Dit is een sprong, werd Jacco dan mooi omgeën. Ja, Hoe nou? ja, die hangt dan helemaal op de orenkant. Ja, Met hier voet los, in hand los, dan hangt het helemaal als een vlaar Ja. dan onder de stok. en dan toch de goede kant op te krijgen. Want hoe is dat voor Jeppe, Zanne, dat je dan op die stok gaat en het is toch 10 meter hecht, halve meter hecht. En je bent hik en toon in de sport, je bent er echt mooi opgegroeid. Maar het is toch wel een oudstaan, hè, dat je dan hing je. Ja, zeker. Maar op het moment zelf, dan ben je er eigenlijk helemaal niet mee bezig, vind ik het. Nee. Wat ik altijd het spannende vond, is dat dan juist die oudzet, om gewoon die voet zo dicht mogelijk bij het eind te krijgen. Want er was net de volle oer, hè, want dat biedt met ten koste van die oudstaan.
Maar juist dat punt, dat is toch genoeg snelheid heeft. Maar ja, de ene de beter in als de oren. En ik denk dat het voor mij, dat wie net mijn sterkste punt. Want ik moest juist iets rustiger onrennen om toch die goede trosvaart te hebben. En sommigen die knallen erin en wit alsnog die snelheid omheen te krijgen. Dus dat is echt een uitdaging. Maar als dan één keer in die staks is, dan heeft het eigenlijk soms helemaal net in de gaten dat ze heeg is. Ja? En daar is ik die coach voor die achter die stiet. Die is heel belangrijk. Want als dan Craig Skate kiest of toch net hoe de derde punt komt, die shut dat. En dan zelf veelst het dan soms Craig te let. Ja, ik zei wel, het is best onnatuurlijk natuurlijk. Doe goes thuis ook net zo hard mogelijk in de lampenpelen rennen. Dat is eigenlijk wel wat we doen natuurlijk. Nou zit deze redelijk los en neemt hem wel mee. Maar het is wel een onnatuurlijk iets om zo hard sinds aan dit ding om te dragen. Nou, de boer, Matt, zien dat derde ding onderhaven. Deze krijgt 16-23. hartstikke best trouwens. Had een loop als een kogel, dat zie je weer. Hè? Ze mat naar 15 tolven van Femke Rispers en Giets en naar die 15 tolven. Nee. En dus kunnen we daar uittekenen hoe de finale eruit ziet bij de vrouwen topklasse. Sigrid Bokma, 16-23. We schroeven daar nog meer. Marit van der Wal, 15-21. En we schroeven Femke Rispers, de koningin van Feline hier, 15 tolven. Uit Niehoven, de Granger koningin. Naar Bransma in de middelste skans. We zijn al de spikes on. Zit Joert wel goed in de stok, moet ik Prachtige zeggen. loop. Keurig. Nee, scheef. Maar het voort werkje. Jims is het tagelijk, nee. Ja, Hoe zie je dat? Ja, dat is gewoon het punt dat er dan in die stok zit. Dat is gelijk, hij klapt neer of hij loopt hem te hut om. Of zo. Je begint zelf ook voor te zien. Van, Ja. ik zit net in een goede spoor. Nee. En dan juist ik al vrij snel die stok helemaal uit koers ging en dan wist dit wordt hem. Jim had het voet in de actie in de gaten, hè? Maar al die jaren ondervinding. Ja, Ja. op beide manieren denk ik. Kijk, op het moment dat het in de stok zit, en Nart is natuurlijk ook een jongen die een sleet aan ervaring had. Dus die vielen echt wel bij de eerste slag, dit wordt wat of dit wordt niks. Ja. Nog één sprong te gaan voordat we even gaan vrezen. Nou, weten we in ieder geval zeker dat Michiel maar is de finale in. Michiel is mooi de finale in. Misschien 1923. Bouke de Jong ik, misschien 20-31. En Frederik Kramer, misschien 20-23 ik. En Rutger Piers, misschien 20-0 Sam. Dat zijn 23 meter sprongen. We willen graag nog een heel meter erbij. Ik zoek rechts zitten, daar ken nog wel wat bij. Het waar is geweldig. Bouke de Jong, als iedereen het kent, dan is het Bouke de Jong. Nou, wel meer kennen dat zelfs, maar het neert van neert. Klassementstraaien. Die krijg je bij het vierleppen, omdat je de meeste meters lept had. Had je denken, hey, die heeft een heel hoog shirt onder als de rest. Dat klopt het. Zowel bij de dames is dat ook het geval. Bouke in opperste concentratie. Ja, en dan druk bezig met die stok te zetten. Ja, dan is je mooi het verschil. Michiel had die stok bijna op de top te staan en Bouke had hem volgens mij op 10-20. Dus een stuk dichterbij. Dus die zelf volle heger in de stokmatten wil die lieke 4 springen als dat een Michiel krijgt. Eigenlijk heel makkelijk die jongetje zo aan het achter springt. Wilkes en jonge Molen met 21 meter 65 op 3 centimeter van het vliegrecord van de afslag. De man in vorm staat stevig. De wonderspreden weer op voor de grip. Zou je Anne Leyenaar. En nou, het zal wij zijn Oerkelien. Dat is voor de grip. Ja, een beetje handbalhars. Essentieel. De buien trekken mooi over de. Het valt mooi stil hier, dat is goed voor de concentratie van Bouke. Het publiek wacht het. Het zit een beetje in de loft, alsof dit wel eens heel mooi wordt. Goeie honger in. Goeie sprong ik. Nee, dat gaat Nee, schande. Nee. Hier even het moment dat ik dacht, hij giet alsnog, maar helaas, nee. Ik zie dat de Lin nu het zandbed hellen weer ondertussen. Dus ik denk dat er een tussentijds een vreesactie gaat komen. Dat de trekker het zandbed even niet maakt om de boel weer zachter te maken. Dus we gaan even een lietse pauze in, denk ik. We lossen een lietse pauze in vanzelfs.
de finale wordt opmaken. Bouke de Jong van Parkheer sprong 20-31. Frederik Kramer van het Heidenskip sprong 20-23. Wie Flinier de koning. Rutger Piersma 20-0. Dat wie in de treien 20 meter sprongen. Michiel Zielstra 19-73. En voor de rest hebben we nog stenen. Even zien wat hij voor de rest al in nog steen. Nog een Hannes Carrion zelfs. Ja. Zit ik in de finale, dat is heel nieuwsgierig. Ja. Dat is wat hij woe. Ja, ik zei hem correct de kans opdragen. Ja, dat is Ik wel zie nieuwsgierig. warming up, dus hartstikke mooi dat Hannes erbij zit. En dan schroeven we daarna nog Nart Bransman even mij op 1920. Nou, dat is keurig. Dan hebben we Ja, de komt dat finalist. uit? 5 stuks. Nevens mij hebben we dan 6 stik steen. En volgens mij weer naar de correct boeten. Ja, dat dacht ik. Want dan gaat natuurlijk Michiel die ertussen zit. Die hier ik mooi naam. Dat moeten we even narekenen. We zijn al, dat is de junioren topklasse, de mixklasse en de seniorenklasse die het al jaar voor de leppen gaan. Nevens mij hebben de finales zo goed opmaken. Analist aan het rekken het even nooit. En dat is het mooie van het Koningsleven, want ze beginnen weer op 0. Aasten. Dus we kennen de voorste sprongen, de eerste sprongen kennen we vergeten. De finale sprongen, daar gaat het om. Ze kunnen nog zo goed wezen. We hebben 20 meter sprongen, die zijn sowieso naar de finale vanzelfs. Bouke de Jong, Frederik Kramer, Rutger Piersma en dan gaan we naar de 9 meters van Michiel Zielstra, Hannes Carrion, 34. En dan zitten we op 5. Ja. Ja. En dan na het Bransman heeft mij dan 20, dan won al de finale. Zit nog op de wip. Ja. Ja, dat is nevens mij de finale. Nou, het goed is horen we droeg. Ja. Ja, de lof beloekt wel wat. Penibel, want dan loft we het gries. Ja, ik heb buienradar erbij en de buien loeken wat door de westelijke kant van Friesland. Wat we in Driels hebt hier, dan wie het lastig geweest, denk ik straks. Maar we zitten gelukkig in Burgermuurt. Dus ja. Het liep erop dat het droog bloed. Want Voor jou wel, maar we kleren wijzen. als het regent, dan wordt er net meer hebt. Draaien sprong volgens mij direct, hè Bart? Ja. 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 Dus, En dat je denkt, waarom die hebben ze net bij Rijn? Dat had te krijgen maar de veiligens, want dan wordt het wel heel penibel. Dat die stok zo wierd wordt. Ja, dat is net meer in te klimmen dan. De oren, ik heel wierd wordt. Dat is bij voetbal leuk slijden, maar bij het fieljeppen net het idee. Dus we moeten het droog houden. zelfs de wonderspray helpt net dan, hè, de hars. Nee, die wordt eigenlijk maar gladder. Ja. Ja. Als de boot toch aardig vol zit, en dat is hartstikke mooi om te zien. Ja, dat is lang niet. Ik zou een volle beeld houden. Dat is geweldig om te zien. Dat is heel mooi. Dat docht hij als jongen van de club ook heel goed. Ja. En terug, hè, want dat is ik weer even werkje. En Hannes Skerjon dus naar de finale. Die maar de trui nog dwaande is op de middelste kans. Maar het zijn met fjouwe kransen dit hier te verzinnen binnen. De prinsessenkrans, we zijn het al. Het is voor het eerst een prijs in Burgum. Want gewoon wij moesten de famkes in de vrouwen, 13, 14, vrouwen van 20 plus. Nou is er een categorie onder maar zegt je niet zelf een krans op heel mooi. Dus we hebben sowieso historie in Burgum. Want er is iemand die voor het eerst prinses wordt. Ja. En die maken er krijg een hele leuke wedstrijd van de Famkes. Dus daar ben ik zeker benieuwd naar. 12 van de 3 finalisten die mijn persoonlijke record de finale ingaan. Dus ja, heel nieuwsgierig. Janna Galema, die schreeuwt 13-28 op. Dat is de eerste afstand. Maar ja, we kunnen het net genoeg verhelden, want het maakt deze wedstrijd uniek. Die telt net meer mooi. Dat is voor Janna schande, want de koers haast wel zeggen dat ze de eerste prinses worden zoeken. Maar ja, dat is ook weer het mooie van deze wedstrijd. We beginnen gewoon weer op 0 in de finale. Dat is voor de analisten niet wel handig. Hoe was het meer te rekenen? Want dan komt er gewoon een baltje in het zandbed en dan moet hij ook niet nog winnen. Dat is lekker aan het. Ja. Dat is makkelijk. Vrij springen en ja, dat is wat het is. Dus de omstandigheden zijn nog steeds hartstikke goed hier. Ik bedoel, de wien is nog steeds helemaal fit.
En de zin is er net bij. Dat is voor Jeppers kind dat wel eens lastig geweest. Dat is de zin in het gezicht heeft. Maar je ziet totaal niet aan de orde van de jong. Dus eigenlijk zoen we steeds, dit is een record waar. Dan zeggen we dat het Zandbed. Ja. Ja, ik denk dat de leppers onjoen hebben van hoe. Het is af en toe wordt het wel wat hut achterin het zandbed. Ja, dit is het nadeel van dit waren natuurlijk. De weekend dat het hartstikke droog is. Het zandbed wil dan wel eens wat droog worden en dan slaat het vrij gauw dicht. We hadden 4 leppers in de finale, dus in die en na het Brandsma zit er net bij. Het ging nog om of het 4 of 6 winnen, maar er binnen 4. Dus Nart is de krijgbutten van. Ja. Want waarom is het zo wichtig om het zandbed bij te houden? Ja, dat is echt voor de valdemping, om het zo maar te zeggen. Je komt toch van een grote hichte, kom je in het zandbed. En ja, het komt op een richten op een enkelzone dat het de hut is. En dan ja, dat vreegt om blessures dan. Dus het is echt heel belangrijk dat goed is. Ja, die energie moet voort. Die snelheid moet eruit. Die Ja. moet voortremmen worden. En als het zandbed los is, dan spot het zand voort, zeg maar. Dan neemt dat het energie op. Ja, en dat moet ik net te wierd wezen, maar ik net te droeg wat Bart zei. Dus dat is heel wichtig om dat bij te houden. Hoeveel meter zand luider? Ongeveer, want het moet ik net de jib wezen vanzelfs. Nee, qua jip moet het volgens mij 24 centimeter jip moet los wezen. En daaronder ja, zit wel een laagje natuurlijk wat echt nog wel zacht bloot. Maar er leidt volgens mij een hele meter zand erop. Want als die te jib is, dan zak je erin voort en dat is ik wel gevaarlijk. Ja, dan slaat het inderdaad vast en dan had net alle energie eruit. Dus ja, dan, ik zei ze wel eens, dan is het meer dat dan beginnen de knibbels door de kant op te scanneren. Dat is echt net de bedoeling. Ja, want is het een heel blessuregevoelige sport? Ja en nee. Het is, ja, elke sport heeft zijn uitdagingen natuurlijk. En het is juist heel wichtig om de goede technieken aan te leren. Hè? En ik uitsprong een keer zo leren. De ene uitsprong je de horen net. Het is een kwestie van een gevoel van hoe zit ik in de stok. En ja, en dat is iets wat op jeugdtraining een soort aandacht om besteed wordt. Hè? Als je die routine hebt, dan is het heel, ja, heel oors dan wanneer het gewoon een enkele keer dorst. En ja, dus gewoon die valdemping leren, ja, skever uit, ja, hoe moet ik het zeggen, gewoon, dat is de sprong brekst als het ware. Hè? Dus dat net al het gewicht op die knibbels komt. En ja, dat juist de leppers uit het algemeen ik echt goed wan. En dat krijg je van jong zo wel mooi, hè? Ja, nee, ik word er al veel inderdaad. Bij de eerste klas juist eigenlijk nooit geen blessures. Dat is juist meer in de tweede, derde klas wedstrijden. En dat ben vaak, ja, met alle respect, de iets mindere leppers die dan per ongeluk een keer stil komen te staan. De stok toch uitklimmen op eens 2-3 meter hoger wij komen als oors. Ja, en dan net de goede techniek om te kunnen landen. Ja, en nou ja, dat is het wel. Als bij het 4 hebt een blessure krijgt, bent vaak wel zware blessures. En dan is het seizoen van 3 maanden gewoon te kwart en is het vaak voor het direct einde seizoen. Dus, Ja. het had wel grote gevolgen altijd. Ja, Maar ja, we zijn in contactsport. Alles bepaalt uiteindelijk zelf natuurlijk. En daar is voetbal natuurlijk heel oors in. Daar haast het altijd zelf in de hand. En hier in principe haast het eigenlijk altijd zelf in de hand. De omstandigheden zijn ze weer zo goed. De scores zijn weer zo goed bijhouden. De technische commissie is zo streng op de keuring, op de veiligheid. Dat die omstandigheden altijd perfect binnen. Dus ja, komt er een blessure voor, dan is het vaak ja, uit een eigen foutje wat ontstaan is. En dat kan heel frustrerend wezen, maar dat kan ik positief werken. Want Guinean is debet om jou grote ellende, dat ga je zelf dienen. Ja. Maar daar mag je dan ik maar omgaan kennen. Als de linie met de airline wordt, Ja, dan hoop ik dat we snel losgaan. Want langzaam beloept de lucht toch wel wat. ik viel niet wat drippen net volgens mij, maar dat drukkend. kan om mij lezen. Ja, ik zie zie echt niks wel in wat het beweging water. in het water. Jawel, ja, enkelt. Heel lietse krinkjes. Ik zou dat in Burgum altijd de zinnen schijnt en dat het Ja. altijd mooi waar is. Ja, het dus spant ik er wat hoop je om net. nou. Ik ga wel met die mee, want ik zie inderdaad druppen in het water. Ik viel hier al met drippen. Dus ik zou zeggen, begin gauw maar de finale. Ja, dat zou En bloot dat had de dan. commentator begrepen. Het moet net meer worden als dit eigenlijk. Nee. Hans Helmholt, commentator hier. Een mooie foto te maken. Een leuke sfeerfoto van het vierjappen.
Hannes Kerjon. Dat is toch een prachtig verhaal, hè Bart? Dat je dan zo lang eruit bent en erom blessure. We zijn direct al blessuregevolg, ja en nee. En dan ben je er een periode uit en dan denk je, ja, dat bevalt me net. Ik wil net op deze manier afscheid nemen van een sport waar ik van hoor. Kom je weer om, sta je hier in de finale. Ja, dat is altijd fantastisch natuurlijk. En, Hannes is natuurlijk, Hannes is 4 hebben. Hannes had thuis natuurlijk de Vierpolder, het Vier museum. Hannes is 4. Ja, dus die is echt nooit uit het speeltje geweest. Ondanks dat hij wel geblesseerd was, is er nooit helemaal uit het speeltje geweest. En hier natuurlijk de mogelijkheid om thuis lekker te kunnen springen. Ja, en dan inderdaad, als dan dit hier de keuze maken om weer rond te komen, om nog een keer Fries kampioen te worden, dat is eigenlijk zijn uiteindelijke doel. Ja, dan is het mooi dat hij hier al meer te kist met de grote jongens. Ik zou elke keer in oorrieden willen om naar het museum te gaan in Watburgum. Maar net al te volle reclame vanuit Omroep Friesland, maar er zijn dingen bij, maatschappelijk vlak, dat mooi van mij wil en dat is dit ook. Want het is historie wat je er bent erin en Hannes kan er geweldig over vertellen. Libbet voor het Philippen, zoals Bart ik al, dat is echt een, ja, Philippen is. Het ben wandelende encyclopedie en dat maak ik de Galema zeg naar je aan als die traaie bielkoers is, dan kun je een hele jaar over Philippen praten en ze weten elk detail. Ja. Ja, persoonlijk ben ik altijd wat slecht in achteruitje, maar deze jongens weten alles. Ja, en ze zitten er al in al middenin. Ja. Dan de finale, de eerste sprong in de grande finale bij de jongens Hidde Galema. Die hebt, nou, net al de best dat we hebben haren. Ze zijn net echt tevreden. Zucht net tevreden. Je ziet nou ook dat de stappen in het zandbed volle jipper komen. Dat is omdat het krek dus Ja, het is losvreesd. Losvreesd is. En daardoor ken je wel wat jipper erin. Nou, Hannes weet ik dat alles op 0 staat, dus dat de kansen weer volledig naar hem toe draaien binnen. Het komt er al onderin. Dat hij in Eigenburgum hier de titel pakt. Goeie Clemens loop ziet er keurig uit. Ja. Keurig, hij heeft een goede taart in. Ja, klasse hè. Ja. Nou, keurig. Gooit zijn vod weer in jongetje meter. Is hij blied? Vanzelfs is hij blied. In Eigenburgum, wat ik laatje. Friese documentaire over Hannes Kerjon. Vanavond volop bezig zijn bij de opnames. Ja, We moeten een documentaire maken hoe zijn veromkomst. Hoe zijn veromkomen op deze Philip Vlier. In februari is de sham bij de omroep. jongens, gaan we kijken naar Hidde Galema. Hier kijken we naar Nienke Kampen. Gaan we naar Nienke Kampen bij de Famkes. Zet daar maar één de druk erop voor die andere 2 meiden. Zet daar Janna. flink even de druk erop, ja. Maar het is nog wel de vraag of het genoeg is. Ik denk Ja, het dit net. is nog geen treintje meter. Nog Ik lang heb net. 2 keer dik hoe de treintje meter was. Ik verwacht wel dat die vooral die 2 die nou nog komen, toch wel weer richting hun PR gaan. Want die hebben het goede gevoel hier natuurlijk. Maar je wil een PR springen kennen en dat is weer een schande. Dat je die krijgt door, dan Ja, aan de andere kant dus is dan wist kennelijk wist die het heel goed. Dus, Volgt de livestream en is dik tevreden. Dus we schroeven mooi. Hannes Kerjon had nog een tredje in deel zetten. Zijn PR staat op 20, 50, maar de 20 meter sprongen horen net door. Het is altijd wel mooi om te zien dat ze dan wat langer de tijd nemen op de finale beginnen. Dat is toch heerlijk om te zien. Gewoon mooi springen ze erin. Hersenen die is tijd om ze op te pakken. En dan gaan ze. Dan gaan we nooit. 12,97. Hannes Kerjon, 19 meter 13. En Hidde Galema, 14 meter 6. Stokt even bij de Dan gaan we kijken naar Jorrit Boustra. afstand meten. Nou, ze nemen jouw aansten weer mooi weer om. Jorrit Boustra. Van al die Lingwezen, Mudre Duizem springt hier. ja, die weet ik dat dat baltje van Reinder natuurlijk der wijhelle is. Dus dat een jaar het zit lekker in een stokje hoort. Dus die kan nou daar een hele goede afstand deel zetten. En op achtergrond zien we Nina van Vliet, maar ik denk dat Jorrit eerst komt. Ja, komt Jorrit kiest eerst. Ja, ze gaan tegelijk. Tegelijk. Goeie loop van Jorrit. Ja, Jorrit pakt hem voor zin. het eruit. Zin. Ja. Mut wat de hut. Jorrit keurig en Nina net heel vier. Nee. Nina koers. Ja, tegelijk. We zijn altijd zwartje en dan komen ze tegelijk. Ja, maar Jorrit weet ik dat dit net een afstel wijzen voor de titel. Maar pak wel een mooie opening eigenlijk. Want eigenlijk ben we gewoon naar je wedstrijd gegaan. Even weer 4 opwarmen. Ja, Michiel die stiet er weer klaar voor. Ja. Hij dit heeft is concentratie. Dit is de score wat hij van de week bewust traind had. Hij zegt wel ik even naar die middelste scores trainen.
Nou, zo we Goeie zien loop. hoe het Goed, het kan zien. Ja, Valt een beetje nee. waarom en daar terug liep het de kant in. Zit nog steeds wat mooie inswaai. Ja, ik vind zijn troswaai net Nee, mooi. hij gaat hin weg, omdat de ene voet jij gaat aan de oren en Ja. dan loopt er hem te snel naar achteren. Nee. Jorrit Boustra staat op 16:27. Hier we ook nog net om mijn naam. En meting jongetje stakt tredje van even. Hannes. Dus een stabiele jongetje. En Sielstra is weer. Dan hoe je net van de meting, dat kennen we zelf zien. Ja, precies. Maar de meting moest even op gang komen en volgens mij is het nou al weer goed. Ja, Dat is Ja. ook logisch voor zelfs, want de finale weet je van tevoren net wat er al je krijgt die staan. Dus dat moet dan al helemaal krijgt een goed delzet worden. Ja, en de wedstrijd moest even opnieuw opstart worden, want inderdaad, het is gewoon een compleet nieuwe wedstrijd. Dus er zal een nieuwe wedstrijdlist moest even in het systeem halen worden. Sjen Reinder, Haastra, die gaat direct eerst. Rutger is nog Ja. bezig om zijn stok te zetten. Hier op een natuurlijk Fortenrijks, maar die dikke afstand, maar dikke 18 meter. Hij moet ook 16:27 in om de prijs te worden. Van nou dan, want dan kom je nou nog 2 sprongen. Ja. Ook niet maar 3 keer. Maar nou stiet er een 16:27 van Jorrit Boustra. Wat doet Reinder Haastra dan? Mooi Zo erin. zit er goed Heel in. mooi Heel erin. goed erin. Met wat de hut. Ja, Ziet er wel in. netjes. Ik krijg je het gele baltje lezen. Krijg je een centimeter, maar echt een mooie opening. Ja, maar met gemak hoe er dan toch Ja. die stok de baas wordt eigenlijk. Hoe het gele baltje heen. Hè. Dat is makkelijk, want dan weet je dat hij op een eerste lijkt. Nou, Rutger, ja, stok neerzetten. Had het gevoel bij te pakken kennelijk, want sprong hier in de voorronde in de mixklasse sprong er een mooie 20 meter. Had natuurlijk lang in de wachtkamer zitten, had bijna 12 uur stilzitten, of Ja. oorloeren. Ja, Zien hoe hij uit die pauze wijkamer is. Dat is dan wel weer het nadeel van die mixklasse steeds maar. Wat mij dan wel eens kost, watje? Of gewoon Ja, draaien? een beetje warm nee, blijven. dat is kapot natuurlijk. Je moet wel die explosiviteit houden. Dus ik denk even op rust en dan gewoon weer naar je warming-up draaien. Ja, Dat echt als een naaie wedstrijd zijn. Ja. Had dat vertuten die in van Piersma. Dat Piersma Ja, zit had een goed. goeie loop is er nog, hè? nee. Kantelpunt net Krijg net goed. die snelheid. Krijgt net goed Ik genoeg. vond zien aanloop in de eerste sprong wel wat explosiever. Maar fijn, soms kan dat ik een voordeel wezen dat je krijgt wat meer de rust erin krijgen. Maar helaas voor hem, nee. En Heren mag nog even wachten hoor. Janna Galema. Is die kleer. Staat nog niets meer naar rugs. Ja, ik krijg een PR. Tredje naar de zand, gezien dat ze haarzelf verbeteren kan. Maar toen 12, 9, zo'n 90 in. Als 30 meter. Nou, dan springt nog maar een keer 30 meter aan. Ja, Zo het de commentator heel makkelijk van oude kanten. ja. Dat mag alleen maar even. De beste stuurlui staan er wel, hè? Zij is dat altijd Ja. weer. Twijfel in de oren in, maar dat Ja. gaat in principe prima. Stabiele sprong. Net Niet roeien. goed, maar net... Jo, als je daar de net baltje in de zitten. viertel is, dan kan je hem ongeveer weten wat ze in hem hadden. Want dat is de vierste afstand op nou bij de Famkes. Nou, ze had nog 2 pogingen. En wellicht ja, direct een stok ietsjes verder. En dat ze hem op het derde punt krijgt. Dus ik ben Nou benieuwd. ja, de derde ronde die krijgt de mooiste ronde bij de Famkes. Dus Ja, zeker. Dus hopen dat ze daar wel langzaam in groeien. Ja, Altijd positief bloeien. Ja, eigenlijk is elke sprong een nieuwe wedstrijd. Tenminste, dat is mij vroeger zal leren door mijn coach. Is dat zo? Kan je dat zo makkelijk uit de hollen zetten? Hier in het begin wel moeite mee, maar later ging dat makkelijker. En hier ik die benadering ook wanneer ik juist hele goede sprongen hier, zelfs Nederlands records, kwam ik weer om. En ja, kennelijk wist hij daar heel goed, dus bloot dan gewoon in die focus en liet hij net in het feest lopen. Frederik Kramer ondertussen. Hier wat Nee. een einde oer voor mijn gevoel. En daardoor kwamen wat zweverig in de stok. De koning van Verlini hier, maar 29-39, maar kan er nou nog net in de buurt. Nee. Bloed nog heel tijd Hannes Skerjon, dat zou wat wezen, hè, dat die kampioen wordt. Die bloed nog eerste staan, een jongetje in tredje, maar die is dan wel... Nou, koning van de jaren moet het ook absoluut niet zeggen, maar de rest loopt in het wetter.
Dus ontnauwt ja, dat is een kwaliteit aan de andere kant. Kom Ja. vanzelf. Ja. Want de rest het alweer lid, om het dan wel schendt. Ja, om toch, dat kan ik een tactiek wijzen, hè, om toch de druk er wat op te zetten. Zo van, hey, ik zet een bordel en ik bouw hem nou rustig terug. Frederik baalt behoorlijk, dat zie je duidelijk. Maar het Wiekstra die bemoedigt hem nog wat. Die zei, ja jongen, dit doen verkeerd. Ja, Freek zit vooral balen van zijn loop, want daar is hij heel erg afhankelijk van. Want het is wat een lichtere lepper. Ja. En hier voor mijn gevoel een heel lijn hoe. Dat betekent dat het net lekker terugroest. Nee, het is wel fijn dat mensen op de kant goed analyseren. Hè? Heel soort die houden het wel in de gaten. En dat is toch even niet een persoon best op waarom vallen is. Dat is helemaal ook hoor, hoe lees ik eerst van nou, hoe ziet het nou echt in mijn aanloop? Hè? Die laatste pas, hoe grut wie die? Of zie ik nog een eind van het eind van de score? En ja, dan hebben we het vaak hoe voerlengtes, hè? Of hele voetjes om het zo te zeggen. Maar ja, dat is iets wat zelf net schink is, dus, maar wel cruciale informatie is eigenlijk. Die hebben uit Femke Rispers, de vrouwje. Elke keer tegelijk, we doen de sprong bij de Femkes de eerste rier en dan gaan de vrouwen er achteraan en dan komen de Femkes voor de tweede en dan komen de vrouwen voor de tweede. Het is net zo dat we kosten een allemaatje heeft. Dus daar gaat Femke Rispers, koningin van Verliezen hier. Ja. Ziet er keurig uit. Had hem nou Ja, weer beter. zeker. Ja. En zet een eerste sprongdeel bij de vrouwje. Nou, Ja, ken ze wat mij. goeie sprong, ja. Ziet er prima uit. Het is nieuwsgierig, hè. Die grenslansen. Ik bedoel, je kan zeggen iedereen die kan springen, maar het moet dan wel even nou, Ja. hè. Dus ja. Bouke de Jong, middelste scores. Ja. Als er één het ken, die 21 meter, dan is het Bouke. De leader van het klassement. Veert omheeg. Stiert er 4. Ja. Ja, maar ondanks dat, hij hupt als het ware erin, Ja, hè, alsof er het zit niks nog heel is. heger in. Ja, ja. En dat het dus steen dat nog heel tijd Hannes Kerjon met Njogentjen Tretjen op de koningstitel luidt. Want de rest is al je weet. Michiel Sielstra, Rutger Piersma, Frederik Kramer en Bouke de Jong. En ik zal die net de koning van de Jermoeden nemen, Hannes, want dat is heel oneerbiedig en zo bedoel ik het echt net. Maar het is wel nieuwsgierig hoe dat dan kan, dat hij ook niet in tocht de wetter gaat. Ja, ik denk dat ze toch wel wat degen. Ja, ik denk het ik. Ze halen je de voorrondes hangen natuurlijk, ze weten een beetje het plakje. Ze denken, we hebben nog 3 sprong natuurlijk. Het is zoals een mooie reguliere wedstrijd, dan is nog 2 sprong. En nou, ja, waarom ik net, denken ze dan, denk ik. Maar het zet haar stok weer. Het hem echt een eind uit de haaien. Marit van der Wal, de favoriet, zou je Ja. al niet het. Betekent hier even van naar de favoriet. beurs dat ze de muziek wat zachter gaan worden. Want dat heeft maar een concentratie te krijgen. Ja, dat speelt het allemaal. Ik bedoel, de muziek gaat door en uit. Hè. Ik trok het commentaar en die onderbreekt de muziek. En ja, sommige leppers die worden gewoon echt... ja. Had dat ding ook griezelig uit de hand schillen. Ja. Nou, dat is was toen zei Bart, hè? Nou die afstand dat is op pure winst eigenlijk. Ja. Hè? Dus Ja, ja, daar hoeft ze niks voor te doen. hij had zijn grote voorsprong ik op haar concurrentes. En ja, mooi een redelijk basic sprong voor haar wan. Dan kiezen die afstand van wat wie het? Zegt je 26 beleppen. 1528 bij Femke. Oh ja, Niet zo goed 1528 natuurlijk. Ja, zeker zo weten. rennen. Ja. Slag, het is dezelfde vraag. Dat zoeken ze vol kennen. Maar... Met de concentratie in oor in. Zet al en draaft richting. Goeie de aanloop, Hele beste loop. krachtig. Keurig. En dan Ah, toch. nee. Nee, Te wetteren. ze klapt, Ja. klapt er wat in Wat eigenlijk. achterover. Ja, en dan gaat eigenlijk al die snelheid verlen en dan helpt ze hem net. Ik zei dan wel eens, ze valt de stok net echt om. Dan moest eigenlijk maar die bias naar die stekker te Ja. willen springen. En nu hing het ze wat achterover en dan loekst hem juist nog eens een keer weer mee naar die taak. Ja, klopt ja. En dus de wetter. Ja. Koers je hem altijd op
Je mag gesprongen of koers je hem op het baltje wat er nou in het zandbed loopt? Hoe gaat dat? Nou, als het in die sprong zit en of als dit is een goeie niet, dan just naar het baltje en dan denk je, huppakee. En als dat baltje 4 achter die loopt, dan just naar de lientjes. Ja. Ja, ik denk dat het inderdaad lopen insprong. Kerst net bezig was met een afstand. Op een gegeven moment 16 een stok. En dan haast wel eens dat denk ik, nou even een liedslagje erbij. Want dan kan ik krek mezelf de kont door het baltje heen wippen. Ja. Ja, het is heel belangrijk dat die baltjes goed lezen. Hier, een weigering. Een droogloopje. Ja, oh ja, ik zie het even te zien. Ik dacht, springt er? Nee. Ik zie het ook even te zien. Nee. Dat is de training. Het wachtje is even op, Dat is even een muziekje. op Sigrid Bokma. Die is de laatste Ja, nog. Dat inderdaad. is natuurlijk de enige kans waar Sigrid. 6 leppers binnen. Op de enige skans. De eerste skans. Ja, alle eigen op Sigrid nou, eigenlijk. Want we zijn al, ze springen al die tegelijk een ronde uit. Dus Hannes zit nog ik op de middelste skans. De watchen, want een mooie Sigrid klaar is. Ze hebben al die tegelijk uit. Een ronde. En dan gaan we verder naar de Famkes, de senioren. En neem maar op verder, maar we gaan eerst naar Sigrid Bokma. Die het wel kan. Had ze Zeker. snel hitten. Ja, dit is een afstand die voor haar goed te dwan is. 15:28, maar zo hinnen. Dat is te dwan. Ik verwacht je eigenlijk nog meer van Sigrid. Dat ik had correct zeg, de techniek wie Ja, goed, twakker, heel soort netjes. kracht. Dus ja, liet maar komen. Zet het model in de eerste. En dan kan je nou altijd nog verder. Nou ja, dat is misschien direct som van Hannes. Dat ik de lof daarachter show. Dan denk ik, nou, ik weet het toch wel hier een taaie sprong. Maar Sigrid pakt hem bij, hè? Keurig. Ja. Ziet Die er heel terug goed doen. uit. Ja, Ja, aardige koers denk ik kan Pietje wel. uit koers toch? Ik Ja. zet maar het baltje daar. Hè. Je ziet het nou prachtig in beeld. Het baltje laat eronder. En ik denk dat Sigrid, nou, ik ken het zak mooi zien. Denk dat Sigrid het verder is. helpt het in de krek net. Nee, ik denk het Is net. wat jadder. Ja, Bart die zei heel terug toen hij krijgt dat Hannes zijn rekening had. Zo gauw als mogelijk een goede afstand zetten. Want stel het begint eraan, dan wordt de wedstrijd gekrast. En dan telt gewoon de uitslag die het om dan toe stiert. Wat een beetje eerlijk is natuurlijk. Maar dat kan wel. Je kan niks eens nooit 2 sprongen, we houden ermee op. Ja. Ja. Dus ja, 3 sprongen een halwatje is wel riskant, maar het waar. Het is Ja, een de besluit ronde- van de technische commissie natuurlijk. Alleen we weten eigenlijk dat we bij beperkt dialoog zitten. We zien langzaam de scoreborden al wat oplichten steeds. Maar dus het Zeker. wordt al een beetje donkerder. Ja, en als dan aan Jelle stil lezen maakt, ja, dan is het zeker geen 3 rondes meer hebben. Nee, ik vond soms zelf Santre finale ronde altijd wel spannend eigenlijk. Ja. En omdat dan de stok is zwart hè, en achter hem of wat een schaduw is maar. En dan, dan is die stok net altijd lieke goed. Aan de lijn, Hannes Carrion. Hier Heerde Galema. Allemaal Ja, Ja, maar het werk in de stak. die doen 16 jongen niet onder in de mat. ja. Het gele baltje daar en dat slagen er net, dat zul je wel. Nog een derde plakje. Podiumplakje. Maar ik ga ooit een keer leerd. Voor een echte topsporter is winnen het enige wat telt. En het tweede treden is leuk, maar dat telt Nou, nog Hannes mooi zien explosieve aanloop. Nee, Nee, de laatste stap in het zwak. hij stiet te 4 voet voor hem. Ja, inderdaad, was size. Hij begon heel snel, heel krachtig en richting het einde zwakte er. Ran er hem wat uit. Ja, klopt, ja. 15 meter 2, hij verbetert zich. En dus gaan we naar de Famkes, Nienke Kampen. Die krijgt Olofsson 90. Stiet hem op dit moment eerste. Ja, soms kan het ik genoeg wezen, dus ja, Het zou wel kan. zeker. Want ze hebben beide een PR, nou Nienke en Janne Galema. Of nee, sorry, Nina en Janne Galema. Maar toch, Nienke die kan dat ik zeker belieppen. Nogmaals, ziet hij voor het eerst de prinsessentroon op de rol. Want die wie er net. En dat brengt misschien ik druk mooi. Maar het is voor de sport heel mooi. Coach Egel van Kammer zei ik al. Die zit erachter in het green shirt. Die zei het is heel mooi voor de sport. En we hopen dat er dan meer jongeren aan bij komen. Ja. Dat is werkje het verdoren. Voorzichtige loop. Ja, maar toch mooi versnelling in het lijst. Oeh, Ja, jammer. Oei. En los. Ja, ik dacht dat ze hem pakken zouden, maar helaas een misgreep. Zeer goed uit. Want nou dan nog wel de nummer 1. Het liep ik wel, 12 zo'n jongen, gaan eigen tiert. ja, het liep ik wel alsof haar baan een beetje wierd wie of zo. Ja,
Ze gleden wat voor mij. Soms zeggen we bij het vieren hebben wel eens dan heb je een lekker baan, hè, dat de baan los gaat. Maar ja, ik weet het net. Die zit er nog om, maar fijn, ja. De enige junior in de grande finale. Michiel Sielstra. Zet de start nog wel. Ja, eerst krijgen we Jorrit Boustra, denk ik. Eerst jaar het inderdaad. Ja, dat die neemt nou zijn oorloop. Oh, Ja, en die pakt hem nou. was dus even shit. Nee, Oeh, nee, iets geen. toch ik weer heb een beetje het scheef. gevoel dat hij met 12 voeten haast afzetten. Giet ik skiën. Nou ja, desondanks hier er hem wel Ja. op een goed plakje staan. Heeft natuurlijk nog Moet je maar 1 of 12 zetten. En dan haast hij snel niet meer. Het een bit zien, zeg ik. Springt ze wat makkelijker omheen met 12, maar dan krijg je een beetje een volleybal afzetten. Ja. En dan best al die snelheid kwijt. Dus hij is eigenlijk voor niks aan. dan weet je wat hier kan gebeuren. Dan weet hij wat hij hier kan gebeuren. Nou, naar Michiel Hij Sielstra. komt er aan. De enige junior in de finale. Had hem Keurig. wel beter. Ja, Giet heel ja, goed omheen. ja. Kan er ook naar de punt heen? Nee. Nee. Oh, En los. Dit was de eerste goede insprong die ik van Michiel Sjoen had. ja. Schande, voor Het de tweede spant keer. erom. Echt. En bloed dus nog heel tijd Hannes Kerjon op in staan. Misschien Ja. nog een tredje. Ja, die dacht waarschijnlijk nou even van oeh, ja Gieter, maar nee. Ja, de dreigingen er zeker van Michiel. Daar giet En dan komt Nina Nina. van der Vliet uit Burgum. Ja, ja, oeh. Hier een licht dribbelt zien, hallo. Om het losletten. Iets scheef, helaas, genoeg. beter. Stiet nog op een derde plakje. Mooi 11:46. Maar er kan nog een keer sprong worden. Ja. Als het waar mooi zit, nogmaals. Dat is wel schande van Nina, want ze ziet er lekker in. Maar ja, die eerste sprongen tellen heb je mooi voor de finale. Dat hij dan een PR springen in de eerste ronde, ja. Dat is ook weer de charme van deze wedstrijd. Ja. Reinder. Reinder Haastra. Krijg hier dus 16-90. Ik ben benieuwd dat het er doorheen komt. Dat is nog Grimslagen, genoeg voor een eerste plak bij de jongens. De Prinsen-titel. Zit er mooi in, ja, die eerste Ja, sprong. Gewoon wat snel. hurt hoor, maar Ja, maar die snelheid in de klimslagen weer en Schiftrik. Nee, hij nou, gaat nog verder hoor. nou moet er echt Misschien wat een te vlakker in. Ja, Ziet er wel keurig uit, maar ik moet wat skiën. De wedstrijd waar met 1699 Te rap hoor. Zat Bart zei. Zat Bart om het begin van deze stream, zei deze wedstrijd, het kan niet slecht meer, maar ik ben net te rap hoor willen. Rutger Piersma zet de stok even rug. Wat val ik als coach? Ja, Rutger weet natuurlijk, ik kan al een 20 meter del zetten. Joh, dat zit er echt wel in. Sprong Wiert in de finale. Ja, dat is heel makkelijk te zitten met de senioren, want die enige die het net Wiert sprong wie Hannes. En die sprong in het tweede keer Wiert. Ja, Dus überhaupt richting die jongetje tredje van Hannes, zo kennen we het. Voor Rutger Piersma. goed bij het Keurig in de stikken. sticker. Had hem Ja. nog een stuk beter. Maar heel heel helemaal Ja. uit koers, denk ik. Nee, toch helemaal uit koers, uit de richting. Ja. Dit zal een boetende sector wezen. Dan had hij dus krijgt wol door de kant hellen. Maar dat is net genoeg. Voor de noemer Son. Die is van Naat Brandsma. Maar ja, als je wiet springen, dan krijg je wel zijn oor noemer om. Maar nu nog groter. Had je denken, hé, Rutger Piersma had toch altijd nummer 15? Ja, dat klopt. Maar het zat Bart Helmholt, analist. Die schrijft als hij zei, heel volle pakjes mooi, maar uiteindelijk zal het toch eens een keer uit je wiet springen. Een oor helpen matten. En dat is ook het familiegevoel met vier hebben. Dan krijg je gewoon de nummer Son van Naat Brandsma om. Ja, ik kan me minder noemen betekenen van de Friese Karhouden. Dit ben nummer Son, die ben in het voetbal multimiljonair worden. Ja, dat is ook wel weer. Maar dat wordt er meer net. Cristiano Ronaldo. Dus om het nummer zullen we het net lezen. En Rutger helaas buiten. We beginnen terug naar de Famkes. Janna Galema is er nog. Maar naar 12. Zo'n 90 van Nienke Kampen, 1 meter.
Dat kennen ze wel. Ja, sprong ze krek dus een PR. Voorzichtig loopje, hè? Ja, maar toch. Ja. Nee, ze giet het koers. En die ik weet het. Ja, dan krijgen we daar nog 3 vrouwen in natuurlijk. Ja, ze zal even wachten moeten. De famkes. Frederik direct om beurt bij de senioren. Zet zijn stok. De jongens zijn al klaar, dus die wacht ze even tot de senioren en de dames aansten voorbij binnen. De hebben we nou te 18 sprongen west en Jochen daarvan wie weet, dus 50%. En dat is net een statistiek om grutschap te wijzen dan het. Dat just ik me om van, oh, dat is wel... Nee. Ik denk toch dat een protte hebben ze het nou weer heen, erop of eronder om het samen te zeggen. En dat resulteert in al die wietsprongen. Rutger Piersma schreeuwen buiten de sector in die. En dus Frederik Kramer nou van het Heidenskip. Frederik Kramer mooi de oren in. Vliegen hier de koning hier. Nee, toch weer wat wieveling in de loop. En sjuggen je de wieveling in de oren in. En dat zegt Bart Helmholt. Vottendaalks al. Ik wie het, ja, nee. En ik wie het. Nou, dan geven we nooit zien van de 20. Ja, het is, nou ja, Hannes stiet nog steeds. Hè? Jochen van 18 maakt het zien van, ja. Want buiten de sector tellen we het gemakkelijk even mooi als wie het. Dan doen we echt zien van de 20 sprongen wie het. De held om de held. Voor de wedstrijd hopen we dat er in de laatste ronde nog een spektakel... Ja, dit is net echt de finale waar we op het hopen. De dreamfinale. Nee, dan hebben we lauwe kop op kop. Maar het liep het nog droeg te bloeien. Dus ik denk dat er nog een derde sprong bij komt. Het is ik nog een uur en ja, in het Chuster wat er net hebt, dus dat is gevaarlijk. Maar het is nog een uur, dus het zou nog kennen dat er een derde ronde bij komt. Dus dat is dan wel positief. We hopen dat er het vuurwerk komt. Maar misschien komt het vuurwerk nou ik al bij Femke Rispes. Ziet krijgt goed in de stok. Eigenlijk de hele wedstrijd al. Dat ik denk van, hé Femke, dit gaat mooi. Ik hoop dat ze weer zo'n explosieve loop heeft als ze krijgt. Ja. Verlien hier koninginnen. Doe Son 16 of jou, excuus. Dus die kennen het wel. Goeie loop. Zeker. Ja, knalt erin. Ja. Keurig. Ja. Moest dus even Neemt de zien. leiding Ja. hoor. Neemt de leiding hoor. Ja. Haar eigen leiding. Zo simpel is het dan ik hoor. Zet haar eigen record bij de del. 15:28. Ja. Goed, je richting zegt je, het is wel een vuurtje heel of zo. Denk Haar ik. eigen eerste plakje gaat zo heen. Laag het ik naar de meter. Ja, dat is dan je grootste vreun dat je de goede tijd in de del zetten. Of de goede afstand. Dan wil je wel uitzien naar de meter. Ja, maar ik geloof net als de centimeters biek krijgt. Nee, dat zou heel mooi zijn in de sport. Dan krijg je geen, maar de grootste laag dat. Maar zo is het net. Wat baltje werd verlijn, zeg Ja. ik. Dat is duidelijk. Die gaat richting de 15 heel, denk ik wel. Nou ja, dat 16 denk ik nog net. Nee, dat ben ik wel net. Dat ben we nog net. Nou, just ik al hier ze krek al het eerste plakje. Dat is nooit de garantie Bouke de Jong voor komt er. winst. De klassementsleider. Deze loop is Zit beter er van goed Bouke, in. hè? Ja. En dan Heel pakt keurig hij. Klimt Bouke. heel dan pakt hard. Ja, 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 Met een ja. stokje Zo. bovenin. Nee, ja, Nou. Hannes loopt aan de leiding. Ik- Die mist de stok helemaal bovenin. Ja, hij liet hem eigenlijk Hij wat bloedt erin, hè? correct in lezen. Josje gaat onder in beeld. Ja, hier bloot voor het lijntje. Als de cameraman even waarom kan nou het midden in die, dat dacht hij nou ook. En dan zeg je dat er correct nog dat oranje baltje loopt. En dan wordt nou stokdeel zetten aan de andere kant van die blauwe lijnen. En dan zullen we zien dat de kijk meter net de lijn erin. even oploopt. Als het lientje goed loopt, dan is het net voorbij Hannes. Nee. Bloed Hannes Kerrion nog altijd op de koningskoers. Maar een jochentje tredje. Het is een prachtig spotverhaal om te worden. De man die het waarom komt, die zijn eigen burger de titel pakt. Ja, net om Hannes, maar ik hoop toch echt wel dat we een beetje verder springen hier. Dat zou heel Het zou mooi mooi zijn. zijn dat het zelf doet natuurlijk. Ik zou maar- krijg ze misschien in zelf direct de baas erin. Hè? De topsporters, een jonke mij, die wil altijd meer. En Ja. daar hou ik van, dat vind ik mooi. Net vraag ik nog eens analist. We gaan nog één sprong. Marit van der Waal. Nee, de sprong. Nee, Sigrid, ik Ah, nog. Sigrid, Zie maar je dat ik ik nog. nog? Ja. En dan komt er mogelijk nog een tredderonde. Ik denk dat die tredderonde komt, want wij veelden drippen.
Ja, maar nou, ik heb ze net pensioen. Maar nee. ik heb ze net Vlak weer, voor de start van de finale hingen we ze even, maar daarna is het wetter ook rustig geworden. Dus de donkere loften look een beetje om Ja. binnen. Meer dat richting geluk de hebben we Waddenkust. vaker, omdat we tussen 2 maren in zitten. Dus voor de tuin moeten we wat wetter broeken, maar laat het nou nog maar even wat zien. Vannacht maar. Nou, best wel een fanatiek basketbal, dus ook eerst de tuin zelf ik weer aan. Dat is alleen maar mooi. Dan hè? ben ik mooi er ook mijn wedstrijd. Dat is best wel heel druk mooi, dat weet ik. Er is niet die het wachten op Rijn, dan zorgt het ervoor dat er komt. Heel benieuwd wat Marit doet. Kijk, inderdaad, hier is in de voorwaartse snelheid net helemaal in de laatste stappen. En dan komt ze te hingen in de stok. Dus Ja. maar zult die stok omvallen, Matte. Ze matten over 15,47 hinnen. Maar ik zit naar die stok te zien en ze had wel de lange top erop. Dus ze gaat richting maximale stoklengte. Ja, ze is wat van plan. Zeker. Want ik zoen de top, zo die 15,47 Ja, makkelijk zit te er dwan makkelijk in. wezen. Dus ze het ergens wat goed gevoeld, denk ik. Ja, ken ik wel dat ze hem fijner vindt reageren natuurlijk wat er langer is. Want dan wordt de sweep vaak iets langer van. Ja, hier is haar oor in. Maar machtige Krachtig, passen. hè? Dit Ja. is beter. Keurig. Keurig in de beter. stok. Op de sticker. Ah, toch maar helemaal uit de hier richting. Dan toch scannen. Oei. Ja. Net Betere richting loop. de baltje. Ze kan wel wat met deze loop, dus dat scheelt. Voor de meesten thuis het groene baltje is voor de vrouwen en het rode baltje is voor de famkes. Wat je denkt, ja, als ik hier een goede baltje in, dat klopt het, maar dan net de goeie. Ja, dat zul je altijd krijgen. Ja. Zij moeten hoe de groene in, net hoe de rode. Ja, hij heeft wel enig Sigrid nog die deze ronde wat verhoring brengen kan. Inmiddels scoort die handen zich op een kleer mooi. De stok maakt het hem kleer voor die treddensprong, die komt er dus nog gewoon. En daar moet het gebeuren. Daar moet het vuurwerk komen. Je had nog maar één optie. Hannes staat op dit stadium op 1. Maar Jochentje tredje. En Bouke de Jong op 2. Maar Jochentje 1. Nou is Jochentje tredje net een afstand, zou Bart ik al, weet je nou, heel Grutschop. Nou ja, Grutschop ben wel Nee, degene die die, dan eerste worden. Als je de koning maar weer volgend jaar weet niemand meer bij welke afstand. Dus koning is koning. En dan telt maar 1 centimeter. Als maar 1 centimeter verder is, dat is nummer 2. Dus het zal Hannes echt niks boeien als er maar een jongetje meter wint. Maar voor u als publiek zou het mooi zijn dat we nog een knallende ronde krijgen waarbij we een paar 20 meter slash 21 meter krijgen te zien. Ja, want de vorm is zeker bij sommige leppers. Ja, Dus Hoe Hannes Carrion met een documentaire maken terug Ustra Omroep Friesland. Die we volgen terug Friesland Doc, waar je in vooromkomst. En dat wordt dan breder zien in het perspectief van hoe wichtig is het Philippen voor Friesland. Als je nou heel benieuwd bent naar de documentaire, dan zoek ik ze even geduld nodig, want die komt in februari. Met alle gedachten. Maar ik beloof jou, als je ergens lang tijd voor hebt, dan kan het alleen maar mooi worden. Dus ik lees de drukker even heerlijk op bij mijn collega's van Friesland Doc. Ik wil 20, 30 minuten spektakel zien. Misschien zelfs wel meer, omdat ze wat langer uitlutsen hebben. Het gaat over het Philippen als Friese sport. We pakken Sigrid Bokma op. Die mat naar 15,47 liepen. de dame in vorm, ja. Is op dit stadium 2. ja, een afstand die ze zeker wel pakken kunnen eigenlijk. Maar het van de wal draaien. Krachtig. Ja, een goede aanloop. Ja, had hem bij gehoord, ja. Hut. Ja, En Ivan kan een hele verdienstelijke sprong gaan. Ja, dat is een erop. krek. Ja, kijk er volgende. Correct, nee. Krek denk net. het ik net. Dus Nee, je het groene baltje lezen, dat is heel mooi zo. moest krek met de hut al, ja. Krek te snel. Ja, en het gaat nou net weer om plakje 2 en 3. Nee, Er is maar 1 plakje wat telt. En dat is de damestitel, de koninginnentitel. Zij is dat echt zo voor hem, hè? Dat gaat maar om 1 plak en dat is de eerste. Nou ja, dat Ja, is nou. geen hand, maar voor jou weer een podium hier in het samen. Dus als het waarde was, is er lekker net bij. Prachtig om tussen 12 van die topsporters in te zitten. Ik vrees het niet maar om 1 keer. Het eerste plakje om 1 ding. En ze zitten beide voluit ja, binnen nanoseconden. Zij is het echt, hè? ja, klopt. Ja. En dat eerste plakje is ontnauwd daar dus nog van Hannes Carrion, die de trui uitdocht op de eerste scans. Had de pols eerst in. Ja, stel toch zelf echt graag voor verder willen als die jongen Ja, meter. want Want ik dan- weet wat voor geweld dat er nog achter hem aan komt. Er komen nog wat truien, fjouwe toppers achter hem aan. En het kan samenwijzen dat die jongetje trekje lang net genoeg is, want er hoeft maar 21 meter bij te staan. En dan het Leyenaar zei al op het begin van deze wedstrijd, je moet net hopen dat insprong genoeg is, je moet er gewoon zelf wel in willen. Ja, Zo dat simpel geldt, is het. dat geldt zeker voor Hannes nou eigenlijk. Die houdt de beurt aan de jonkjes.
Hidde Galema. Sluiten hem in stijl. Oh, zo moet ik eens beginnen. Of gaan we eerst nog op de eerste seconde? Ja. Ja, eerst Hidde nog deze. Galema die neemt... Ja, Ah, de Hidde pakt hem nou heel mooi. klimslagen. Maar goed wat Zeker. uit koers. Ja, hing het er volgens mij een beetje naast. Ben ik bang dat Hannes daar op wacht, zeg maar. Ja, Dat betekent inderdaad, het publiek begint te klappen. Hidde is klaar voor Joert, maar gaat toch een goede wedstrijdsprong voorzien van. Reinder Haanstra bij de jongens nog altijd op in. 1699. Maar Hannes Skerion giet nou de visie op. De camera op. De Ja. focus op. Maar even wachten op de meter. En dat is logisch. Ja, want ik dat stokje doet gewoon zeer als het erop landt. Dat moet je net wollen. Wat staan de meter die ernaast zit. Hij kan je opvangen, maar je moet net de volle van die mensen vreden. Daar doe je het net voor. Maar die Mooi Jeremy shot, Vliet, zo, met Michiel op de achtergrond. prachtig. ja. Neemt de aanloop. Giet Hannes. Ja, een goede Powerhidder. loop, ja. Goede Ja. loop. Hij Ja, giet iets voor. ja, Dat is schande, ja. maar hij bloedt heen. Bloedt er hem recht. Nee, hij Direct giet niet. net. Schande. Hij shit omheen. En dus is dat nou dat zijn jochentje een tredje nog een eerste. Ja, hij zal Kijk, al wat zien. applaus. Ja, Het is heel ouderwetse, maar de lagen denk ik, dat is typisch anders. Hè. Ja, Die lagen het lagen altijd. het altijd. ja. Die lagen het altijd. Bij de Zullen we Famkes Famkes? Nienke Kampen. Ja, Geert Ja. op de leiding van mij, hè. Ja, Maar die pakt Ja. nou een heel mooi, hè. nou, Nee, die verstevigt zich die behoorlijk. het een beste uitsprong. Sting op 12, zo'n 90. Dus die Ja, mat die gaat je naar de 30 die meter. makkelijk naar de 30 meter. Want dat rede baltje, daar is het doorheen. Dus Ja. we gaan ongeveer naar de 30, 40, 30, zoiets. Ja, ze verstevigt haar Keurig. positie. En dan met de rest dan nog hoe in. Nina van der Vliet en Janna Galema. Die hebben er één kans naar voren. En dan ben Ik je echt, toch al sprongen in. Ja, echt wel een goede uitsprong wat ze hier. Hè. Ze zwiept haar helemaal uit de stok, om het zo maar te Ja, het zeggen. wordt nog krap aan een tredje, denk ik. Toch ik een beetje scheef. Ja, behoorlijk scheef, maar ze gooit zich inderdaad aan. Ja, het was toezicht heel best er heen. Ja, En dan kunnen horen Famkes kennen aan de bak. En dat is ik zo bij de jongens. 3 meter 63 stiet er Jorrit voor. Boustra is die in afwachting. Ja, weet natuurlijk dat de Joet al een keer verder west had, dus het zit er Joet wel in. Sil nou 16,99 matten. Had dat net slagen, dan is Reinder Haanstra de kampioen bij de jongens, de prins. Die hoeft dan eigenlijk aan het iets met te hebben. Dat doen ze wel, Ja, maar die wil zelf ook verder. want dan word je zelf Ja. verder. Soort de topspot en jonker maar heel gauw. Ja, En daar dan had heb ik er je, in. dan heb je echt die winning mood, om het zo maar te zeggen. En dan, ja, Coach Wim Terpstra van Weensum kent natuurlijk Jorrit Boustra als geen oor. Stiet erachter in zijn zwarte shirt. Pept hem op, Jorrit Boustra had de klassementstraal jongen. Gieter oer Reinder Haanstra hinnen. 16,99. Dat is weer hinnen mat. Zit lang is die concentratie. Zit er heel lang in, maar net al lang watje, want dan giet de timer oer. ja, Zo simpel is het ik. Zo werk je mijn timer. Zo, dan giet er dus nou wel. ja. We zullen zien. Rug erin, Zit er goed keurig. in. Zit er ik rug in, En dan keurig. happen hem, Zo, en dan de happen eerste hem, is en dan even happen hem, zin. en dan Zo, happen hem, die en dan happen hem. helemaal in Jorrit de Boustra. Zet ik even zeggen, die springt je verder dan de senioren. Ja. Wat een topsprong. Die gaat je rode senioren in. Geweldig. Ongelooflijk. Jorrit Boustra. En Nina van Vliet op de achtergrond. Een Ja. van de laatste sprongen. Ik heb goud rond Nina inderdaad. Ken die oer de... Nina, het Ja, hem die nog had hem stil. weg, die Ja, had hem moest weg. er Nee, even nou. zien. Nog Moest maar er een keer. zien. Oh. Ja! Echt aardig uit koers, dat is zilver Die spannend. zijn sprongen Nou. in. Komt toch het geweld even al je los, hè? Nienke Kampen zetten die schrik 63 del. Ja. En dan komt Miguel Suistra, de volgende. Miguel Salstra, nou gaat er Wat één doet keer in. Miguel? Ja, Wat en doet dan Miguel? Miguel, Moest zijn, moest zijn. Miguel, Moest er zien. Je 20 meter van Miguel. Oei. Jeetje. In draaien sprongen, ben je er weer. Dit is de net Hannes, Leeuwen. ongelooflijk. Wat een finale hier. Hannes Jeetje. Carrion is geen kampioen, dat kunnen we wel stellen. Want die hier jochentje tredje, daar is Miguel in. Hè. Jongetje Ontlading meter hier. 48 voor Jorrit Boustra. Zo, We kunnen hier even moois knoeien. dat is een PR voor Jorrit. Ja, Echt. Jorrit stiet op een eerste plakje bij de jongens. 93 voor Nina. Nina van Vliet, tredje in de jongen. Ik heb Ik een nog zoon. weer in. Oh, wat geweldig. Dat heb ik Jeetje. allemaal En dan, en dan? En Miguel, wat komt er op het bord stil. voor Miguel? Ja, maar die een 20 meter werden. Dat liek het mij ik. Hij is 4 voorbij het lintje.
Hoor u stil, want de commentator jou daar niet leest. En dan komt er een groot applaus. Dat kan ik jou alvast beloven. 21-48. 21 meter 48, Michiel Zijlstra. Ja, Oei. en samen opeens ben we al die weersprongen vergeten. Nou, en al die mindere rond in draaien. Geweldig. Het is er net leeuwen. jongens. Hier doe je het voor. Echt Maar een we krijgen ding. Reiner Haanstra nou nog, hè, bij de jongens. Hier kom je als Ja. analist nou wel uit Drielstwaai op je vrije sneut, jongen. Hier doe je het voor. Dit is hartstikke mooi. Ja. Geweldig in ieder keer. Draaien sprongen op regen. Ja, en nou is die de druk heeg voor Reinder Haanstra. Ik zet het nog even voor bij de Famkes. Nina van der Vliet, 93 del zetten. Eerste plakje. Bij de senioren Michiel Zielstra, Reinder. 21-48. En bij de jongens Jorrit Boustra, jongetje 48. Daar is dit Reiner nou klaar. En Reiner weet dat er vol in de bak maakt. Ja. Maar die had de hele wedstrijd op koplijn. Hij moet een PR springen nou. Dus, Wat een geweldige sport. Hij stapt door de skans en hij stapt over de skans. Ja, dan best hij een afzet zonde. kwijt. Ja. Dat onze prins bekend is. De prins Jorrit is Boustra. bekend. Jorrit Boustra pakt de zwemt. prinsentitel Ja. hier. En hoe? Jongens, En jongens, jongens. En jongetje hoe? 48. Wat een sprong. Wat jou Echt denken, weer. hoe knap is dat voor jongens? Nou, we heel lang in de finale jongens, jongen, maar jongetje tredje. Dus hij is er 30 centimeter even nog En dat in. weer bij de senioren. Wat een afstand. Geweldig. En Ja. de jongens is tot en met 16 hier. Hè. En dan springt hij een jongetje een hele meter. Het is toch net leeuwen. Echt super. Jorrit Ja. Boustra. Die kan jongen thuiskomen. Ondertussen stiet Janna Kleer. Janna Galema, maar hoe die tredje in een jongen Eerst beginnen. krijgen we Rutger. Oh, excuus. Oh ja, Rutger. ja, eerst Rutger. Hier kijken we naar Rutger. Rutger pakt de plek, hè? Ja, nee. Komt er net helemaal binnen. heel wel een mooi insprong. Ja, zeker weten. En Janna is echt in vorm, want die had echt al een PR sprong. Ja. Dus die zomaar sa, hoe die kent 14 ze. meter heen kennen. En dan pakt zij de line. Het is maar een beetje verder dan wat ze krijgsprong heeft. Dus zeker is zijn kans hebben nou. Weerkramer. Ja, Nou. dit wordt de Nou. klim. Ja, Nou. zeker. Nou. Moest de zin. Nou, Heel keurig. Janna Galema. Een beetje uit de richting, Ja, volgens mij. ik denk net maar, dat ze het redt. nee, Dat balletje goed ligt en wie twijfelt eraan bij Mark. wel echt een goede sprong, hè. Nee, ik denk dat het balletje goed Klom de stak echt goed uit. goh, alles op een kop in één serie sprongen. Ja, we hebben niks aan, denk ik, hè, voor de afstand. Nee. Je krijgt altijd de rekening presenteren. De vrouw is zo nog leuk wijzen, die er een mooie 16 uit klappen. Ja, zeker. En dan hebben we op alle skansen gewoon een prachtig mooie respectieve afstand. En de prinses bekend. En het is nog steeds droeg. Nina wordt een nieuwe prinses. Trek je Nina meter. wordt de prinses in Burgum. Ik hier er al vregen aan de voorkant. Best ook de favoriet hier in je eigen dwarp. En toen zei ze, nou, ik weet het net. Maar in je eigen dwarp prinses worden. Nou, dat is toch geweldig van Nina. Nina van der Vliet. En dan had Burgum er een titel bij. En dat is Bart Helmholt, trainer in Burgum. Heel blij maatje. Daar gaan we lang op wachten als Burgum zijn. We hebben een god qua supertalenten. Ja, Nina is dat al wel hiervan. Ja, dan naar de dames direct. Eerst hebben we nog even zien op de middelste scores Frederik Kramer. Weerkramer boven de jong. Stiet hem te concentreren. Allebei. Baan even goed. Hars erop. Maar het wordt 21-48 hinnen. Dat is dan heerlijk om te zien, want we moesten heel iets een jongetje mee te Ja, maar trekken. het baltje lijkt dan wel mooi, hè? Want als nou bovenin hangt, het handje erbovenop, just het baltje. Ja. Ja, dan wipt ze zo mooi. En Dat dan is zo'n wist, fijn ik, gevoel. dan wist ik ben 4. Ja. Ja. Ja, dan gaat Freek richting zijn PR. Ja. Ja jongens, het is een prachtige sport. Het kan in één keer weer heel oors wezen en dat maakt het veel. Je hebt hem zo mooi. Frederik Kramer, de stok in. Zegt er keurig, Nee. zit Bob de Nee. sticker. Ja, dat gaat inderdaad. Te skinnend denk ik. Hij Ja, mist ja, een dat slagje. misslagje, ja. Ja. Mat nou 21-48 en dat is dit net. Het zit nog net dat Michiel Zielstra kampioen is, want Bouke de Jong komt hier nou nog. Ja, en die kennen het zeker. Ja. Die kent dat zeker. Ja, bij de jongens ben we clear, dus die... Prins is bekend, het meer. Jorrit Boustra van Reduzum, jongetje 48. Dat is ik een afstand om tussen te komen. We beginnen nu de vrouwtje, de koninginnentitel. Femke Femke Rispens. Rispens. Ja. Daar giet ze. Goeie lopen. Zeker. Moesten zien. Nou. Ja, ja. Nee, je Nee. hebt een het koers. Helemaal scheef. Ja, zonde. Ja. Wel een goede wedstrijd voor Femke. Ze is nog Ja. zelf wel de nummer 1, 1547.
zich opnieuw laten kronen tot koning. Ja, Zal ze nog even een het, watje matten. Ze het zeker zin litten dat ze de wedstrijd, dat ze een goede concurrentie is. Hè, en dat ze het kind. Dus, Dan was het vaak in het schuitje zitten, dus het watje mast op de winnende sprong. Dus denk ben ik een wol of net. Hoe is dat? ja, dat is spannend natuurlijk. Je kind er eigenlijk niks meer ontwan dan. En dan ren je maar wat om de scores heen. En je jaart het publiek en dan denk je, oh nee. Ijsberen. Ja. Maar in zo'n van de graden kan je nog ijsberen dus. Ja, nou goed, ja. En dan je spul maar een beetje pakken en dan denk je, nou, ik weet het net. Dus ja. Dus je hebt ondertussen dat de top voor Marit er wel weer verwisselen wordt. Dat wordt die lange toppen weer opkomt. Dus Marit is wel degelijk wat van plan, joh. Zeker, ja. 1948, Jorrit. Lange top bedoeld zelfs in de pols. Dat zie je hier in het shot mooi. Dat de Ja. bovenop blauw is, wietig. Dat is de stokken, bijzet van Marit Krek. De stokken zijn al een hele meter, maximale lengte. En die maken we verlengen tot 3,24 meter. Nou ja, dit is een top die de maximale lengte bereikt, zeg maar. En als je nou al wat biedt zetten, hoe die stok zwiept, ja, hij reageert wel over dat het zo lang is. Ja. Ja, ik denk dat ze dat ik wend is. Hè? En dat Ja. ze dan nou ook zeker net die topper uitzet. Nee. Dus, Had er iets een oren zwiep en misschien leidt hij dat wet. Dat is zelf vrij lang natuurlijk. Ondertussen Bouke de Jong. Ja, die biedt alle eerst. druk op hem natuurlijk. Hij kent het. Het is, litter het zien, joh. Ja, ik vind hem er net heel raar in zitten, maar het is echt net helemaal overtuigend. Nee, maar misschien dat stukje druk wat nou juist in zijn voordeel werkt in, hè? Dat er dat juist handelijk in. Oeh, dribbelt hij erin. Nee. Dribbelt hij in de loop en dan is het voort. Miguel is We de... hebben een junior als koning. Ja, inderdaad. Junior als koning. En dat is voor de laatste keer wist twee draaien dat wie wist ze Broekstra doen en dat wie ik de eerste keer. Dus dit is de tweede keer. Ja. Wat En we een hadden afstand iedereen is. verwachten dat Germ de koningstitel en de Friese de zilveren pols wil even ophellen zo dit seizoen. Ja, Germ is er net. Maar de Oren junior Miguel die pakt hem gewoon. Ja, maar echt wat voor afstand Ja, ik nou. Ik bedoel, fantastisch. hij knalt hem er even uit. Het liep het zo makkelijk, maar je moet het maar even Dat draaien. mag maar even gebeuren. Ongelooflijk. En hij ziet net lekker in de wedstrijd. Het Nee. nee. Net netjes genoeg. Maar de laatste sprong hier er wel echt een goede insvaai. Ja. En lookte die stak liek stil. Nog 2 sprongen te gaan in het mooie Burgum. Ja, en dan krijgen we uiteraard nog een paar fantastische sprongen met de vlaren in top. Dat is je de Je giet Marit. traditionele afsluiter. Maar eerst Marit van der Wal. Goeie loop weg van Marit. Ja, Zit nou beter in de zit er stok, ja? volle batterie. Matto Nou, 50, 47 in. Ja, Nee, maar ja, die gaat daar wel in. Ja, Ja. maar ik dacht op die 16. het lijntje leidt op 16, dus daar is hoe hin. Hè. Ja, ze blaast. Kjell het zwier. Ja. Een afstand die nog te beslissen. Maar dit Ja, is is- nou echt typisch die stak die ze vier het. Hè. En als je ze nou, dat ze daar het voordeel van het, dat relatief makkelijk komt ze dan hoe dat baltje hin. Hè. Ja, nou En ja, niks, is je goed bij waarom kan van vakantie. Het 10 uur in de auto zetten, ja, dat fysiek doet dat wel wat natuurlijk. Ja, maar nou ja, zo'n afstand moest ik maar heel in de zin. Hè. Die stak die stiet 4, maar die loop moet dan wel goed wezen. Dus Ja. het liep het dan beslissen wel van, nou ja, dat krijgt erop daar. Maar ja, de heeft hem wel echt 4 steen, dus de moest ik aan de bak. Wel mooi dat je net verneert 10 uur in een auto zitten. Ja, maar ze had hem nog net won. Ze Nee. had hem nog net Ze won. had hem nog net won. Ik ben misschien iets te enthousiast. Sigrid, die is Sigrid op mooi scherp, nog. denk ik nou. Sigrid Bokma van het Heidenskip. Heidenskip is die dit hier 50 hier. Maken tactisch de keuze om toch weer die kwarte topper op te zetten. Ze weet dat ze met dat topje Jood al 16 meter sprong had. Dus, Ja. het ging gewoon. En dat is ik, de stak die zij goed herkent, denk ik zo. Ja. 1569 bij Marit van der Wal. Een eerste plak nou. Daar moet Sigrid winnen. Dit is de, nou het zullen zeggen, ene laatste sprong van het Koningslepen. Het is de laatste officiële sprong die dat docht. Want Bart Sainies krijgt al, er komen nog meer sprongen en dat is de traditionele afsluiting. Dan gaat de Friese vlag in top hier en dan mooi de prinsen en de koning en de koninginnen springen. Ja. En dan hopen dat je droeg hoek in. Demonstreren dat je echt de beste Ja, bent. of hè. net in de vlaren verstrikt rijdt, zit dat ga ik al een keer aan. Ja, Voor de duidelijkheid, hij telt net meer mooi. Dus zul je krijgen even dat je dan 22 meter springen. Ja, dat wie valt weet net het, uit, hè? Dat valt net allemaal vlagen erbij. Ik wie weet weet het. het bij de dames, hè? Is het Marit of is het Ja. Sigrid? En ik denk dat we dit hier voor het eerst, dus ik op 2 kansen, maar met de vlaar in top. Dus eerst de jonkies en de famkes. En daarna de Ja. koning en de koninginnen. Ja. Nee, protocol. Spanning neemt daar.
Sigrid neemt ik even de tijd vanzelfs, want ze had nog maar één optie. En dat is verder als 1569. Verder als Marit van der Wal. Dat zit er wel in. Marit van der Wal zit nog in het zandbed. Ja, ze had Die het wacht krek, het dat zij klaar is. ze had het krek Sjen. sprong, dus ze kent het zeker. Ze had het van een jong Sjen. concentratie. Daar gaat ze. Goeie oor in. Goed in start. Op de stekker. Nee, nee. Het, Wie het, en dat Marit. betekent dat Marit van der Wal bij haar weeromkomst, haar debuutseizoen, het weeromseizoen, de titel van Koninginne maar naar huis neemt. En dan heb je 10 uur lang in een auto zitten om waarom te wijzen op die voor deze wedstrijd. En het slag het. En dus hebben we een al geweldige finale gehad. We zijn even benauwd dat elke niet in wie het springen zoeken. Maar in één keer dacht elke niet in het gelijk. We gingen gewoon voor die beste sprongen. Nina van der Vliet, prinses van Burgum. Michiel Sielstra, koning van Burgum. Bij de jongens Jorrit Boustra, de prins van Burgum. En de vierde en laatste krans is voor Marit van der Wal. 4 kransen. We staan er mooi voor. Ze staan er geweldig voor. En dan wordt uiteindelijk toch weer even wat moet je zeggen, een tentoonstelling van de sport. Hè. Krijg even een hele Gelukkig mooie... hebben we die tweede ronde nog. Normaal hadden we maar 2 rondes in de finale. En gelukkig kwam die tweede ronde er nog achter. En eigenlijk werd maar in één richt gesprongen. Werd alles op een kop ja, zetten. alles tegelijk. Maar het was weer perfect. Hè? En Ja. de omstandigheden niet goed. Ja, dus wij zo en ik, kom maar op. Nou ja, Ja. dat wie het. Ja, je zeggen dat de vlaggen nou in topzet wordt, de Friese vlaggen. Want dat is traditie bij het Koningsleppen. De winners mooi al hier nog een keer. Even snel later dat je de beste binnen. En zo dan in het krijgt al zo, hoop je dat je aan de andere kant komt. Ja, je zet deze stok echt even op 7 om het zo maar te zetten. Maar ja, dan nog kan het wel eens misgaan. Ik bedoel, Ja, we hebben wel koningen gehad die zijn ik spring net, want dan verpruts ik mijn hele loop, want ik maak nou alles oors doen als oors. Dus Ja. dat ben, ja. het komt al heel krek en heel veel is gewoon op gevoel. Alleen het is natuurlijk een showsprong, dus voor het publiek is het fantastisch dat deze mensen toch springen. Wij nemen vanzelfs de showsprong nog even mooi. En daarna beginnen we mooi de officiële aanronding. Maar dit is altijd zo'n mooie traditie dat we vanzelfs net voor het dadelijk zeggen, dit wiert in Burgum. Nee, dit nemen we gewoon nog even mooi. Want Bart, ik kom te Sjen naar de Bulten. Had de cameraman daar een beetje hinnen Sjen ken. De Bulten zit vol, hè? Dat dacht je hem goed. Ja, ik hoop dat het straks nog al heel langzaam, dat ze net langs de kantine rennen, maar nog even daar rondsteken en dat we met z'n anderen nog een mooi feest van mij kennen. De 4 ton, ze laten nog wel even nog omgaan en ik hoop dat het nog een lange jongen wordt. Ik kan er altijd nog een paar mensen bij zelfs. En Dat moet ik is wat je zeggen. in willen. Iedereen is welkom. En het is echt gezellig hier. Daar ben je maar bezig om het filieppen op elkaar te zetten. Maar ja, het is een finale, hè? Dan zet dat wel op elkaar, hè? Ja, het liet gewoon zien dat het een mooie sport is om naar te zien. Er is een soort spanning. En samen met dit water erbij is het gewoon heerlijk. De bleu uiteindelijk wel droeg in Burgum. Ja, hij is bloot heel daar wat mooi. boven de mar hing. Ja. Maar het zag er wel griezig uit. Dat je denkt, hey, mijn televisie klopt het net heel en dal. Dat is net weer, hij klopt het wel. Maar links is het prachtig. Prachtig mooi waar, wil ik net zeggen. Maar het is gewoon een prima loft. En aan de andere rechterkant is het een beetje... Het contrast is wel mooi om te zien dat de cameraman naar links kijkt. Dan zien we de lampjes haast net. En als het naar rechts naar de auto's op de bregen zit, dan zie je de koplamp echt duidelijk. Het is daar echt een stuk donkerder dan dat we hier zitten. Maar zodat het haast mij een heel soort bijen is, ze blijven altijd boven de mar hingen. En dat wil je, want in Burgum zitten ze tussen 2 maren in. En dat is ideaal. Voor de middelste secondes. Daar nog een stop. Er moet nog een vlag Nee, ik buiten. denk wel op 2 kansen springen. Oh Omdat we ja. een nieuw protocol hebben, omdat 2 we nou keer. 4 oude kampioen zijn. Er is er aan de eerste die alleen nog springen mag. Ja, nee, klopt. Dus ja. Famkes Jonkjes gaan eerst en daarna of de prins en de prinses gaan Ja. eerst. Ja. En daarna komen de koning en de koningin. Maar ik weet van Marit dat ze er een hekel aan had om maar die vlagen te springen. Oh. Dus ik ben heel benieuwd of ze het hier doen. En waarom is dat?
Nou, dat is om wat ik zei. Ik ben bang om hun loop te verprutsen. Maar het is natuurlijk totaal oors. De stok komt op 7 te staan. Het is net een originele sprong. Die voorbereiding is oors. Dus ja. Je mag hem weigeren hier. Voor de duidelijkheid. Want je denkt, ik heb geen zin om te springen naar mooie. Maar het is een mooie traditie. Ja, betekent, ik zie nou dat de derde vlag erbij komt. Dus Marit had hem al wezen. Ja. En dan gaat Michiel op de middelste seconde een sprongmeidje. Voor het shot was het mooi. Draaien Friese vlagen aan in top en al draaien naar de overkant. Was zo makkelijk. Want het is voor het eerst een prinsessentitel erbij dus. En ja, dan mag je bij dit even skipperen. Want kan je dan draai het van of mag je dan 2 om 2. En als dan een van de springers de liepen uit naar het hoogtermijnnet, dan is dat ik weer oplost. Het is wel een mooi evaluatiepunt, want we gaan hier in het hok en 8 op en toen staan wij die vlagen al lang opgetypt in kunnen worden. Dus dan hebben we snelle wisseldwang kennen. Nou ben we er op die stokken aan het knoeien. Dan hebben we sneller klaar weg. Dan ben we blij met de joggers, dus een beetje Ja, dat vind ik prima. Dat is exact. Ik ben heel wies dat jou mooi joggen, ben er heel blij mee. Maar het Van der Wal het dus bedanken voor deze sprong. Tenminste, ja, dat denk ik al, want ik zei ga krijg bewegingen meisje. Ja, Ja, nou ja, alle respect. Ik bedoel, ja, het eigen gevoel is het belangrijkste hè, daarin. Dus, dan had hem 2 keer gewonnen. Als hem toen ik wilde heb, maar de vlagen erin of net, of is dat niet meer? ja, dat heb ik toen wel die, ja. Je hebt ook een beetje 2 soorten leppers. Je hebt demo-leppers die mij gewoon door demonstraties door het loon en thuis demonstraties jouwen. Die kunnen makkelijker zich even aanpassen aan zo'n demosprong. Maar even een showtje voor te jaren steeds. En dan haast het type lepper wat echt heel strak in zijn voorbereiding, concentratie zit en elke sprong hetzelfde maar doen. Ja, daar kun je niks van vinden natuurlijk. Dus, Nee, maar, je weet voor jezelf wat het beste werkt. ja. En ja, als het die vervolgens 2 wedstrijden kost om die lopen voor te krijgen, ja, dan is dit het net wurg. Nee. Ja, want het zit zijn automatisme dus, hè, dat je dat gewoon standaard Ja, door dat hebt. kan wel. Dat, Ja, dat, voor sommige dat leppers. voor een aantal zal dat zou wezen. Ja. Maar ja, als je nou zelf aan, dat is achter op die scones is, die draaien vlagen in het publiek, gaat er hopelijk aan de slow hand clapping oppakken. Ja, dan, dat is toch een fantastisch moment. De wind is oost. Jo, sorry, ik dat het net al te hut meer waait. Ja, ik krijg een oor om ze mooi strak in de top te krijgen. Prachtig gezicht dit. Nou kunnen we wel een beetje wien gebruiken. Nou weet ik dat er een fotowedstrijd uitloopt is, door het FLB. Nou, dit wie toch wel een moment best voor een mooie foto. Ja, dit is net vaak. Nee. Je kan een prijs winnen met de mooiste foto in het Philips. Ja, je kan een mooie sweater winnen. Nou is het mooie van het Philips dat het een hele mooie fotografische sport is. Elke is die kleer begint te klappen voor de koning, prinses en prins. De dekking is een machine draaien. Ja, keurig in de stak. En ze gaan alle jaren aan de andere kant. Keurig. Fantastisch toch. Applaus. Groot applaus, staande ovatie vanuit het publiek. Nou Koning echt, Michiel Zielstra, petje af van de jong. prins Jorrit Boustra en prinses de eerste eer Nina van der Vliet in Burgum. En mooi ze terug naar het podium, naar de huldiging. Ja, het applaus is erbij van Michiel. Marit, die gaat ook die kant op. Nina gaat die kant op. Dat betekent dat we er klaar voor zijn, denk ik. Johanna. Ja. Nina, de eerste prinses van Burgum. Ja, letterlijk en figuurlijk. De eerste bij eigen publiek. De zilveren hanger. Heel knap, heel goed dienen. De wethouder. We nemen nog correct even de huldiging mee en daar zul je inderdaad Marit van der Wal bij komen. We nemen nog correct de huldiging mee. Ja, mooie kransen, zinnenblom erop. De kransen, ja. Johanna Haastra die het rugzonder in beeld kleert met het groene shirt. Vastzitter van Burgum. Philips Vereniging hier. Mag ik op het verhoor als eerste de allereerste prinses van Burgum. Daar is ze, de allereerste prinses van Burgum. Nina van der Vliet met een prachtig record van 13 meter 91. Nina op het podium krijgt voor het eerst als prinses een krans op de holle. Laat het er mooi en dat is vanzelfs de jochten.
Krijgt de Krijgt medaille om. uitreiken van onze wethoudster. De medaille om. Prinsessen stiet erop en die kan je inlijsten. Die kan je mooi naar huis dan nemen, want er is geen die dat nou te had. De nieuwe prins van Burgum. Met een prachtig nieuw persoonlijk record. 19,48 meter. Jorrit Boustra. Jorrit Boustra mooi het podium op. Die neemt zichzelf ook mooi. 48. Wat een afstand voor de jongens. Ja, ongelooflijk. En dit is nog maar een tweede jaar jongens, hè? Ja, nou dat belooft nog wat, ja. Oh, even het protocol, verkeerde hand. Ja, Ja, het moet al hier even wennen. mooi hè? Geweldig is dat, dat is het mooie eraan. Big smile, prachtig. Het hindert al in het. Ja, en zo de traditie terugzetten worden. Zo McGill opgaan voor de zilveren pols. Ja, De wut zijn degene die het koning wordt, die wint ik de zilveren pols. Dat zou wat wezen, want Hannes Carrion is de laatste die het als junior dienen heeft in 2008. Maar het van de Wal, Had dat toch in een koningslap of een grote wedstrijdlepper is, dan is het McGill. Ja, is het prachtig McGill. hier, maar het weer. ja, dat hebben We we sluiten op de stapje, hè, maar het. Ja. En hier zit ze. Maar daar de, is ze weer. De koningin van Burgum van dit jaar, 2024. Een knies van eer naar eer. Nou, toch een... En daar Michiel Zielstra, de koning van Burgum, 2148. ja, en dat alweer in die laatste sprong, nou. Ongelooflijk. Wat een sprong wie dat. Geweldig. Hij krijgt de medaille om en dan komt er nog één keer applauseren. Mooi shot uit de koning. Een knies van eer naar eer. Hij wie de grote favoriet of een van de grote favorieten en hij maakt het weer. Met een prins, een prinses, een koningin en een koning. Allemaal in Burgum. En dat betekent dat we hier de huldiging Spanning tot op het laatste moment. van een prinsesse, een prins, een koningin en een koning. Applaus vanuit Burgum, de foto's worden maken. En dat betekent ook dat wij er een einombreidje in het mooie Burgum bij deze prachtige finale die het dreig op gang komt, maar doet hij één keer op gang weer. Toen wie ik net te houden. Ik wil tegen dankzij van mijn analisten die dit alle jaar in harde vrijheid hier doen. Alle jaar uitleefden voor de sport die het hard en leven is. Anne-Jet Leijenaar, tegen dank voor die analyses. Het wie fantastisch, het wie vanuit de eerste keer, maar de eerste dat zie je al zien hier. Het wie geweldig. Bart Helmond voor net de eerste keer, maar do ik helemaal geweldig. Ik wil je hem tegen dankzij voor het Sjen. Dit wie het Koningslepen 2024 vanuit Burgum. Nog even een oproep voor alle deelnemers. In de cabine ligt een grote certificaat voor onze chauffeur van de Holstraat in de bus. Eerst is die verkopen in de bus. Die gaat over de afdeling toch wel scherp.